IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Visser Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Slaapschepen groeit. En daarom zijn we op zoek naar nieuwe collega's die met ons mee willen bouwen aan bijzondere projecten op en rond het water. Binnen onze organisatie hebben we verschillende vacatures. Van techniek en projectmanagement tot financiën en planning. Ben jij op zoek naar een nieuwe uitdaging waarin je jezelf kan ontwikkelen? Solliciteer en groei met ons mee. Maak je die kleer voor het grootste zielevenement van het jaar. Van 1 tot en met 8 augustus brengen wij het Scootse ziel dichtbij. 64 scootjes, 4 klassen, in 6 verschillende plakken, 28 wedstrijden. Maak je het mooi, vanuit de kant, het wetter of weerstek best. Feel de street, de passie en de emotie. Dit is de IFKS. Geef voor alle info naar ifks.nl en onze social media. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hegel Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hegel Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. In de haven van Harlingen, waar zwaar werk de routine is. Al 20 jaar staat KTF klaar voor hijswerk en transport dat niet vanzelf gaat. Van bruggen tot windmolens. Van scheepskasco's tot superjachten. Kranen tot 500 ton. Speciaal transport door heel Europa. KTF Harlingen, waar kracht en vakmanschap samenkomen. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Visser Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren.
Het waait en elke keer had deze lekker bijkwam van de rest daar juster. Welkom en goeiemorgen, dit is Dij 5 bij Ichtenbregen. We zien jullie op de Tjoekemar. En nou is het me zitten Sjoerd en Mart weer. Goeiemorgen. Goeiemorgen. Ja, Mart, we beginnen eerst even weer rond. We hebben eindigen binnen Tiers die insleert. Want dat weer een finish bij de Grutte A. Waaruit we net helemaal duidelijk kregen waarom die oorsketten werd. Toen wel. Maar nu is het toch nog eerst de vrouwen Jantje. Kist er eens even bijpraten? Ja, dat wie natuurlijk wel een situatie. Ik zit zelf voor de livestream te zien. En ze werden net uitzetten. Wat wie er nou aan de hand? De commissie zei dat zij de bemanningslijst net hier aanleveren. De bemanningslijst moet je iedere morgen aanleveren bij de wedstrijdcommissie. Zodat ze weten hoeveel mensen dat er aan boord zitten. In het geval dat er ongemakken binnen. Hier zij in de veronderstelling dat ze een bol aanleveren hierden. En dat konden ze aantonen. Alleen dat die binnen net aankwam bij de wedstrijdcommissie. Hier zij normaal als zij net aanleveren, krijgen zij ongeveer 2 uur van tevoren krijgen zij nog bericht van wil je hem alsnog aanleveren. Maar zal ik het van Wietse jaren kregen zij pas na 11 trein. Dus nadat ze starten weer hier ze pas een bericht kregen van je hem de wedstrijdlijst net aanleveren, de bemanningslijst. Ja, en dan kan je hem net meer aanleveren. Dus ze konden wel aantonen dat ze hem verstuurd hadden. Dus het is alsnog weer omdraaid en het toch een eerste plakje weer om kregen. Ja, nou hartstikke mooi van hun dat het zo eindigen is en terjochten. Zal ik de wedstrijd zien hebben, leiden ze er wel weer een heel lang uit. En wie het wel weer een terugtoewinning voor de man. Ja, de Grutte Pier het en mooi. Dus 2 punten en geen 0,9. Maar gaat nog hartstikke goed mooi in het klassement in de Grutte A. Ja, die gaat hartstikke mooi, want die heeft volgens mij al, die ben nou 3 keer al op het podium staan, dacht ik. Dus die gaat mooi. Mooi. Nou, we zullen eerst even naar de C-klasse, Joet, want we zullen Joet weer van start mooi de C-klasse. Dadelijk zo'n kwartier jongen. En dan ben je weer degene die het commentaar erbij houden. Ja, als ik zo om je heen zag, ik zag de sporen al op het wetter staan. Wat voor waar krijgen we, Joet? Ja, nou liek het... krijgen we aardig wien, Joet. We hebben nou nog een liedse fjouwen. En Jan zei, hij kan ik al naar een dikke fjouwen gaan. Die bloedt dan ik constant staan de hele dag. En dan krijgen we familie, dus in de rin van de dag krijg ik nog wat uitschitters erin. En dan kunnen we wel eens uitschitters van 6 zien zitten. 6? Ja. Wordt het zwemmen, Joet? Nou, het is hier wel wat een ondiepe maar. Dus dan kun je net overal even volle zwet steken. Dus ja... Het kan wel, maar we hopen het natuurlijk net. We hopen het net, nee, want als je dan ik nou weer skeer hebben naar de tiert, dan wil je daar net blierd van. Ja, Sjoerd, ging even naar Dijta. Waar hebben we de profijt van dit waar? Ik denk de 3 haringen, dat wel een skip is die een soort wien versjouwen kan. Een grutskoetje, breed. Dus die hen, dat zeggen we... Op sleetek doen ze de tek in die inhaalwedstrijd. Lions trekken heel aan uit, Alex. Ja, voor de rest denk ik de vrije vogel kennen we ook heus wel weer voor in verwachten. Ja, dus Mart zei het al, een beetje ondiept dus. Ja, de baan die wordt er nou inline. Ik begreep dat het mogelijk een zandloper wordt. Oké. Wat voor baan is dat? Dat is een hele mooie baan, is dat. De lakens erbij, is dit sarcastisch? Ja, nou, het is qua veiligheid kan ik dat heel goed begrijpen. Want er zit, als het goed is, als hij er goed inleidt, daar zit er net een gijp in. Omdat het is eigenlijk een twapoot. Dus je hebt 2 kruisraken en daartussen vaar je van de wien van de ene poot naar de andere poot. Maar dat is eigenlijk een beetje, rommewien, zeg maar. Dus je hoeft sowieso net te gijpen. Dus qua veiligheid snap ik het. Het is net een hele leuke baan, omdat er vaak in de kruisraking weinig in zit. Het is hier een enkele onderboei. En het is vaak maar 1 klap wordt het wan. En dat, voor de variaties in het veld. Het eerste kruisrak is heel belangrijk. Ja, en de start dus? Ja, zeker. Ja, hoe binnen de start is ontnood in de C-klasse? Ja, in het begin van de week zegen we nog een peer die echt wel vrij let op de start wie in telkens. Maar nee, eigenlijk... ik vond het op sleet, wie iedereen optiert op een line. Ja. En Sjoerd hele mooie dingen die daaruit komen in het kruisrak. Ja, en die baan, die zandloper, in je keer oestag en best bij de tonnen. Daar terug zitten dus minder uitdaging in die baan. Is er zelf, paast hem zelf ik wel rust?
Ja, bij de SKS broeken ze hem, oude montier hebben we hem net heel vaak gehad. Dit kan als nog wel een mooie wedstrijd worden, hè? Want als hij er goed inleidt en we hebben natuurlijk wel redelijk lengte in het kruisraak, omdat het een hele mooie grote maar is, dan kan het op zich wel een leuke baan wezen. Maar als de wien op een gegeven moment een beetje draait, ja, dan is het vaak in één klap is die het. Ja, want de windrichting, Juwet? Ja, west is hij. Juist van zuidwesten naar het westen gaan en ja, dat bloot recht constant de hele dag. Ja, een constante westenwind. Ja, is het dan goed te zien voor het publiek deze wedstrijd? Ja, op IFK's TV. Op IFK's TV, maar heel leuk commentaar erbij. Ja, nee, het is hier van Ouderwal. De kwestie van Ouderwal wel zien, maar we zijn best wel een heel eind van de wal oud, omdat we hier op het jippige deel te zitten. Vlak bij de wal, daar richting het warmst, die kon een stuk minder wetter. Dus ja, het is moeilijk te zien hier van Ouderwal helaas. Ja. Mart, waar is die favoriet, Juwet? Ja, ik denk dat ik wel een beetje mijn Sjoerd mag gaan. Want nou ja, de 3 haringen die wonnen de inhaalwedstrijd. Die hielden we eigenlijk voor het kampioenschap al een beetje tipt. En nou ja, durven we het een keer een commentaar net en winterfut. Ja, hoe goed dat? Je bent er net. Is dat het? Nou, ik weet net dat ik maar net hopen dat dat invloed Nee, heeft op de meesten aan boord. Nee, want waar zitten daar aan boord? Wat voor team is de ploeg die op de 3 haringen zit? Ja, ik ken ze net heel goed, maar dat is, het is de Oude Zeug is het. Het vroegere skip de Oude Zeug. Egbert, nee, moet ik het even goed zeggen? Thomas de Boer, sorry, Ja. uit Enkhuizen. Ja, en dat, ik ken wel een peer van de bemanningsleden. Die heb ik nog wel een verliezen in de SKS. Bijvoorbeeld een scoorteman die mij nog wel bekend voorkomt. Ja. En volgens mij zit er gewoon een hele fanatieke ploeg op. Die hebben van het winter een prot aan het skip ding. En aardig geïnvesteerd. En wel mooi voor die ploeg dat dan Auroene Wijntje of Auroene Tiertje een beetje eruit uitkwam. En dan maar een eerste plakje daar. Ja, want ze trainen dus wel. Ze binnen wel Marmekoor en ze binnen wel al met Skofke een team misschien. Ja, maar dat binnen alle ploegen hier wel. Ja. Die trainen wel. Er zal er 1 of 2 tussen zitten die wat minder trainen. Maar over het algemeen binnen we er wel een hele hoop dieren stutsen. Ja, ook in de zee. Ja, absoluut. Ja. Tuurlijk. Daar wil je zeggen. Ja, het is een mooie klas. Alleen je wil er natuurlijk wel omheen. Dus er moet wel getraind worden. Ja, dat is belangrijk. Vanzelf dat je op een korrie spelen kunnen en op alle omstandigheden het speel goed onder de praat ha. En dat zijn we hier dus Sjen bij de C-klasse. Dus dit een mooie wien. Dus ik wees jou een heel soort willen bij deze wedstrijd van de C-klasse om kwartier union met het verslag van Sjoerd Hofland en Mart Huisman. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren.
zei. Ja, en we varen hier Joet inderdaad op het Sjoekenmaar. Zoals ze pers al even zijn, hebben we waarschijnlijk een zandloper. Maar we weten het nou zeker. We hebben Joet een zandloper. De blauwe boei hing het erin met nummer 3. Je ziet het even mooi in beeld. Dan hebben we een start. Dan geven we daar naar tonnen in. Dan geven we bakboord omheen. Dan geven we een stukje voor de wind naar tonnen nummer 2. En dan hebben we weer een liets kruisraak naar tonnen nummer 3. En dan weer een stukje voor de wind naar tonnen nummer 4. Ja, zoals Sjoerd pas al even zei, proberen ze maar deze banen ervoor te zorgen dat we net gijpen te hoeven. Want het waait Joet nogal stevig. En dat is het meest veilig. Ja, zeker. Het is dat gewoon dat er vaak in die vaderwiense stikking minder in zit, hè, omdat je minder keuze hebt. Er is wel wat te heli, maar dat is net zo gauw beleven hier, dat je in een vaderwiensrak meer dan 3 jouw skippen voorbij gaan in één keer. Bij Juster, bijvoorbeeld de Grutte Pier, zeren we dat wel bij de Grutte A. Die gingen eigenlijk door in keuze bij de bovenboei van 4 naar 12. Ja, dat was nog in Sanglaas net zo gauw beleven. Nee, en dat beschudt dus ik dat de start extra belangrijk is. Ja, zie je de reden vlaren, bakboord om, budget dat. Kruisraak heeft op zich wel wat lengte. Maar ja, als je onderin start en je komt er net voor, ja, dan vaar je die welbekende trechter in. En dan kom je stuurboord op die boeien. Nou ja, en als er dan net een gatje is, dan kan je achterom aansluiten. Zit er denk ik nog een paar minuten voor het 10 minuten schot. Ja, want hier hebben we de nummer 1 en 12 van het klassementje weer. Dit binnen de dageraad en de vrije vogel. Zij in Joetschen, wat zou het maar deze wien er goed bij zitten. En dan bekrijg al even de 3 haringen die de inhaalwedstrijd doen. Ik maar een stuk meer wien dan de rest van de wedstrijden. Dus eigenlijk tippen we die Joet ik wel, hè? Ja, ik denk trouwens dat we hier bij de vrije vogel een volledig tuursje, wiels de gast maar een reefje erin hebt. En dan ja, litten we even naar het tussenstandje en Mart in het klassement. Ja, want we hebben nog 10 minuten. En hier heb het mooi Sjen inderdaad. Ja, hier zien we op nummer 1 hebben we hier de vrije vogel. Maar eigenlijk iedere dag heeft hij nog het podiumsting. Op de nummer 2 hebben we de dageraad. Ja, dat is je wel de eerste wedstrijd nog een lietse uitzitten. Maar daarna knap constant voorin. Dan hebben we de 3 haringen op plakje nummer 3. Die had ik al een minder resultaat. Maar ja, we hebben Joert natuurlijk de 5e wedstrijd. Dus nou Joert maar weer de slechtste maar we de Van Ouwe helje. Dan hebben we op plakje nummer 4 hebben we de Lonneke uit Snits. Dan hebben we op 5 hebben we de Sinnekening. Op 6 de 2 gebroeders. Op 7 de Iertswel. En op 8 de Waaksdom. En dat we dan sjoggen naar van 3 tot en met 8. Ja, dan zit er eigenlijk maar 7 puntjes tussen. Dus ja, voor dat derde plakje is dat nog wel vrij spannend voor de promotie. Dan zit je er al wat een grutter gat tussen. Dan geven we op de Jochen hebben we de Alen. Op 10 hebben we de Lege Waarden. Op 11 hebben we de eenvoud. Ik een knap tweede plak op de inhaalwedstrijd. Dan hebben we op 12 de Singelier. 13 de Tijefte. Op 14 de Breibek. En op 15 sluit er de Gerrit Insen. Ja, en nou hebben we natuurlijk nooit de wedstrijd van Joert. Komt de Ouwloeker erbij. Dus dan mag die minste resultaat het uitstrepen. En ik denk dat we dan wel een beetje een wisseling Gishen in het klassement. Want op de vrije vogel naai heeft eigenlijk iedereen al een vrij forse uitslag. Ja, hier hebben we de camera. Die is Joet aan boord bij de Alen. Bij Harry Heidsma. Hier zien we de scoorteman, zien we hier de scoort in Heljen. Ja, dit is wel... dit vind ik altijd wel mooie beelden. Ja, aan boord. Ja, daar hebben we wel wat acties hè? Betonrondingen, zeker bij de benedenboei. Ja, daar met de scoorteman het ontwerk. Zie je wat donkere loften boven de Tjukoma. De trek van een bui, die liek het bij de Maardel te gaan. Het is lokker
Maar een beetje gelok hadden we droeg. Hoe is met de paraplu en ik nog omheen, Matt? Ja, nou zitten wij hier gelukkig aardig droeg. Maar ja, voor de meesten in de boordjes, in de cameraboordjes en de meesten aan het op het skip natuurlijk. Op de scootjes zelf, ja, die kan wel een paar ruim druppen verwacht je dan. Maar mij is, nou ja, net beloofd, maar het zoejoet aardig droeg blijven. Oké. Zo hier de 3 haringen sjuggen. En ik die liedje voor vol te zielen. Heb je nog net zo volle die een reefje erin, hè? Denk ik altijd wel, maar deze wien dan ken een reef vaak net zo volle kweer. Die maar een beetje minder duur, helles die topsnelheid ook al gauw. Het voordeel is dat je maar een reef vaak wat langer de grutskoort onhouden kennen. Dus het is voor de jongens aan boord ook minder vermoeiend. Ja, want een reef hoeft natuurlijk net altijd, betekent geen verlies, zei ze mij wel eens zijn. En dat, was het ook al zo shoot, dan luist minder scheef de hele tijd. En als er dan de hele tijd de scoort los moest en weer aan moet, dat kost het gewoon een hoop snelheid in het skip. Ik is beter constant in dezelfde hoek lezen en dan, de hoek is dan hoe scheef dat luist en dan is het beter gewoon terugkachelen. Ja, en wat ik nog eens zei is dat door spanning te houden op je grutskoord, haal je ook meer spanning op je verstaring. Zo gauw je die grutskoord begint te vieren, dan is de kracht van achter wordt niet meer opvangt door de diagonale tuur. En dan begint je mast en ook je voorstaar beginnen dan wat meer te bewegen. Waardoor het profiel in je fok ook weer verhoort. Als je de lege woorden, woen je hier verliezen het hier. Op Ichtenbrere. Nou weet ik net meer zeker of dat de wedstrijd van Ichtenbrere zelfs weer of de inhaalwedstrijd. Maar dat zullen we aan nog wel even achterkomen. Ja, als we nog een hele minuut voor de 4 minuten zitten. Ja, ben eigenlijk de skippen nou alle keer al achter de startlijn. En dan ben ze alle keer al aardig bezig om hun positie te zieken. Ze lezen nou natuurlijk nog net op de positie waar ze straks wezen willen. Maar ik denk dat ze alle keer al wel een plan hebben. Waar ze willen wezen op het startskot. Of waar ze willen. Wat wil je denken weg? Ja. Ja, we zullen nou 4 minuten score krijgen. Ja, daar weer er. Alle verwachting gewoon weer aan ze, maar die i-vlagen erbij. Op de 4 minuten, de buitennomregel. De singeliersje wollen een reef. Dat is juist dat de bek van de gaffel leger op de mast zit. Ja, want een reef dat betekent eigenlijk dat het zeil aan de onderkant maken ze het wat lietser. Daar rollen ze het op en dan heeft het gewoon minder tuur en heeft minder last van de hudde wien. Ik ken eventueel nog een reef in de fok, maar dat weet net of dat het nodig is. Nee, en dat verstoort vaak volle meer de balans tussen tuur en fok. Een beetje minder zeil verhoren de eigenschappen, de vaareigenschappen van het skip net echt. Tuurlijk moest wel even schakelen, maar zo gauw als die fok begint te reven, dan wordt alles wel heel hoors. Dan is het vaak echt wel om te overleven. Ja, dan ziet er eigenlijk wel een constante 4 size voordat je daar aan begint. Yes, dan krijg ik al de 4 minuten. Er zit nog een 3,5 minuut voor de start. Ja, hier gelukkig net zo volle golven op het Tjoekemaar. Ik zou het weer pas zijn omdat we hier op het
Nou heeft dat niks met golven nu te staan. Maar we zitten hier op het diepere gedeelte van de maar. En meer richting vanuit het Shotjoen naar Rugs. Ja, richting het Dwarp, daar begint het redelijk ondiep te worden. En dat willen we eigenlijk maar deze hudde wien was dat sweater sowieso goed diep in, hè. Hoor ze het skip heel instabiel. Hier hebben we de eerste vakjes al klapperen. We zien daar de vak van de 3 haringen die al aardig aan het slaan is. Die loopt denk ik nog een 30, 40 meter van het startskip uit. Is vrij betierd dan? En dat is wel vrij betierd. Dus je wel dat de ierts wel eronder draait. Dus je vanuit deze positie is het natuurlijk heel lastig remje, hè, wat de 3 haringen doet. Ja, we zien dat het boppenswut er ook in zit. Maar ja, was toch zo is het shoot. Maar deze wien ja, dan is net helemaal remje. En dan is eigenlijk die enige remedie is opsturen. Maar we zien hier bij de kotter, er is een die daaronder draait. Als zij die gang eruit hebben, zullen ze opsturen moeten. Maar ja, dat budget ik automatisch, dat is dichter op de lijnkomst. Ja, en dan wordt er ik nog een indringtonsje. Die zal ze nou al wel voorbij wezen. Nee, daar zijn ze nou bij. We zien de Lonneke en ik, de taaiheften die eronder zitten. Dus ze kan net naar beneden sturen. Nee, en als die skippen onder hun op beginnen te sturen, dan moeten zij mooi. En dat gaat gebeuren naast. En dan kennen zij zelfs hoe de startlijnen drukt worden. Als we nog een minuut hebben. is het vrij druk bovenin bij de start. Ja, en dan is het denk ik de Ierts wel die daar weer boven zit. Je ziet wat gebeuren. Je draait, de lege waden draait er hier ook nog onder. Er zit er wel een eindje van nou, maar... Dit is nou Thomas de Boer die denk ik de Lonneke voorbij gaat. Dan heb je het schot voor de minuut. Dan is het nog een minuut tot aan de start. En dan is het de twee gebroeders, Top en Twel, die helemaal onder in beeld hoe stuur wat nog aan omkomt. Het er natuurlijk wel alle ronde. Ja, die moet nog wel een stukje naar de lijn. Ja, het is Harry Heidsma die daar op bakbord omkomt. En die 34 seconden heel haast op het schot op de lijn wezen. Zo, daar ik de eenvoud, die had de nokker helemaal oud. Ja, en het is nu nog 24 seconden. De kerst nou wel beginnen met varen. Want voordat het skip vanuit de positie in en wien op gang heeft die tijd er nodig. Het ben ik 2 daar trouwens boven in beeld die je boven de startskip zetten binnen. Die zullen een extra rondje moeten en dan opnieuw starten. 10 seconden. Het is Harry Heidsma, maar de Alen die gang zet. En het is de 3 haren daar die... Ja, dat... Jaren niks. We hebben het startschot al wel ja, dus dat... Dan is het een schone lijn. Maar je ziet het hè, op de 3 haringen met dus nou nog beginnen maar de schotelhoeken daar midden in beeld. Wiels de skippen boven en onder hem Wolfgang Zielen en Hegon de Wien. Ja, dan ligt eigenlijk nou al meters lezen. Nee, we hebben al een hele valse start. Ja, het leek al dat er een peer doorheen leiden, maar dan winnen het er dus meer als strijden. En dat beschut dat we straks opnieuw starten gaan. Ja, en dan begint het eigenlijk al met het feit dat Thomas de Boer met de 3 haringen sabatiert Deloitte. Daar gaat de rest op reageren. Hè, want je kan ik net te 4 onderin gaan zitten. Je moet er Steve onder zitten. En wij zitten dan altijd, als we gaan, dan gaan we met z'n allen. Ja, dan druk dan iedereen er maar doorheen. Ja. En, ja, wat was zoals ik al zei, dan binnen het 2 treienscootjes die daar nog helemaal op het startskip luiden. Dus die zal wel blij wezen met deze valse start. Ja, zeker. Als je hier, we zien hier ook al een beetje dat het mooi scheef gaat. Hier mooi start te halen, daar onderin. Mooi vrij, mooi op gang en heeg. Ik zei later de scoorten nou 4 en gaan we weer om naar de startlijnen. Ja, want ter illustratie. Als de skipper wil afvallen en ze hadden de scoot beet.
Ja, dat won net. Dan gaat het net naar beneden. Dan kan de skipper zich de sturen, maar... Saffolle druk stiet er op dat helmhout. Dan moest hij scoort vieren, want anders gaat dit skip net maar niet mooi. Dus eigenlijk is het zaak als het aan de boppenkant zit als scoorteman. Dan zit ik eigenlijk constant naar de skipper te zien van... stuurt er naar beneden, dan lukt hem dan maar vieren. Eerste vervang de vlagen voor de algehele valse start is inmiddels weer naar beneden. Dus dat zal betekenen dat we binnen een minuut weer richting de 4 minuten gaan. Ja, want we slaan dat 10 minuten nou hoor en geven gelijk terug naar de 4 minuten. Ja, en krijgen we dan als Juster nou al een zwarte vlag of gaan we het gewoon nog een keer onder de I-vlag proberen? Ik denk het wel dadelijk. Dan hebben we een Scott. En dat betekent dat we weer in de 4 minuten zitten. Dus je we de vlag heen. Die hebben we eigenlijk nog helemaal net neemt, maar voor mij is de Waaksdom ook wel een bak voor redelijk wat wien. Nou, we hebben Joert nog net neemt, maar nee. De rest van de week wel. Dus ik voel het eigenlijk net jinxen, Joert. Oké. Maar ik geloof dat Ulbe wel eens het zijn. Ik krijg dat skip net om. Nee, dat hebben ze wel van meer skippen zijn, maar... nee, maar dat klopt inderdaad. Die ken heel erg scheef. Lietse onpassing van de pinend. De onderste stadboeit denk ik. Ja, en we zitten gewoon weer onder de I-vlagen, gewoon weer de buitenomregel. Er zit een soort verschil in, hè? Die skippen trodden romvorm hoeveel wien dat ze versjouwen kennen. De wat bredere, fjouwerkantere skippen die kan van nature meer wien hè, als de Lietse smellere wat zat in een lemmers is wat roundere skipjes. Roundere. Nu zijn we weer aan boord van de Alen. Zullen we nou rond de 3 minuten zitten voor de start? Ja, hier hebben we het klokje weer in beeld. Dan is het zaak dat de skip net de 4 bij de startlinie waar binnengaan. Ik denk wel trouwens pas wie de Alen helemaal onderin. Hij laat ze pas een beetje voor bovenin in. Het wie Eus Nieuwenhuis bij de Vrije Vogel die helemaal bovenin ziet. Maar ik denk als de 3 haringen dat die start goed hier uitvoert. Ja, dan hier zei ik wel goed van de lijn ook aan. Mooi te min mooi. Ik zie wel dat ze de startlinie een beetje verhellen hebben gekregen. Schitterende droombeelden. Ja, hier laat de drag hier in het finishkip. Dat betekent dat de bovenboei waarschijnlijk een beetje naar rug sluit. Daar gaan we azen dus in. Hè. Dus je hebt nog een oorlog 1 minuut 40 voor de start. Als je de meeste skippen hier nog hoe stuurbord lezen, die zal er straks in draaien. Nou zien we de 3 haringen nog vrij bij het pinend. Ja, de eerste die draaien nou naar bakboord, dat zult de Lonneke wezen. En ik even net, dat is denk ik de Ierts wel die daar al hoe bakboord ik weer kleer uit. Het is Harry Heidsma helemaal rugs die toch weer naar links daar gaat.
Maar ze lezen alleen nog mooi aan van de lijn nou. Er is niemand die het zaakje opdruwt. Dit is de Sinnekening en de Vrije Vogel die daar bovenin zitten. We zitten in de laatste minuut. Het is Remy de Boeien. Ja, en ik denk dat je toch bovenin wezen moet er nou. Het is de dageraad in het midden van de lijn. Nou, daar ben toch weer 2 skippen een beetje in de war met de tier, denk ik. De Waaksdom en de Singelier. Ja, die zeggen we daar nog een stukje boven het startskip. Dus die moeten nou nog een heel lang uitvallen voordat zij door die start kennen. Je shibbert ik in beeld. Ja, dan binnen zij wel aardig te laat. Oh, het is echt de Vrije Vogel die daar vrij let is, vind ik. Ja, het is daar weer heel druk bovenin. Dus met alle keer op elkaar wachten. Het is, het is de Lonneke die daar nou gang zet als onderste onder dat groepje. Ja, dan hebben we daar het startschot. Ja. Ja, en dan mooi bewust is dat dit net een hele goede start is. Nee, ik had we naar de halen sjurren, hè. Dit is gewoon verkeerde timing. Er is rond zat, dus dat is net een excuus waarom het je net op een lijn wijzen kennen. Bovenin, ja, die meesten gewoon een soort lijst van elkaar. Maar het is de Lonneke, denk ik, die de beste start heeft. Ja. Die weer, hè. Mooi op gang, ophichten. En we zien nou pas de volgende, hè, want het is weer een Posma die ik nog in gang heb, maar de Sinnekening. En dan ben we de top en twelsters. Ja, dat ben we inmiddels wel een beetje van zijn wend, hè, dat die als een jekko uit de stad wil komen. Ja, die hebben iedere keer een hele mooie start. Zak je dan iedere keer wel een pietje weer waarom, helaas. Maar ja, die liet je er nou ook weer mooi bij te zetten. Maar het is ik de dageraad waar die hier mooi in de vlaag opsnijdt. Mooie hechtenzielen. Oh, en dat je dit dan wat tros hebt te kennen, dan compenseer je extra je misschien wat mindere start. Ja, en Jesse, wie is klassementsleider? Ja, want die is nog net hier zo de start heen, hè. Dus wel een dikke minuut aan het zielen binnen. Die zat er nou weer heen again. Dan heb ik de Ierts wel. Dan shibben daar Willem Posma, maar de Sinnekening die stuurt wat verder uit. En het is hier de dageraad die al haast vrij draaien kan. Zult dan alleen misschien in de knoei komen met de 2 gebroeders die daar helemaal bovenin zitten. Maar de dageraad die shit je uit de startblokken. De 3 haringen daarachter. Dat zijn toch wel mooie beelden, Sa. Hier hebben we de... Ja, en Jusje hebben we dat, denk ik, de dageraad nou ik de wien een beetje van voren krijgt. Dan zou ik de overstag net te lang uitstellen. Het is denk ik de 2 gebroeders die nou start giet. Dus als ik de gast maar wie, dan hier ik nou maar draait. Ja, want dan hebben ze gewoon een vrij veld voor hen. Dus maar niemand wat te maait zien. En kom je echt net helemaal hoe stuurbord bij die boer, jongen. Heb je nog wat ruimte voor jezelf. Het is de Lonneke die nou giet. En dan snap ik toch net dat de gast nog Safje tros heeft. Ja, wij sjuggen natuurlijk net alles, dus misschien sjuggen zij iets wat wij net sjuggen. Ja, zeker. Ja, dat ging ze al. Ook in. En dan zit ik de eenvoud die fut maar draait. Die in die inhaalwedstrijd een knap tweede plak. Het is in het midden van het beeld bovenin de lege woorden die een heel aandeel houden met om 12 bakboordskippen vrij te varen. Ik heb hier een mooi sjen, dat weer mooi in beeld. Ah, de dageraad die doet je goede zaken. Liek het nou echt nog wel wat mooi te vallen met de wien, hè? We zullen de skippen net heel scheef gaan. En het is daar in het midden van het beeld op bakboord nog steeds de Vrije Vogel. Ja, die zal net bij de eerste 4 bij de bovenboei komen. Nee, die komt er nou uit bij de tijheften.
En dat is eigenlijk zonde. Want we hebben ze pas in de voorbeschouwing nog lauwerd om het feit dat ze nog net een dikke oude hier. Maar als je zou starten, dan zit die er rond te komen. En dat is ook het risico van daar bovenin starten, daar is het drok. En als het nou juist dat de dageraad eigenlijk op een volle mindere plak starten is. Maar nou toch redelijk op kop luidt. Vrij gauw al. Ik hoop het natuurlijk ik wil dat hij gewoon mooi op tiert op de start weer. Ja. En maar gang, en maar hichten. Dus je daar toch in je skipje er aardig iets heen in de hele tijd. En dat is de tijhefte. Ietsje in het midden van het beeld. Daar voor de vrije vogel. Heb ik volgens mij ook al een revie zoals ik het zeg. Ja, die hele moeite mooi. Hier hebben we de dageraad. Mooi stabiel, giet het skip voor de veer. Hier nog een beetje scheef, maar net extreem. Hier de Ierts wel en daar achter draait de Waaksdom. En dan zullen we de Ierts wel fut mooi draaien. Ja, en dan wie het alleen nog Willem Posma, maar de Sinnekening die daar waarschijnlijk nog boven zit. Ja, zij zal nou al een hele lange klap op stuurboord maken. Dus zij zal er nou de bakboordklap inzetten richting de tonnen. Weet net dat zij al op de leelijn zitten. En het is ook de Lonneke die keurig op het 4e plakje stiet in het klassement. Zielen mooi constant. Staan zelfs op het 4e plakje. Oké, ja. Nou ja, dan roeken ze naar het podium. En dat is toch ook mooi, want vorig hier ze er toch wat meer van verwachten. Maar dat komt er nou wel aardig uit. Je schippen ze hoe stuurboord en die kennen mooi voor die Skippendel. En dan draait ze daar boven de kop. Maar het lijkt je de dageraad inderdaad hier het mooiste fut is. En de eenvoud zit er ook nog, hè? Ja, want... Ik ken ruim wie beleen zal draaien, maar de dageraad. Ik denk het wel. Maar dan is het inderdaad de eenvoud die er mooi bij leidt. Zeggen we eigenlijk ik al in die inhaalwedstrijd, maar wat meer win. Die zal dan uitkomen bij de 3 haringen, die op bakboord leidt. Ja, en Rus hebben we ook nog de Breibek die daar op stuurboord omkomt. Ja, het is hier de dageraad die hier de 10 punten pakt voor het sprintklassement. Ja. Volgend door de eenvoud. Op de 2e plak. Daarachteraan de 3 haringen. De 3e plak. Die stiet hier in het klassement. En dan zien we daar op de achtergrond zien we de vrije vogel. Die komt op het stuurboord aan. Ja, die met dan oeral achter Del. Ik heb het mooi sjaar hier boven in beeld. Hier zien we de Breibek, maar de Lonneke. Ja, ze zullen er de verstandig aan om er gewoon kwart achter Del te gaan. En dan kennen zij denk ik daarvoor nog wel draaien voor de Sinnekening. Ja, dat is ik krap zat. Ze gaan het al redden, denk ik. Maar... Ze zitten nou net te draaien en dan zullen ze even een stukje terug, zodat de Sinnekening er geen last van heeft. En dan zou zij de draaien inzetten. En dan hebben we hier de nummer 4 op 4. De Lonneke. Hier de Sinnekening, maar Willem Posma. Plakje nummer 5.
Breibek die zul je nog boven zitten. Ja. Komt je nou in beeld varen? Zeg de plak. Volgen terug de twee gebroeders. Plakje nummer 7. Hier het wel hebben. Plakje nummer 8. Daar heeft het denk ik die er weer ronddraait, maar er komt echt Harry Heidsma er alweer hoor. Hier de singelier heel plakje nummer Johan. De zilder achter Delmutten. Hier wat geraas. Kijk, de waaksdom daar hoor. Zullen ze mooi achterlangs gaan, links onder in beeld. Ja, dan hebben we daar op plak nummer 10 hebben we pas de Vrije Vogel, onze klassementsleider. Ja. En dan zit je net lekker in de zandloper. Nee, dat is een baan waar in het algemeen wat minder in zit. Het wordt nog een hele tour voor de man en vooral om naar voren te komen. Dus we daar op plak nummer 11 de Alen zeggen. Maar daar zal Rijn Wiemeleen staan nou net rouwer om dat het een zandloper is. Nee, die laat je mooi op een eerste plak. Dus zeg ik dat hij modderfokkeloer erin heeft. Dan zien twee achtervolgers dat net hebben. De eenvoud en de 3 haringen. Ik heb nog even terug met de tonronding. Dan hebben we op 12 noteren we de waaksdom. Trekje de Gerrit Iense. Fietje in de Tijefte. En dan op het laatste plakje de Lege Wouden. Ik heb het mooi zien dat de Gaasmer, de dageraad uit Gaasmeer, de loerder erin heeft. Dat de eenvoud en de 3 haringen dat net hebben. En met mij wat meer wien, dan luister ik al gauwer onhierom snel hiet. Door sowieso trottuur, maar ook door de fok als de hele wien vaast. Of ronde wien. Dus dan is die loerte echt een beetje minder van belang. Zodat tussen terug ik de Lonneke die de loerte erin heeft. Dus weer in beeld binnen, of aan boord binnen bij de Alen. Als je daar achterop steen Harry Heidsma, de skipper. Er zit een stukje, ja, het is eigenlijk meer heelwien, zullen we het nou zeggen. Ja, hij is vrij breed hoe hij erin loopt. Dus zoals we zijn, dan zit er echt volle minder in dit rak. Hier, de dageraad is die om een van de benedenboeien draait. Tom. Als je daar achter een loefdueltje ontsteert. Dat gaat er dan om dat die skip hun binnenkant boeipositie willen verdedigen. Ja, dan wordt je binslissen. Dat je hier wel aan de eenvoud. En de 3 haringen. De eenvoud laat mooi binst. Die zal straks gangmaatje en de 3 haringen zal er net heel veel les van hebben. Want de eenvoud is al fut wanneer zij de tuur gaan aantrekken.
Maar die zitten deun op elkaar. De eenvoud en de 3 haringen. De Gastner heeft echt wel een gatje. Bij de treienlaatsten, bij de hekkensluiters. Nou is het altijd wel grappig, hè? Dat je dan zelf ontzielen binnen, dan denk je dat het hut waait en dikke vlaar. En als je nou de beelden ziet, dan denk je, oh, het is eigenlijk best wel kalm. Dit valt wel wat ta. Ah, loop maar dat het is hutwerk die doet. Ja, want zeker als je maar een windkracht 4 om een vol tuur gaat gaan, dan is het aardig looking aan de scoren. Daarboven maar wat meer wind, dan begin je al wel wat te reven. Dus dan maak je tuur wat lietser. En dan maak je het voor jezelf wat makkelijker. Nou, weet ik eigenlijk net. We zullen die skip nou op het bakboord vertrekken. Die komen als een vaargeultje in. Ik weet net of dat een hindernis is of dat ze daar toch hinnen mooien. Mocht het wel een hindernis zijn, ja, dan zit er echt wat meer in de wedstrijd misschien. Want dan zullen ze die bovenboei net niet in klappen zielen kennen. Zou een optie werden, maar het antwoord moet hier museum schuldig bloeien. Dit wordt een mooie boeironding. Ja, dan zul je hier zoals fjouwen breed zullen we hier erop aankomen. En dan is het de breibek die je voorrang hebt, die je laat je binst. En de Sadore skip hem een beetje oud met een remje. Ja, en dat is de Singelier volgens mij die daarachter zit. Maar die heeft echt geen rug van rond bij de vrije vogel. Is dat wel even mooi om te zien hoe dat daar al komt? Nou is dat net helemaal weer trouwens, want die vrije vogel die is nog net in de zone van 3 escapes west. Begint nou op te stuwen. Maar als je nou leidt de Singelier wel boord aan boord. Dus die mag er gewoon tussen heren. En ik bij de Ierts wel, maar die er gewoon tussen. Dus even de vraag wat ze dat again doen. Dat denk ik al. Ja, dus je zit hier gewoon wat naar thuis sturen. Jerk wat geraas. Ja, maar de Singelier stiet gewoon in zijn rug. Ja, want zij zitten je net, ze zitten hier nog net binnen de 3 skipslengten van de tonhou. Dus die litten hier even uitbluffen. Maar ik ken dat nog wel. Dus hier de Ierts wel sjuggen die hier om de tonnen gaat. Volgend door de Singelier. En daar achter in beeld zie ik nog de vrije vogel. Ja, waar Harry Heidsma, maar die moet er nou wel. Die doort het net gewoon en die stuurt eronder. Hier is wel een gatje weer. Ja, dat krijg ik hem, denk ik. En nou luistert hij zelf klem. Ze is in de zware wien, kerst niet hoe staat. Als je hier nog de waaksdom aankomen. Dus boven in beeld ik zeg dat alle skippen die de eerste 4 alle weer de stuurboordklapping binnengaan. Ja, en is een stuk verder zielt als de oren. Denk ik dat die vaargeul inderdaad een hindernis is, dat ze daar net al in de mooien. Het zal de reden wijzen dat de dagen gaat als eerste draait is. Het is de zinnekenning helemaal rugs. Dan mooi het witte tuur de 3 haringen en daarachter zit de lonneke. En de eenvoud is samen met de dageraad Safir ook crosshield. Hier onder in beeld de Gerrit Iensen. Die zet je de tonronding in. Dus je hebt wel een reefje in de vak. Die komt nou toch wel een beetje stiller te worden. Hier hebben we de hekken sluiten. Tij heeft maar echt met Mulder. Ja, ik vond hem mooi dat hij vroeger altijd scoorde man weer bij de Jonge Rijn. Oké. En dat de oud-skipper van de Jonge Rijn, dat hij Jute mooi is.
Oh, en hier. Dit niet gek goed. Ja, want de lege woorden laat je op bakboord. Dus de Gerrit Ies die hier even een inschatting fout heeft maken. Ik toch dat die bol goed goed draaien. En hier komen we maar de schrik vrij. Je just het verschil tussen de eenvoud en die treiskip eronderin. Ja, want het is hier de dageraad die alweer om de tonnen heen gaat. Die had hem in één keer bezielen en dan zit er nou een behoorlijk gat maatje. Ja, het in dit cruiseraak maar eigenlijk maar 1 keer hoeven te draaien. Ja. Ja, dat levert je een bultmeters op. Ja, want we de eenvoud is pas nog vrij vlak achter ziet. Zitten ze dat nou net meer? Nee, je ziet het verschil. Als je links in beeld zien we de tonnen waar de dageraad krijg omheen draait is. En dan het skip wat nog goed stuurboord luidt, dat is de eenvoud. Die ze pas op een tweede plak luidt, zal Erik Bluwen. Ja, dan is het god wel heel erg grut worden. Nou, straks ik de draai zetten en zo'n beziekje om nog wat smarrige wind aan de meesten erachter. Al hoeven ze natuurlijk de tonnen net te helpen, want het is ik stuurbeton. Als jullie hier draaien, ja, en als je daar de skippen die is nou achter in beeldjes, die zitten nog in die stuurboordklap. Je daar wel wat heger te komen dan de rest. En dit is ook de Breibek die we eigenlijk voor het eerst van de week nou een beetje in de middenmoot zitten. Deze skip zal dan nog wel voor deel gaan. Zij zullen net in één keer die tombezielen kennen. Maar werd ze pas de Lonneke nog op fjouwen wie, is het denk ik nou Willem Posma die goede papieren in handen heeft om de Lonneke voorbij te gaan. Lonneke zal laatst een stuurboord weer omkomen richting die boei en Willem Posma die zit natuurlijk krijgt wat heger dan hoe bakboord. Die ligt hier inderdaad een plakje op te schouwen. We hebben de eenvoud. Die draait hier als 12 om de tonnen. Knap zijn plak behouden. Volgen terug 3 haringen. Bloed op treien. Ik ben natuurlijk nou net weer bij tonnen 1, maar we zijn nou bij tonnen treien. Ja, want we gaan nou weer het rak in richting stadskip, zeg maar. En daarna komen we weer omheen richting de eerste bovenboei. Hier is het even Sjen. Wat doet de Lonneke? Ze zien al 4 uur de lijn naar de boei heen. Ik kan mij de draai nou wel inzetten. Ja, dat doe ik. Dit kan eigenlijk krijgen wat de volle meters. Dus als dit krijgt en wat jij dus. Dan kan je nog hoe Willem Posma heen rennen. Zeg maar meer gang. Maar dat is nou de 4 waai. Ja, dus dan is het hier de zinnenkening met Willem Posma die hier plakje nummer 4 neemt van de Lonneke. Die we weer omzakken met plakje nummer 5. Die binnen nou ik om de tonnen heen. Hè. En daarachter is het de Breibek. Mooi, de 2 gebroeders volgens mij daarachter. Ja, en dan... Kan zij draaien? Daar inderdaad, kennen die vrij draaien. Liep het er net af? Dus zo wacht zie ik. Ja, daar gaan we. Dan is het hier de 2 gebroeders die het zegt de plak neemt van de Breibek.
6. En dan noteren we de Breibek op plakje nummer 7. De Iertswel. Dus het je wel de Iertswel die hier nog binnen terugkomt. Maar daarachter de Vrije Vogels. Is ik wat ervoor een stoomt? Ja, dan had die ten opzichte van de boeironding van nummer 1 had die hier een plakje pakt. Zetten we hier op Jochendel, de Vrije Vogel. Hier de skipper Rob bak houden. Dat betekent dat ze de fok even wat aan moeten houden aan de bobbenkant van het schip. Zodat de kop wat sneller door de wind gaat. Of de kop wat sneller zakt, want hij is natuurlijk al aardig door de wind. Ja, en dan lieken die ze pas een slechte tonronding te hebben dat roer al onderlaai. Hij biedt er dan toch bij dat groepje buiten komen. Hier hebben de koploper, Ja, de dageraad. De actie op het voordek. De fokkeloot eruit. Ze zal al bijna weer bij de onderste tonnen wijzen. Als je hier in beeld dat de waaksdom een plakje nummer 10 luidt. Er staan 2 plakjes op schoot. Op 11 hebben we de Singelier. En dan 2 plakken verlen. De Alen. Ik een plakje verlen. Dus je inderdaad dat de dageraad alweer bij de onderton is. Dus als het nou weer opmaakt voor het cruiserijk naar boven. Trekje al de lege woorden aan. Dus pas nog laatste. Maar het er 2 in hellen. We hebben hier op 14 hebben we hier de Taijefte. Ja, Mulder. Dus hebben ze voorbij komen, hoe stiel wordt, de lege woorden. En dan volgt er de Gerrit Iense op plakje nummer 15. Dan ziet wat plakjes kwijtraken. Ja, dan zal het voor de nummer 1 positie hier net maar heel spannend worden. Maar dan is het nog wel een benijd wie de rest van de podiumplakken pakt. Ja. Zeker de Zinneke en de Lonneke en die 3 haringen, die zitten dicht op elkaar. Als je bij de eenvoud op het ton aankomen, waar de dageraad al even omheen is. Zal er nou straks de fokkeloert fut heljen. De skipper stuurt dan vaak even een lietstikje naar beneden taan, dan is het ietsje makkelijker, zit er iets minder druk in. Als er iets heel weinig stiert, dan is het moeilijk voor de man voorop om de loert eruit te krijgen. Ja, lijkt het weer een pietje wien bij te komen. Indraaien. Dus het zaak dat je nou de score zo snel mogelijk kan hebben wanneer je bij de tonnen binnen. Dit is het werkje. Het is hartstikke mooi te gaan. Iets haaltjes en dan hebben ze hem aan. De draaiing zet een de 3 haringen. Knap reddenplak.
klassement echt mooi naar voren toe. Nou, het is niet nou op een derde plak in het klassement. Dus, het is positie, zullen zij dat alleen nog maar verstevigen, dat derde plakje. Want op de tweede plak stiet de dageraad. Die zullen zij in deze wedstrijd het net bedriegen. De zinnenkenning van Willem Posma. De vierde plak. Deun achter de Lonneke. Plakje nummer 4. Ja, in dit cruiserak zullen we net zoals in het vorige cruiserak een hindernisje in komen. Dus in dit seizoen hem theoretisch heel lang maatje kennen, dus een klap en dan in één keer die boeien bezielen. En vaak zullen we dan dat de gaten tussen de skippen alleen maar groter worden, omdat ze eigenlijk alle de boeien beginnen te oerzielen. Dus ze maatje te volle meters en het zijn de eerste die vaak minder meters maatje. Ja, de was hem eigenlijk net onder de turen van die voorganger draaien. Hè? Ja, precies. Daar krijg je dan te bot last van de saks eronder. Verliest in hichten. Maar het is de Lonneke die de onval iepent en naar bakboord draait. Ja, want die komt hier op bakboord. Zal wel nog een aantal voor de wiese skippen zien komen, maar die liggen alle keer op stuurboord. Echt de 3 haringen giet te staan. Onder in beeld de 2 gebroeders hebben die om de tonnen geert. Ja, en deze tonronding die hier aankomt, dat wordt een soortje. Het is de Iertsel, denk ik, die binnen de wienvaart haast. Dat het skip eigenlijk uit hemzelf grijpen wil. Dat je saf hier voor de wienvaren. Maar die drukken de breibekje deun op het tonje. Ja, want dat zal de Ierts wel wezen die tussen de ton en de vrije vogel leidt. En daarbinnen leidt dan weer de breibek. Dus ja, die moeten alle keer op elkaar wachten. Dus het is straks de breibek die hier als eerste om de tonnen moet. Ja, die komt er dan wel heel deun omheen. Hè. Dus die heb je nooit een mooie draai. De breibek eromheen. Volgend door de Ierts wel. Nou, dan snap ik eigenlijk net dat de Ierts wel daar zat deun onder het zitten. Als de juist hoe 4 à 10 van die tonnen houden komen. Ja, misschien wel een beetje maar de droombeelden. Ik heb dat misschien wel zien. Ja, je ziet het inderdaad. De vrije vogel is net hier in beeld. En dan is het de waaksdom die hier een gotje vindt. Ja, en ik snap heus wel dat je voor de boei je tegenstander er wat hinder drukken willen. Maar dan moet je zelf vervolgens wel zakken. Ja, want als we nou zien hieronder in beeld komt de vrije vogel er weer aan. Ja, die verlies je 2 plakjes, denk ik. Dan ben je de waaksdom en de singelier die volle mooier om die tonnen komen. Ja. Volle heger. Is voor het klassement wel weer wat spannender. Ja. Dat 3 haringen inmiddels weer ronddraait is een stuurboord. Rugsboven. En de Lonneke die links helemaal die hoek in giet. Het is de vrije vogel rugs onderin die nou uit de Lendek of draait. En de Djuraboei-ronding. De tonrondingssugger van de Alen. Wat ik mooi links onder in beeld. Dus je we de man achter op de scoort aanlopen. Zie ik de adviseur nog even mooi lopen. Het laatste stukje. Ja, dan zie je het skippen toch een beetje inhingen, hè? Als je naar de beelden zorgen. Ja, dan zal de Zwedderman na de wedstrijd wat roere sokken onloeken kennen.
Ja, want het is natuurlijk wel zaak dat de Zwedderman bloed zitten. Hè? Of vrouw. Zwedderman, Zweddervrouw. Het is wel zaak dat die bleeuwen zitten, want anders wordt het hele achterdek weer. Ja. Ja, best al een beetje een golfbrekker, hè? Hier heb ik weer 2 skippen die nice moeten lezen. De Tajeft en de Gerrit Injensen. Een prachtig mooi lang cruiserak trouwens, wat we zien op dit moment. Benutten haast de hele lengte van de Tjukamai tussen de eilanden in. Oh, dan ben ik toch benieuwd hoe dat straks maar die Lonneke komt. Die als enige die keuze gaat maken om helemaal naar de bakboordskant van de cruiserak te gaan. Kwam natuurlijk van een 5e plak jou. Ja, hier hebben we de dageraad. Die is alweer bij de Bopperse tonnen. Ton nummer 1. Ja, die list er echt een heel minuutje. Het zijn misschien net de meest ideale start, maar wel mooi op de lijn. Pakt me fut de eerste plak bij de Bopperse tonnen en Zegt ik heel mooi in het cruiserak hoe goed dat het skip rint. Telkens mooi in elke vlaag een beetje omheen, net als Keef. En dan komt ik gauw in een positie waarin je de regie in handen hebt. En dan kun je hetzelfde keuzes mooi zien. Ja, dan is het straks wel even mooi om te zien de nummers 2, 3, 4 en 4 hier uitkomen. Het is de eenvoud die als eerste weer naar bakboord draait is. Dat je weer. Ik heb het mooi zien. Het is wel de Lonneke die hem net heel heeg liep te hebben. Deze beelden vertekenen natuurlijk altijd wel een beetje. Maar de zinnenkenning zullen ze wel eens pakt herkennen. Ja, want het is, zal hier op de track and trace beeld om te zien dat de 3 haringen nou iets voor de eenvoud leidt. Ja, hij even profiteert van even een beter strookje wien. Dat tussenklapje. Ja. Even de binnenbocht pakken. Ja, dan zoet zij daar een plakje maar pakken. Ik ben wel 2 keer extra draait, maar ja, altijd dan even wat gunstiger win is, dan maak je dat ik wel weer goed. Je ziet het. Ja, nou lijkt het er wel weer wat meer wien te staan. Ja, nou is een mooi skeef. Ben ik voor vol fut net er even in. Maar we zien ook achterop dat raar vierd werd. En dan zien we hier dat ze de tonnen mooi aankennen. Dus dan neemt de 3 haringen hier het tweede plakje oer van de eenvoud. Dan zie je toch wel een beetje verskouwing. En dan zal je straks rechts in beeld, zal de Lonneke ik in beeld komen. Ja, de zinnenkenning daarachter. Hing het er ook al mooi in. Ik weet net of de Lonneke er wel voor deel komt. Het is hier Thomas de Boer van de 3 haringen die hier het tweede plak pakt. Volgend door de eenvoud. Maar Remy de Boer. Ben geen broers, hè? Het ben geen broers, bij mij weet het net. Ja, je ziet het in beeld inderdaad. De zinnenkenning niet nog een mooi gemak voor de Lonneke del. Ze het probeert om iets door oorsten dan de oren skippen. Maar dat het net het gewenste resultaat bracht wat zij hoopten.
dan is het de zinnenkening die hier op plak nummer 4 leidt. Dan zien we daar de Lonneke ik draaien richting de tonnen. Die bloot dan op 4. Ja, misschien nou inderdaad al dat die gaten tussen die skippen langzaam gewoon een beetje groter beginnen te worden. En dat is eigenlijk wel een beetje jammer. De beeld naar boord van de Alen, die is krek op stargong. Lonneke, ik maar even in. Dus ik net beslist een skip van een soort wie een hek hè. Heel lietsmel skipke. Had je toch op een kreersvijfde plak. En die houden daar toch ik wel wat de aansluiting met het podium in het klassement. Komt natuurlijk ook nog wel eens voor dat er een skipper ophoudt uit een hegere klasse, dat er meer terugstromen. Ja, zeker vanuit de zee is het eigenlijk altijd wel dat er minimaal 4 wordt in. Er zijn geen garages, maar het zou samen kennen. Dus dan is het zaak dat je dicht op dat podium blijft zitten. Dat durven zij hier nog een vijfde plak bij zijn nauw oplezen. We hebben hier de 2 gebroeders, nummer 6. Dus hier als je dat de dageraad al weer om hier van de beneden boeien gaat. Dus er nog maar 6 om de bopperste tonnen heen naar binnen. Ja, dan loopt het veldje wel een heel lang uit elkaar. Ja, want zeker had dat je... Als we hier trouwens de waakstom hebben, die wat hier op plakje nummer 7, dan heeft hier 3 pakt in het kruisrak. Dan is pas op nummer 10 bij de orenbopperste tonnen. Ja, dan zitten zij weer in de opwaartse spiraal. Ja, het lijkt erop dat de vrije vogel daar net echt lekker dat groepje voorbij komt. Dan hebben we hier op plakje nummer 8 de singelier en dan hebben zij ik 3 plak gepakt. Maar ze pas op nummer 11. Ja, volgt hier natuurlijk de debutant, maar we zullen steeds stapje voor stapje wat naar voren te skarrelen gedurende de weken. Als je daar ook een protestvlaggen. Dat zal dan aan boord wezen van de Breibek. Hier een plakje nummer Jochenlight. Ik ben dan 2 achteruit zakken. Hier de Alen en de vrije vogel. Kom hier als het 10 en 11 om de tonnen heen. Volgens de Ierts wel, op plak nummer 12. Dan heb die jouw plak verlen. Nou, ik links onder in beeld zeggen we we daar weer aan boord van de Alen. Ja, hier is je wel een loop wel ontstaan, hè? Ja. Het is hele wegens met de Breibek die enorm omheen stuurt. Daar moet de rest dan op reageren. Ja, niks moet, maar anders ben je positie kwijt. Ja, en
soms zit je in een positie dat je gewoon net oors kennen. Die het je moet nooit te vallen, maar... We hebben nog de tonronding van de lege woorden. Dan plakt nummer tredje. Ik maak een protestvlag. Er wel protestvlaggen die we ze pas net zien hebben. Dus dat lijkt het mij dat die krijg in dit kruisrak. De situaties wist binnen. Nou, ik denk dat de situatie van de Breibecks heel net bij de onderboei geweest. Die van de lege woorden zoekt best... maar de Gerrit Ierse kennen wij bij die onderboei. Dat zeggen we dat de Gerrit Ierse zo sterk komt. Maar wat was je nog steeds op de Gerrit Ierse en de Taaiefte. Hier hebben we de Sinnekening. En ik al een reden vragen. Ja, er lijkt het wel een vlagje in het wand te hangen. En waar is dat dan gebeurd? Dit is wel mooi beeldend, zo. De loert erbij. Je ziet wel dat de turen er net helemaal aan binnen. We zitten natuurlijk ook al wat verder op in de wedstrijd. Dus de bemanningen zal wat wurg worden. Ja, het begint lekker trot te waaien nou. Hier de Lonneke. Plakje nummer 4. Hier de Taaiefte. Plak nummer 4. Zal daarachter dan de Gerrit Ierse nog komen. Aangeraad maakt het de klap naar de goal weer uit. Ja, dat zien we hier mooi in beeld inderdaad. Nou, dan hebben we hier even de winnaars in de C-klasse. Ja, dan wie het de Engelsman die hier flint hier woont. Arne Heerschap. Het volgens mij nou ook alles nog woont in de B-klasse. Ja. Daarachter de takkomst met Rien Zwaga. Helaas laat het skip op dit moment het stil. Ja, en als je we daar in 2022 wie het dan de Ebenhezer met Albert van der Pol. Momenteel het skip van Willem Kramer. Het zielt in de B-klasse. Het is toch de dageraad die krijgt wat een betere lijn naar die goal had kunnen zielen. Want als je de 3 haringen die volle leger uitkomt. En dus ik had de dageraad nog wel dat kunstje flikken kent dat zij als enige die bovenboei bol in één keer onheli kennen. En daar liep het al op. Ja, dan zei je nog een volle gruttergat. Ja, want het is nou ik de eenvoud die daar draait. Nou, die liep het dan ik weer in dezelfde lijn al misschien wel een stukje leger. En volgens mij bij de 3 haringen is het de fokkerrouw liep het. Net helemaal goed zijn, maar daar liep het al op. Ja. Is de malheur. Weet ik net wat daar aan de hand is inderdaad. Het liep het mij net dat je in het aandewienste rak je fok inwisselt. Dat doe je vaak voor de wien. Dus dan liep het erop dat er iets aan de hand is. Daar komt ik net heel hut omheen. Het is even nou wat zien. We zullen straks wat meer informatie krijgen. Dan zie ik de wagens net 4 naar de tonnen draait. Als je achter in beeld gaat bloed naar beneden. Ja, je ziet hem inderdaad. Ja, dan weten wij net wat je... Dan is het net gewoon simpelweg de pal even van de lier. Hij gaat nou weer omheen. Je liep het er weer omheen te gaan inderdaad.
Het is wel bijzonder, hè? Het is al de tweede keer deze weekend dat we het juren. Ja, net bij de 3 haringen, maar we hebben op Sleert zeren we per centimeter. Ja, en dan is het hier alweer de dageraad. Die hier met 12 lange klappen om de tonnen komt. Ja, dan is dit denk ik de klasse apart. Dus ja, eigenlijk weinig skippen die hier die niet één keer die tonnen aankennen. Zo hier onder in beeld de tonrondingsjugger van de Breibek. Daarachteraan Harry Heidsma, maar de Alen. Daarachteraan komt dan de vrije vogel. Zeker even nog daar een gotje weer, maar dat wie er wel. Dat wie er wel. Het wordt het net aan. Nee, dat is ook verstandig van net. Hè. Dat altijd al meer in dan als het verder protest in de buurt. Ja, daar het vakje klapper in. Proberen maar een liedje op zit er een beetje erbovenuit te komen. Yes, de euro's eruit klapperen. Als we hier de Iert wil hebben, volgt er de lege water. Plakje nummer 12 en tredje. Ja, dit is toch denk ik weer de vrije vogel die zichzelf redelijk klemshield bij deze tonronding. Ja, en hier wij het roer dat zij eigenlijk iedere dag nog op het podium shield hebben. Dat zou hier net gebeuren. Nee, dat weten we wel zeker. Je shirt het inderdaad. Dan liggen ze daar wat onder de alen. Daar zou ze dan ook wel wat last van hebben. En daar achteraan komt de Ierts wel. Dus zo is het, daar kennen ze net vrij verdraaien. Maar die maakt het zelf wel de beslissing om voor te gaan, de Ierts wel. En dan shield net lang deur is je. De vrije vogel giet ik al. En dan gelijk mooi. De vrijheid in. Ja, als je zo onder die voorganger liggen, dan heb je daar een bult last van. Dan is het zaak dat je daar zo snel mogelijk bij waar draaien. Zodra de mogelijkheid er is. Of je moet een hele verkeerde klap inzielen, hè? Dan dug je dat net. Dan moet je even overleven. Maar in dit geval ken dat wel uit. Ja, hier hebben de 3 haringen. Inmiddels de vak weer omheen. En shield weer. Ik weet net, we weten net wat er gebeurd is. Maar zo liet je hier nog mooi voor de eenvoud te lezen. Dus het er in ieder geval geen plakjes mooi verlen. Nee, alleen maar de wat tonnen. meters. Alleen nog, god, maar de voorganger is wel weer een stuk groter worden. En hoe dicht komt Willem Posma met de zinnekening bij de eenvoud? Want die is weer achter in beeld al, hoe stuurboord. De eenvoud zal nou naar bakboord draaien. Komt de zinnekening der verdel. Dat wordt spannend. Want daar hebben we de eenvoud. Achter de 3 haringen. Ja, dan wordt het er inderdaad spannend bij die tonnen. We jaren bakboord. En wat doet Willem Posma? Ik denk namelijk net dat hij de verdeel gaat. Hij stuurt al wat op. Dus hier, dat is de Lonneke. Ja, hier hebben we het mooiste aan de situatie. We zien hier het fokje al klapper in. Van Willem Posma. Maar hij zielt terug. Ja, en dan moet Willem Posma er wel wijzen. Die moet dan draaien. En dan is het alsnog Remy die Boer die je draait, maar de eenvoud. Die kan protesteren en dan is het de zinnekening die je fout is. Ze moeten weer natuurlijk wel rondom om de tonnen te draaien, maar dat hoeven zij zeker net het wel, de eenvoud. Ze staan volledig in hun rug om je gewoon terug te zetten. Ja, ik denk net dat ze protesteren. Nou, dan mooi de zinnekening der van gelok spreken. Hebben zelf wel een protestvlagen in het wand hingen, maar dat wie al van een jerdere situatie. Als we hier de Lonneke hebben. Ik krijg net die ton in één keer heel goed, dus die maakt je nog even een klapje. Nou ja, die header ik wel aardig rond ervoor.
als we hier terugkrijgen van de mensen die hier buiten staan. Dat er bij de 3 haringen weer 2 bemanningsleden op boord slaan. Ja, en in de EFKS betekent dat je die zelf weer opheljen moet. Dus ze hebben de fokken naar beneden gegooid om gewoon de gang uit het schip uit te heljen. En om de meesten weer aan boord te hijsen. Oh, dat is dan een strakke actiewest. Dat is wat dat betreft vrij rap slagen. Dat is een knap ding, want ze hadden net een plak met verlen. Dus dat is wel een bijzondere situatie. Misschien na de wedstrijd wel eens wat meer roeieren. Als we hier de waagsdom hebben, plakje nummer 6. Dus ik die plak pakken weer in. Ten koste van de 2 gebroeders. Die we weer omzakken naar plak nummer 7. Daarachter dan de singelier, plak nummer 8. En dan hebben we voorlopig weer even niks. Ja, hier hebben we inderdaad de singelier. Start op nummer Johan, zak hem weer om naar 11, maar wat je nou weer op plak nummer 8. De dageraad is inmiddels alweer om de onderboei heen. Wat voorzichtig is op de klok sjuggen. Dat is zo het samenwijzen kennen dat de dageraad zijn laatste raak in shield. Ja, want dat weet ik zeggen, hoe groot dat de gotten worden binnen dan, of binnen worden dan, ja. Dan lijkt het mij dat we hier straks finishen. Ja, want ik denk dat de laatste daar wel, dat zal meer dan 10 minuten wijzen dat die erachter zitten. En dat is eigenlijk wel bijzonder, hè, met deze omstandigheden. Dat die gaten zagrut worden. Vaak zien we maar lichter waar juist de grootste gaten. Nou ja, er stiet een mooie constante bries, maar de dagen ja, die luidt gewoon ten opzichte van sommige skippen haast de oren al raak voor. Dat is wel vrij extreem. Even zien waar de vrije voerlazen uitkomt. Ja, want dat is natuurlijk ook wel even... Die zullen je links in beeld verschijnen. Ja, shubbers inderdaad. Maar ik denk dat de alen er wel voor deel komt. Ja, want we zullen daar eigenlijk vlak achter het mesje een beetje rustig van shubber de tonnen lezen. Ja, op bliksem, dat is hem al, ja. Dus ja, dan gaat de alen daar vertellen, maar dan ligt het ik de lege woorden daar bijna wel verteld again. Ah, dat kan wel spannend worden. Is het natuurlijk wel de vrije vogel die hier op bakboord komt. De alen is hier om de tonnen heen. Dus die noteren we hier op. De lege woorden die hoe start giet. Ja, dan draait hij hier inderdaad. Of moet je ze een opzitten? Nee, het is de vrije vogel die daar al bij de ton is. Dus die draait hier nou omheen. Ja, dan is het de alen op plak nummer Jochen. Dus komen die ik weer een plakje op. En dan zit hier de vrije vogel op het zien. Dus komen ik een plakje op. Dan zit hier de Iertswel die hier op bakboord komt. En dan ben ik de breibek even kwijt. Die heeft daar dan een aantal plakken verlen. Ja, die zal aan zijn bakboord nog wel komen. Ben je bij de nummer 2? De 3 haringen. Ja, ik zei Zielen hier nou haast een... ja... Ze hebben net volle voor, of nou ja, de dageraad is een heel lang voor hun. En achter hun hebben ze eigenlijk ook net heel volle. Nee, heb een mooi groot gatslijn. Ondanks dus het voorval. Nog steeds geen ijzer op finish krijgen. Maar
lijkt het me haast dat er wel ons zit te komen. Dus als je naar de tonrondingen, dan bij de boppentonnen, ton nummer 3, dan is het er de Ierts wel op plakje nummer 11. Volgen door de lege bodem op 12. Dan de Breibek op 13. Dan heeft die fjouwe plakken verlen, dus dan zeg ik dat zij een protestvlagen hebben. Dus er is vast iets gebeurd. De eenvoudige plakterij bij de onderboei. Die hebben een lietsgotsje naar de nummer 4. Willem Posma. Volgens mij zie ik ergens een finishvlagje. En dan is het de nummer 4, de Lonneke, die echt de waaksdom alweer op een kont heeft. Ja, die liep het hier knap naar voren te zien, de waaksdom. Het is straks wel even zien hier bij die tonronding hoe dat uitkomt. We hebben hier in ieder geval de zinnenkening van Willem Posma, die er nog vrij omheen komt. Dan de Lonneke komt er achteraan. Ik kan nu vanuit deze positie net helemaal zien hoe de skippen daar nice moet lezen. Ja, nou de loert eruit. Ja, dan zat die hier ik vrij eromheen draaien, de Lonneke. Ja, ze hebben nog een lietsgatje naar de waakstom. Maar die man erin een hut. Ja, en dan krijgen wij terug dat het nou nog 1 cruiseraak is. Want de finish leidt erin. We hebben de Lonneke. En daarachter de waakstom. En de 2 gebroeders. Dat bij de nummers 4, 6 en Saan. Maar vlak daarachter werd de Singelier. Ik wat hoe boord hing bij de 2 gebroeders. Ik denk dat het de Zwitsloper is. Ja, hier hebben we bij de dageraad. Ja, die zullen... Dus je hebt al een redelijke knik op de score. Ja, dus die stomen naar de finish. Ja, die grietje onbedriegen richting het eerste plakje. En dan vol vertrouwen naar de Lemsterbaai. Ja, want als wij dan even sjuggen uit het klassement, dan hebben zij ik al een dooioverwinning. En staan op dit moment 12 in het klassement. Nou ja, maar de iets mindere uitslag van Joert van de Vrije Vogel dan... Ja, die meisje is natuurlijk wel voor het oude, dus ze zal voorlopig nog op 12e plak bloeien, maar er zit nog genoeg in de komende dagen. Ja, er zit natuurlijk wel dat de Vrije Vogel zich geen fout meer kan permitteren. Nee. Ja, dus je hebt inderdaad het finishkip met het blauwe vlagje erin. En de bopperste tonnen. Dus het is nog een 30 meter tot de finish. Ja. Dus ze hier heel blijd wezen. En daar heb je het schot. Ja, en dan pakken zij hier een tweede dooiwinning. Ja, heel knap. Foutloos. Ja. Goeie start. Goed is de cruiseraak. En daarna net zoveel fout in. Ja, want als je hoe god dat zij slime hebben, dan wint zij het wel de klasse apart.
Ja, want het is de 3 haringen die daar echt 4 achter ons zit. Dus die zien we hier helemaal linksboven in beeld. Nou ja, die boeien echt weer een heel ander ziel, hè? Ja. Ja, want dat is juist... Nou ja, hij komt 4 boven het finishskip uit dat er zelfs een lijn tros zet. Dus... ja, dat zijn alle jaar extra meters. Die zou straks ik mooi een grote knik op de scoot richting de finish varen. Als je hier de Iert wil hebben, die moet dat cruiserak nog in. Stuurt hem hier om de tonnen heen. Ja, nou heb ik de timer net zetten, maar... Nee, ik net. Dit is wel een heel groot gat wat de gast me hier gaat maken. Die hebben azen het skip al helemaal oprommen en dan met de laatste nog finishen. Ze kan wel haast een lemmer wezen. Je werkt al een dikke knik op een score. Als je daar achter in beeld ziet, de Sinnekeen die is wel een stukje jaren draait. Ja, en Candy daar maar de eenvoud nog bedriegen. Dat zou wel heel knap wezen van Willem Posma. Ja, de beelden vertekenen natuurlijk altijd wel wat. Maar hoe Willem Posma hier als een gek omheen snijdt. Zo lijkt je wel aardig dicht bij elkaar te komen daar straks. Dat is natuurlijk wel... Ja. Ik heb het wat beter, Sjen. En dan komen ze aardig dicht bij elkaar. En dan zie je wat het gevaar is, hè, van hoe die leelijn in de zielen. Als er een onder die is, die woljedder draait. Ja, die maakt het saffele meters goed dan. Ja, want we zien daar in het midden van het beeld ik de Waaksdom. Die is meer in het midden van het veld draait. Die maakt het daar toch de inschatting een stukje lietser. Dus die ken je ook nog wel eens... Maar het is nou toch Willem Posma die heel bot les krijgt van de eenvoud. Dus dat rint voor Remy de Boer maar Cicero. Het is natuurlijk net dat de Waaksdom je de voorste kan bedriegen. Maar die kan je misschien nog wel een plakje opscowen. Ten opzichte van de Lonneke. Ja, want die zielt nog verder terug. Dus hier de nummer 2 haast door de finishlijn hebben. De 3 haringen. Moest even de vakletterzakje om 2 bemanningsleden op te pikken die op boord winstlijn. Nou, dit is lekker een gelaten stemming. Ik denk toch wel dat ze heel erg blij binnen. Ja. En daar is ook wel politie aan boord. Na hun mooie eerste plak op de inhaalwedstrijd pakken zij hier nou het 2e plak. Dus ik zei hier goede zaken voor het klassement. Is de Waaksdom die nou weer omdraaid is? Dan hebben we hier de nummers 3 en 4 in beeld. Dat binnen de eenvoud en de Sinnekening. Dus dat denk ik al een minuut of 4 er binnen. Nadat de dageraad is finished. Dietje Roestag. Ja, ze bezieken het aan alle kanten om naar voren te komen, maar het betelt het hem net heel erg uit om nou te. Nee, daar ligt het nog net op. En het is hier de Waaksdom die voor de Lonneke deel gaat. Ja, dan zij wel een plakje pak te hebben, maar hun tussenslag. En dan draaien ze de Lonneke mooi op haar hasses.
betekent dat ze hem eigenlijk in de wienbaan lezen die de Lonneke heeft. Dus dan is hij daar En dat just vet bij de Lonneke. zeker les we hebben. Dus de juiste Lonneke ik al wat oerijn komen. Heel erg op en neer, de waakstom. En hij kent nog volle skever. Volle schijver. Ik heb er een keer weer op mij zield, op een lemmer. Toen was dat ik mooi hut. Maar het is geen moment bang geweest, toch? Nee, zeker niet. Dus we hier de eenvoud hebben. Die finish hier op een mooi treddenplak. Die tweede bij die inhaalwedstrijd. Ja, Dan zullen we toch wel wat oren skippen. Zullen we toch wel wat oren skippen vrienden, hè? Altijd Ja. wat hudder waait. Dus hier nog even de finish mooi pakken van de Sinnekening op plakje nummer 4. Willen wij je weer bedanken voor het Sjen. En dan gaan we nou weer om naar Maaike. En dan gaan we straks voorbeschouwen op de B-klasse. Scootje Dageraad wint het de C-klasse op de Tjukamar. Mooi. Rijn, nou maak ik even in de war, sorry. Rijn Wiebe-Leenstra, vanzelfs, Lokweeske. Ik zie het even al die namen in de holle inderdaad, want Dini Visser, Lokweeske, dat is die Joet. Ja, dankjewel, dat klopt het. Ja, Ja, en wat leuk dat je Joet bent dan. ja jong, het is, wij hebben je oors nog wezen. Mooi Grutte Maar, een hoop wien, scootjes, Sintje erbij. Dus ja, Heb je er weer zin in? zeker. Ja, heb je een beetje volgen tijdens de wedstrijd, want toen is het even een restdag voor jou. Ja, het was hartstikke spannend. Ik wist net wat ik eerst al les. Vooral die inhaalwedstrijd, daar gebeurde zo volle. Dat hier ik nog net eerder mee maken zou. Dus ik heb er wel van genoten, ja. Mooi, nou hoop je dat we Joet West dan een mooie wedstrijd krijgen in de B-klasse. We zullen eerst even rond op de C-klasse hier. Ja, Wietse, er gebeurde een heel soort nevens mij. Zeker. Nou, wat vooral gebeurde is dat er 2 gongen op boord bij de Treije Jerringen uit Enkhuizen. En ja, die moesten dan zelfs oppikken. Hè? Dus de vakgong naar onderen zijn we meestal weer oppikt. En dan toch nog zwaarder worden. Dat is wel knap natuurlijk. Ja, heel knap. En eerste dus, ja, dat wie de Gaasmer. Hier niet een mooie wedstrijd vanuit de start bij? Ja, volgens mij wel. Ik weer wat letter op het wetter. Maar die heeft volgens mij onbedriegen gewoon een kop zield. En als dan een goede start heeft, dan we hebben een unicum, hè, mooi het Songlass hier bij de IFK's. Ja, zoals de SK's, IFK's, het groeit allemaal naar elkaar. Ik een jaska van in een week hek al aan. Ik zag het Dini Visser is hier. Dini Visser is hier, ja. dat is toch machtig. Oh, je knippen naar Ja. de SK's. Nee, super. Nou, dat wij een Songlass zielen, dat is wel uniek natuurlijk. Ja, en als het dan Varon luist, dan is het wat makkelijker om vol te houden. Ja, maar die Jaske wil ik al even naar verwijzen. Hast u dan een beetje de Sinnekening hier in de gaten? In de Ja, C-klasse? zeker. En die hebben machtig zield nou. Sinnekening, het orenskip van Husum. Leuke skipper Willem Posma. En die heeft nou een mooi 4e plakje het die zield. Nou, dat zal zo wel blij maar wezen, denk ik. Ja, want Dini, het Songlass wordt wel vaker zield in de SKS. Is het wat minder leuk de laatste tijd? Ja, wij hebben dit hier wat orenbaan erbij. Zelfs een dubbele gate. Nou ja, dat is voor de tacticus hek jij het wel heel dreig. Maar voor het publiek en voor de liefhebbers kan je er wel van genieten. En ja, het Songlass, dat is natuurlijk een veilige keuze. Maar dit waartype, dat werd net gehyped in principe. Dus ja, dan maar dit waar is dat heel verstandig, denk ik. Ja. En de wien die bloedsteen, die kan misschien zelfs nog wat onloeken, geloof ik. Ja. En dan bloed die baantingster ik wel inlezen. Ja, goed, ik ben de wedstrijdleider net. Maar ik kan me indenken dat dit een veilige kar is. Ja, Wietse, ik ga even waarom nooit teasje. Want die wedstrijd weer voor Jim ongelooflijk. Jim hebben binnen de finishgang waren net afsketten. Uiteindelijk werd er al vaker nog gehoord. Hebben het protest woen. Je bent alsnog eerste. Maar wat gebeurt er nou als je als eerste over die finish gaat en doe juist geen Scott? Wat gaat er dan door die hinnen? Ja, en hoe, hè? Het wie zo bijzondere start, de wingong hinnen weer en
En dan ben je zo gefocust om een goede start te hebben. En het kwam precies uit. Die wien draaide precies in dat eerste kruisdakje. En dan varen gewoon u erin kennen. Ja, en dan ging een schot. En dan denk je van, dit kind toch net. Zal die man bij het geweer, hoe die net meer weten hoe die shit bent. Of lijkt het dan nu zo? Nee, er kwam een woordje bij ons. En dan wie inderdaad wat met de bemanningslist. Nou, daar hebben we geen protest, maar we verzoek om verhaal hebben die en blijkt dat er wat verkeerd ging is. Maar we Gelijk kregen. Gelijk kregen gelukkig. Ja. En daar toch nog eerste jaar. Ja, en dan best wel heel nog blij. Die emoties die gaan echt op een Delftse, nee, of niet? Ja, ik heb wel eventjes wat. We moesten nog een handje herinneren voordat we bij de bemanning waren, maar ik heb wel wat kreten uit. Ik denk dat het kanonschot is loert, maar mijn schreeuw wie ik te jaren. Ja, en je mocht net nog het kanonschot zitten of wie dat ook al hier gebeurd? Nee, nou, Jilles wie zelfs te letten varen, want die wie bij de bemanning en alles hebben. Maar we hebben een oor-eigenaar, we hebben 5 eigenaren. En een oor had het dieren, want die koer krijgt op die het wezen gelukkig. Ja. Maar die had het ik verdienen, want die had ik het werk aan dat schip om dat in de vaart te krijgen. Nou, dan is het mooi dat hij dat waar mocht inderdaad, een eretaak. Dus vrouwen Jantje alsnog eerste. Dat ziet er goed uit voor je in het klassement in de Grutte A. Als we zeggen nooit de B. Hoe liep het hè? Want we varen Joert eigenlijk de wedstrijd bij nooit bij in Ouwloeken mooie. Ja, zeker. Ja, dan wordt het weer een heel oorspultje als de minste wedstrijd Ouwloeken mooist. Nou, het waait wat harder. Dan komen oren skip en komen we naar voren. Ik denk dat de plaatselijke favoriet Enne de Vries, maar de trein het warpen, dat die het je goed dwaansil. Die ken je trainen, die kent elk hoekje van hem maar. En die had ik een skip voor wat huddere wien. Dus ik denk dat die het goed dwaansil. En ik verwacht ik wel eens dat Wietse Heerskop misschien zijn broer uitroeven kan. Die had ik wel een wat breder skip, een mooi vormd skip. Ervaren bemanning en ik denk dat die misschien ook wel eens het goed was. De Grutte, Griene, Geert, die kennen, maar dus je het ik in de gaten houden. Ja, die had een apart green kleur, of net? Krijg je de rest? Hij wil graag een beetje zich onderscheiden, nou, en dat doet het goed zo. Ja, mooi. En dan heb ik nog de kijkersvraag, de joggersvraag. Heb je nou een vraag van, we hebben het nou over die commentatoren, wat voor begrip jij nou weer? Ja, stel gerust die vraag hieronder in de reacties. En dan kan die voorbij komen en dan stellen we die vanzelfs. En nou is de vraag, Wietse en Dini. Wat had die zwarte vlag in Juster? Ja, Juster, hier hebben we een zwarte vlag erin. Wat betekent dat? Ja, we hebben 4 minuten schot. En dan gaat de vlaggen, dat is een red-wit-blauwe geblokte vlag. En dan op het 4 minuten schot wordt er bepaald van... krijgen we een extra instructie hoe we starten met de. En dat kan wezen de Japanner, geel mooi zwarte stip. Dan moest als het vals is, buitenom. Maar dat het te vaak gebeurt, en nou hier een week dat er nog weer een wedstrijd nooit de A-klasse komen moest. Dus dan zei de wedstrijdorganisatie, we hebben nou 2 keer al heel vals. Gewoon, je bent te gretig, je hebt alle die line al hoor. Dat moet nou stoppen. Dus dan hebben we een extra zwiere straf en dat is de zwarte vlag. Die wordt heesen op 4 minuten. En dan weten wij, als we noten betiert binnen, mooi we net meer mooi doen. Ik had de wedstrijd eruit blaast wordt, mooi we net meer mooi doen. Het lijkt mij dat dat wel behoorlijk tussen de eren zit, Kim. Want dan was dus echt net betierd wezen. Nee. Binnen skippers dan juist ik weer wat voorzichtiger? Ja, dat zeg ik wel bij de start. Dat ze volle rustige rondkwamen. Ze stonden alle keer op de zwun om te remmen. Ze wieren jeder bij de line, maar met minder gang. En dat ging volle controleerde ons. Ja, Dini, is deze vlag er ik in de SKS of is dit echt vanuit de internationale regeljouwing? Ja, dit is de SKS broekt die vlaggen net. Wij hebben wel de Japaner, die heet eigenlijk ik hoors, maar wij noemen hem ook de Japaner. Ik weet net hoe die hoors heet. Nee. Maar die broeken we wel, maar de zwarte vlaggen broeken wij ook net. Nee. Maar is er wel een regel bij je die hetzelfde budget eigenlijk? Dus als het betiert is, dat dan gewoon eruit lijst? Ja. Nee, die hebben we net. Die hebben we net? Nee. Je bestaat het is, bij treien, meer dan treien skippen, dan is met de starter opnieuw. Ja. En de meisjes hier, ik wil eens horen keuze zien, zeg ik. Dus dat vind ik wel nieuwsgierig. Maar dan is het gewoon opnieuw en anders is het individueel. Ja. En buitenom is buitenom. Ja.
Maar het is wel te rechten dat het hier broekt wordt. Nou, Justerwiet zeker. Justerwiet wel een logisch moment inderdaad. Het waaide hurt, dus ja, dan is de afstand tot de lijn gauw te liets. En er zit wat tijdsdruk op, dus ik snap de Ricard wel, ja. De B-klasse dadelijk, is het nog spannend? Want Anne Heerskop die het al in en nog maar ietsjes vat. Ja, joe het weer? Of, dat zou samen kennen natuurlijk. Maar ik denk dat er ik wel oorkondershebbers binnen. Er zijn natuurlijk altijd lokale favorieten. Maar er is nog op alle plakken is er wat te winnen. Het zit er relatief dicht bij elkaar, denk ik. Nou, we krijgen de oude er nou bij. Dus dan krijgt weer een nieuwe dynamiek in het klassement. Dus ik heb er zin in. Ja, en spannend blijft het wel, hè? Want dan hebben we nog die inhaalwedstrijd ik zag bij Sleert. Wat een griebers bij die ton succes. Want stuurbord troffen, protesten erin. Wat dachten toen dat zegt dus? Ja, ik denk, oh jeetje, wat gebeurt hier nou? Ik kan me dat haast niet voorstellen. Ik bedoel, het is net zo dat je die scootjes voor de kop sjuggen of zo. En de rond in skatten, ze is toch net voor het eerst. Dus ik dacht wel van, wat gebeurt hier nou, hè? Maar toe maar. Wij sjuggen net, je sjugget ik net al heel goed op de camera's en op de beelden. Maar bakboord, stuurbord situaties, dan moet je net zeker. Maar dit waar type joert, moet je daar geen risico's mee nemen. Nee, hem een beetje paraat hoe dat eindigen is, maar die protestsituaties wietsen. Ja, net volgens mij winnen er 4 protesten. In skip het zelfs 2 protesten krijgen of DSQ's daarvoor. Dus, is dat uniek of gebeurt dat vaker? Ja, Beltjesdag, hè? Ja. Dat hier nog wel voorspeld. DSQ's op de broek, ja. Ja, wat misschien ook wel is, natuurlijk, Sletterman Mar is de droegste mar die we hebben. En daar toch reageren die skippen ik wat oors. Nou, die gaan wat trager en die zwemmen kan wat minder jip. Dus als je dan draaien was van je, dan duurt dat ik langer. Dus saait meer uit en dan komt minder snel weer op gang. En, dus dat het met de ervaringsregels ik wel wat te krijgen. Dat stinkt dat die skippen oors reageert dan dat het ons doet daar op een mar. Ja. Dus de skippen die daar goed op onpassen kunnen of dat goed inschatten kunnen, die komt er verder mooi. Ja, ik geloof de verwisseling en de eeuwtje 2 die hebben dan dat protest van hen, bakboord, stuurbord situaties. Ja, eeuwtje 2 verwisseling en dat was bakboord, stuurbord. En ik weet net wat toch de Uterstriet eruit trekken is. Wat voor situatie die weer, maar die hier ik een DSQ. Nou, ik ben benieuwd hoe het op dit wetter wordt. Het is ietsjes dieper, maar nog net helemaal heel diep ook, hè? Nee, het is een beetje dieper, maar haast vergelijkbaar met Heeg. We gaan net naar het Gemaalta, daar hebben we het nog een stuk dieper. We blijven Varregul ook. Maar het is wel een grutte mar. En er kan wel een heel mooi lang kruisrakje in. Waarin we hopen dat we meerdere oerstagen zien. Want dan wordt het tactisch heel leuk. Ja. En hopen we natuurlijk dat we nog wat verrassingen krijgen. Nou krijg ik terug dat de Olympische baan erin loopt. Dus het wordt dan toch geen songles meer, Dini? Spietig? Ja? Te gerren komen we er wel. Ja, je komen er wel uit. En misschien, we zullen zien wat er daadwerkelijk in loopt. Maar dat het een Olympische baan is. Bist u er blij mee, Wietse? Ja, ik denk dat ze dat hier duggen. Misschien, dan denk ik bakboord om en dan dus een gijptonnen bij het gemaal. Dat daar het publiek het goed schenken in. Dat is wel weer mooi. Nou hoop ik wel dat we in de baai van Lemmer gewoon 2 keer een gate krijgen. En welke hoop is dan voor de Grutte A? Als wij vallen, dan moet je van mij lekker een songles zielen. Okay. En als we net van onlissen, dan wil ik heel graag een gate. Nou, we hopen dat de wedstrijdcommissie mij luistert, hè? Ja, succes. En geniet ik van je wedstrijd. De B-klasse dus, dadelijk hier op het Tjoekemar, IFK 2026.
IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Als je je bijl nooit slijpt, word je een oude man met een botte bijl. Als het te laat is, slijpt iemand hem voor je. Dan ontdek je hoeveel sneller het al die tijd had gekund. En dan doe je de verloren jaren inhalen. Wees geen botte bijl. Slijp je digitale gereedschap. Studio1.nl. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Bouwen! Ja, dat. Bouwen. Wij bouwen. Zo bouwen wij woningen, kantoren, bruggen, fabrieken en scholen. We onderhouden en verbouwen. We restaureren en renoveren. En dat allemaal op een duurzame manier. Kortom, we geven letterlijk onderdak aan alle facetten van de bouw. Wij zijn Friso Bouwgroep. Grutsk. Wij zijn trots op ieder project. En het gaat ons niet alleen maar om het eindresultaat, maar ook de weg ernaartoe. Immers, om een droom tot leven te laten komen, moet je het zelf aanpakken. Op je eigen manier. Bij Kooi wachten we niet af. We willen de kartrekker zijn, ook in duurzaamheid. Want beveiligen is meer dan opletten. Het is verantwoordelijkheid nemen voor mensen, voor morgen. Het Kooistadion deed het voor. En voor iedereen die volgt, is de lat hoger gelegd. Kooi. Rest assured for a secure and sustainable future. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifpuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Roerrijp. www.idema.nl. Op zoek naar de scheepswerf van Noord-Nederland? Welkom bij Multiship Holland. Vanuit Harlingen verzorgen we onderhoud, reparaties, refits, straalwerk en coatings voor een breed scala aan schepen. Van robuuste werkschepen tot exclusieve jachten. Dankzij onze moderne faciliteiten en een hefcapaciteit tot 100 ton kunnen we snel schakelen en efficiënt werken. Heeft uw schip vakmanschap nodig? Neem vandaag nog contact op of ontdek wat wij voor u kunnen betekenen via multishipholland.nl. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Goeiemorgen allegeer vanuit Friesland en
alle oren plakken in een brood. Welkom in Ichtenbrege bij de B-klasse van de IFKS, de Iepen Friese kampioenschap en scootsenzielen. Op het joeken maar, waait Joet. Een krachtje fjouwer vlagen 4 en we zielen Joet een Olympische baan. En we gaan bakbeton. Tjinne klokken in. En een budget, vanuit de start gaan we naar Bonnie, Boei 1 opkruisen. Dan gaan we Rommewien naar Boei 2 om daar te gijpje naar Boei 3. Daar we kruisen en dan gaan we direct van Boei 1 naar Vaardewien naar Boei 3. En dat duggen we nemen dikwijls een appelflap frikandel onder mij de finish. En ze duggen dat, want dan kan die Boei 2, die gijptonnen, die kan mooi dicht voor het publiek bij het gemaal. Zodat die mensen exjuggen hoe het de scootjes Joet zielen zullen. En Dini, wat denkst u dat het goed ducht, Joet? Ja, ingewikkeld. Ik denk dat er een heel soort mooie kanshebbers binnen. Ik verwacht ze natuurlijk wel dat Oorne Heerskop het goed was heel. Maar ik de Truidwarpen, die verdenken we wel van kwaliteit Nieuwert. Ja, lokale favorieten die, hè? Ja, dus dat zou mooi wezen. En ja, doe maar. We hebben ook wel een hoop verrassingen elke wedstrijd. Dus ik ben benieuwd. Ja, nou, ik hoop dat het een beetje verrassen zal. Het is toch wat oor waar berucht natuurlijk. Hè. Ik denk dat we deze Huddewien nog net horen. Hè? Nee. Dus ik ben heel erg benieuwd wat er zal gebeuren. En of Orne Heerskop ek Safvolle Uderin kind als Joet. Ja, nou ja, we zitten al in de 4 minuten. 3,5. Ja, hij krijgt de Japanner heesen jongen. 3,5 minuut. En wat doen je hem op snits, Dini altijd? Altijd hudden waaien. Wat kiest dan eigenlijk het wan aan boord om dat beter te handelen? Nou ja, we hebben natuurlijk een bepaalde combinatie foxile. Dus die zie je daarop uit. Wij hebben dan ik nog de luxe dat we een lichte en een zwiere geek hebben. Dus dan wordt er even een zwiere geek on die in. Nou, even een paar extra handjes bij de scoort misschien. En bij de hals, zodat ik bij de lieren in, bij de onderliek in zit permanent, zodat die vlaagjes ik wat mooi opvangen kan. Ja, en een handjes extra meenemen, dat ken nooit niet meer, maar dit waar. Ja, ja. En uiteindelijk had het echt net ooit kunnen reven, maar dat is wel de last resort, is maar om in goed Fries. Ik ben benieuwd of we nou als kippen reven zullen. Het spant erom, hè? Ja. Ja, want wat ze eerst duggen is ik nog het zeil wat strakker ronstroppen. Ja, onderliek wat strakker. Sommigen die nemen misschien nog wat ballast extra mooi. Ja. Nee, we zeggen wel inderdaad de Japaner. Dus we gaan buitenomregel is eerst van kracht. Ik ben benieuwd of ze Joet in één keer verkomen. Ik denk dat ze gretig binnen. Juster mochten ze natuurlijk net zielen. Hier hebben we een restdag. De meesten konden dat ik wel broeken, had ik zeg, hoe groot feest het wie in het intervals leert. Altijd goed. Ja, maar ik denk dat ze wel wat gretig binnen. Hoe is het hier met de tipgang? Want we hoorden wien en zwitstek is ook wel een lekkere combinatie. Hoe gaat het hier? Want ik ben je net zo bekend. Nou, het is een grut maar over het algemeen is het ongeveer 2,20 meter, onder mij 2,60 meter jip. Dus dat zwart, dat rekt het wel als de groen. Ja. Maar het is wat jipper als de slettermama. Dat kan al gauw. Ja. Hier hebben we de favoriet, Orne Heerskop. Nou, ze hebben zien hoe de lijnposities is juist. Ja, ze zie je me wel wat op de tappers. Ja. Nou, ze draaien nog net echt in. De meeste binnen goed stuurboord. Boven bij het skip Boven weer. bij het skip binnen eerst al het wachtje. Het lijkt erop dat het wat drokker is bij het startskip. Dat het daar een beetje gunstiger is. Hier gaat de Japaner naar onderen. Nog 1 minuut voor de start. En dan is het nou de taak om op het juiste moment het zeil en de fok aan te loeken. Dan kiest eerst nog een beetje dwars uit. Maar daarna krijgt we gang. En dat exact timen, we schuiven ik op de opstekker in steen om er maar voor te zorgen dat we net op tiert of te betiert over die linie gaan. Rug onderin, schuiven we een oranje tonnen
En het stadsschip, het Giele stadsschip, daar lijkt ik een oranje tonnen. En daar moet ze net terug. Want mij de 0. We hebben nog 20 seconden. De meeste skippen binnen op bakboord. Die beginnen al een beetje gang te maken. Ze wiet ze eerst op. Loek de scoort on. Er zitten wel 3 of 4 man die jouwen alles om op die te onderloeken. De F, die heeft hem al strak. En die maakt het nou al gang. Die hier oeren erin. Hij heeft alle ruimte om te accelereren. Wiet ze eerst op zit ik al mooi heeg. En het liep het op. Een skiëne lijn. Keurig. Keurig, netjes. Ja, dan wien ik een paar fiesta te let. Ja. Jelle los, maar de skeerkel onder andere. Warpen. Nog Zit ik in de tweede lijn. Draai het warpen, toch echt in de tweede lijn. Je pop in, Bas Krom en Blauwhuis. We kregen al oranje koelkikken van Blauwhuis. Ik ben even nog visite, joh. Ja, we ben verwend, want hier is ik oranje koek mooi. Ja, klopt. Het is toch een traditie die Geertje de Vries van Omroep Friesland het is dit. al zetten net, hè? Een trend, ja. Je kunt het wel waarderen, maar na deze 3 weken... Dit komt er wel op hoor. Met er wel weer wat gebeuren, ja. Jelle los, kies direct. Het de minne start en kies dan direct voor de stuurboordslag. Want dan heeft vrije wien. En dan hopen dat het goed bij die poppentonnen komt. Want het is echt dregerin te schatten. Als direct naar stuurboord is, dan is het heel erg lang inschatten. En de wien die gaat heen en weer. Maar het is heel dreig om in te schatten. Vaak neemt dan wat meer zekerheid. Ziels wat langer terug. Maar daardoor kunnen de skippen die wat langer op bakboord sturen is, kunnen beter inschatten en de voordragen. Dat is het spultje. Jerik, de orenkant op. Gerrit de Vries. Dit heb ik niet een steward aan. Wat heeft het verschil? Ja. Hieronder. De Eelkje 2. Die is zo gramietig wezen als in DSQ. Ja, juster. En liep het nou wel een hele mooie start te hebben. Maar ken ik de snelheid van de F uit de strijd, uit Friendship, van Gerrit Huisman. En vooral denk ik, Pietje Heerskop. Hij kan wel ontspannen worden. Toen ik even terug niet van Dreggen roem, zei ik van, nou, ik zal daar even tippen. En, bestje. Maar dat hij nou aardig goede papier heeft, maar ik die daar poppen, dat liep het dan de Lietse Lies. Die kan krek wat heger, dus als Lietse nou een stuurboord kiert, dan kan hij er net verdeeld, denk ik. Ik denk dat die krek nog wat beter is. Oh, maar daar giert de Lietse Lies al naar stuurboord aan. En hij stelt verdedig je op gewoon een heerskop. Dan zie ik daar in het midden poppen in het beeld dat er een futguide is. En die draait een rondje. Misschien komt er wat verkeerd bij de start. Dat hij zijn straf neemt. Ja. Elkje gaat terug. En de uit de street. En heerschap. Zie. Nou is de hele vloot oorstuurboord. Dan kunnen we nou goed zien wat er een beetje uitrent. Ik denk dat het dichtst bij de tonnen nou de Lietse Lies is. Maar volgen terug aan een heerskop met de Engelsman. En dan Wietse heerskop. Maar de Grutte Geert. En, we moeten nog even audio achter natuurlijk hoe ze op die tonnen augeren. Want het liep het ik wel dat de uit de strijd, dat die vrij dicht bij die tonnen uitkomen zullen. Dat is gewoon mooi in track and trace. We kunnen haast een rechte lijnen loeken tussen de fjouwe koprenners hier. Tje. Alle skippen in haast in een rechte lijn naar de tonneta. En vind ik wel nu van te zien dat je voor de Eelkje en de Ute Striet een beetje mooier rechtop zielen. Maar de Grutte Geert hier krijgt af en toe een dikke puste erin, kiet aardig scheef. Ik het wat meer druk daar te hebben. Ik kan een beetje zien on het wetter. Hij zit aan een ronde van een wolk, daar waait het vaak een beetje hudder. Hier hebben we de Engelsman en de Lietse Lies in gevecht. Kan de Engelsman dan voor bakboord draaien op het dier
om aans naar die tonnenput te gaan. Ik denk het net. Dan het Jochem Tadema van de Lietse Pies het onze man in de tangen. Je kan zelfs bepalen wanneer dat hij naar de bak wordt stuurt. Heel mooi beeld dit. Oh, wat een rond, hè? Ja. Machtige maar om te schielen, vind ik altijd. Er gebeurt hier, omdat geen één jaar ons traint, behalve en de Vries dan misschien, is dit een mar die een beetje mysterieus is. Ja. Er gebeuren af en toe dingen. Af en toe moest naar een hoek daar. En eentje giert en die helpt dan samen een paar plakjes zien. Dat vind ik altijd leuk van deze mar, omdat ik hartstikke niet het echt goed ken. Wat er hier is wat jeder naar Stjovetagoen. En in de tweede rij starten en de Vries met de trein drapen, liep het er Oestjovat echt net zo verkeerd te komen. Maar toch. De schipper die langer op bak wordt terugzielt, komen toch dichter bij de tonjeren. Al die orenskippen links in beeld, die moeten nog rijden, die moeten nog heel lang op bak wordt varen. Maar de skipper hier Stjovat, maar een liedsointje, kunnen dat precies zien schatten. Maar kan dan ohne voor de Lietse Liesdel. Dat wordt nou een skip. Ze sjocht al achterom. Er wordt al wat raast en ropt. Ja. Misschien is ze wel, hey, wij hebben hier een hindernis. Dit is er dan op die het. Er wordt verschillend op 8 jaar wel. Ja. En degene die daarvan profiteert is Wietse Heerskop. Die draait er nog tussen. En Jochem Tadema die zet hem terug. Die vindt dat ohne Heerskop net draaien mocht. En de regel is dat ohne Heerskop met oerbak wordt vollissen. En dan met Jochem Tadema uitwiekje. Ik vind het een dreige situatie. Ik denk net dat het heel goed uitkomt voor de Lietse Lies. Want nu zijn er al 2 tussen getrokken. Ek het zwarte wief giet tussen dat gat terug. En de strijd zit daar weer achter op het vinkertje. Ik zie wel een umpire in de buurt. Ja. Ik weet net dat hij dit Oeh, wat doet de elke hier een oesje boord. Giet die Vardel. Maar kan dat wel. Gallemadamme moest opsturen, de fok klapperen. Dokkum duikt in het gatsie. Als je geen protestslag hebt. Rijden. Jede treidwarper die moet een opzetten mooi zien. Die komt er maar een gankje aan en de vaart van het schip is dan genoeg om in een wien of heen een wien een beetje klapperen maar de zaal toch om die tonnen in het geven. Je moet wel oppassen dat ze de tonnen net draait zien, want die moest net draait zien maar die. Ja, ze hier wat rondte, dus het... Ja. Hegen van de Hoef, mooi de treien gebroeders. Die had aardig zield, 2 keer de 4e plak. Jij juist erop sleet. Zien of die nog wat opheljen kunnen. Een blauwhuis. Sissen dat het finishskip hier links onderin, dat 4 genoeg van de ton ouw is. Aan de orenkant was ik net in het paard zitten natuurlijk. Nee. Maar het is wel een hindernis die er voor iedereen is. Ja, dat is ik wel weer. En waar we nou Saf hier terugschielen, ja, dan ligt het kat ik van de oren natuurlijk.
Maar als ze dan bij dit waren zouden vee gaan komen, dan is dat ik net altijd lekker tegen. Nee. Maar die hebben misschien wat meer vertrouwen dan ze. Ja. En onder eerst maak ik goed gebruik van natuurlijk. Hè. Een schip veranker is gewoon een hindernis. Ja. En dan mooi voor uitwieken. Dus dan krijg je terug om te draaien. Ja. Ja. Dochter slim. En ik zag ik in protestvlaggen. Een race-incident. Ja. Maar ja, dan hebben we weer geen verrassende vaarrenner. Maar wel leuk dat zijn broer erachter zit. En die is nou al 4 keer uitroefd natuurlijk. Ik denk dat die wel heel graag van zijn broer een keertje winnen wil. Ik kan me dat heel goed indenken. Ja. Dat is toch de broederstrijd, dat is de heftigste van alle jaren. Je kunt elkaar alles, maar je wil ik het liefste ervoor wezen. Hier je dat ik, of Hesto dat ik? In die familie? Nou ja, je gunnen het de familie natuurlijk wel, maar je wil wel graag even... het zit jongens bij de borrel toch, ik krijg even nog lekker als ervoor is. Zo simpel is het. Dus ja, zeker. Ja, dat bedoel ik. Hey, maar nou hebben we hier umpires, hè. Dat fenomeen dat ken ik natuurlijk net. Nou hebben we wat situaties Sjen kent, mogelijk. Op welk moment, als je nou zegt van ik vind het, ik ga net weer om. Stel de umpire zegt, hij is niet goed, en gaat net weer om. Ja. Nou, de umpire is er eens. Als het ene skip, het andere skip protesteert, dus de vlag toont en protest erop het, dan kan de umpire daar een zijn mening over aan. En dan kan hij 3 dingen doen. Hij kan een groene vlag tonen. Dat is, ik heb geen overtreding geconstateerd. Hij kan een rode vlag tonen. Dat betekent, ik heb het zoen en ik ben het eens met degene die protesteert. En dan gaat hij naar het skip af van, do best fout in mijn mening. Dus do moest de rondje draaien. Of hij had een zwart-wit geblokt, dan zei hij van, sorry, ik heb het net goed zoen. Ik jou net een oordeel hierover. Okay. En de skipper moet je altijd dan nog terug protesteren. Kist ik chin de umpire ingaan. Dat moet je altijd. Maar dan heeft het wel een hele dreige zaak. Want dan is het eens al 2 in. Ja. Dus dat winst net samen. Nee. Dat gebeurt ik haast nooit. Nee. Dus zo hebben we de umpire. Dus die reageert alleen nog maar eens op de skippen. Behalve als er een onsportief voordeel behelpt wordt. Dus als je in die eentje bent en dan rekken ze de tonnen en de umpire shut dat en geen oren skippen protesteren, dan kan de umpire nog steeds zeggen van hey, dit wie verkeerd, dit is een rode vlag voor mij, moest de rondje draaien. En wat ik ken is als het hele veld hoe bakboord omkomt, dan komt zo'n stuurboord. En dan denk je van ja, maar achter die hele vloot on, ik kan beter dan mijn straf nemen. Ik kan gewoon stuurboord voor het hele velddel. En ik draai wel een liets rondje. En ik ben dan nog steeds derde, vierde. En dat is beter dan achter het hele velddel. Dan heeft hij een onsportief voordeel krijgen. En kan de umpire alsnog zeggen van mis nog een rondje of 2 rondjes. Die kan dan nog steeds dat soort dingen doen. Okay. Nou, een mooie toevoeging. Ja, zeker. En er gebeuren 2 dingen eens. Er wordt sneller protesteerd of protestroppen. Dan wacht je weer even af wat de umpire doet. Ja. En als die dan of een rode vlag of een groene vlag toont. Als er een groene vlag is, dan houdt het ik direct stop. Ja. Dus, en een rode vlag, ja, dan hoef ik net naar de protest keer met aan. Want het wordt wel of vaak wordt het dan al geaccepteerd. Dus er wordt vaker protesteerd. Maar minder in het zwethokje. Dat is wel goed op zich. Ja. Ja. Dit het hier mooi. Beheerst. Jim. Ja, dit is de gijptonnen. Met de skip omheen. En de kraanlijnen erbij zijn nou en dan voor de ondersteuning. Ja, ik denk dat de zaal vrij leeg is. Dat is ik zo'n dingetje. Nou, als het skip daar is, vaak in de zaal dan wat naar onderen daar. Dan gaat de giek wat leger en dan is de kraanlijnen neder. Als het dan oerstakje is of gijpst, dan moet er even hier bij de lier onder de kraanlijnen loeken om te zorgen dat het achterdek heel bloeit. Dan
komt er al een kat, hè? Een soort kopgroep. Dan de achtervolgers. We zitten nou in de frikandel. Nee, we zitten nog in de appelflap. We zitten nog in de appelflap. Ja, dat is juist heel mooi. Ze gaan alle keer hoe stuurboord rommen. Het zou net Hielendal uit. De fok nog net te loefet, hè, die Blueton lei. Ze hebben nou alle keer gijpja om de gijptonnen heen. En zijn nou het tweede romwindse rak. Het zeil over de orenboeg. En dan komen we bij de ondertonnen. Ja, en dan moeten die boquito's onderschoten. Die moeten flink onder bak, hè? En zuurstof. Ja, ja, zuurstof. Magnesiumpillen heb ik al. Jellities heb ik wel eens zien. Ja, dan... En dan ben je dit weer wonderdagen voor de boquito's. Ja, hè? Ja, mooi. Ah. B-klasse, Ichterbergen, de winnaars van de laatste 3 hier. Nou. Ja. En het wat de verdediging doet. En de Vries. Dus wij winnen net zo gek mooi als passissing. Nee. In 24 het en de Vries, maar de trein waren van je won. In 24 wie er geen wedstrijd hier. In 23 neef Jilles, maar de Lonneke zelfs. Oh, dat vind ik wel knap. Die waarschijnlijk wat lichter waar. Maar dus dat belooft wel wat voor Van der Midje, hoop ik. En in 2022 de westenwind, die ziet nou ik mooi. Maar Daan van der Meer. Ja, die kent het betere team. Het is wel... Ja. Ik ben nog even aan de bakje. Ja, volgens mij zit hij een beetje in het achterhoorn. Zo, hier hebben we de ondertonnen. En dit is nieuwsgierig. De eerste trein kunnen vrij omheen. Orne heerskop, Wietse heerskop en dan Johan van As van het Zwarte Wief uit de 10e. Komt een beetje leger uit als Wietse, dus dan heeft hij griflijst ervan. En dan zeggen we wat nieuwsgierigs, want de Lietse Lies die loopt binnenst bij de Uterstriet. En mooi dus als eerste om het tonnen heen, vlak erachter de Uterstriet. Ja, misschien gaat en nou is het wachtje, hè. Als het volhouden kist, dan was het wel terugzetten. Maar één uit het rietje zal een keer onvallen en oestag gaan. We zeggen al het tredderskip, het Zwarte Wief. De klappen te fok al een beetje terug die uitschieten wien van Wietse Heerskop. Je hebt er toch wat les van en ik ken Wietse Heerskop dat Gatsi een beetje grutte mootje, denk ik. Je hebt een goed rond. En ik knap, zeker naar het malheur van jij juster, de eeuwtje 2 met Gerrit Sienstra. Misschien een joentje gamefeest, zodat misschien het dat wel wat uitmaken. Obvious wel. De spanning er wat aan. Ja, nou, ik denk dat ze aardig de spanning er houden, Ellie. Oeh, eens even. Ja. En daar gaat de eerste rij. En dan wordt het nieuwsgierig, want dat is ons onvallen. Zal dan het skipper var uit de strijd, zal die naar mij klappen om te verdedigen. Bildween. Zal ik een beetje pan nemen toch? Ja. Ik ga nog meer oestag. Ja. Dan gaat u uit de strijd en drekst mij. Hier de Lietselies. Dan het Zwarte Wief. Dat is mooi om te zien, hè? De eerste die denkt van ik wil vrije wien haar, ik in en de rest verdedigt dan. Ja. Want als de wien dan oors wordt, dan is het ook hetzelfde als die concurrent. En dan is nog een beetje vaardeeltje, dat is de voorsprong is. Ja, dus ik heb het momentum kiezen. Wordt de vlag krijg ik even wat minder. Nou, dan kan je beter verkeer. Ja. Want dan wordt de geunste goede orenkant. Ja, als ze alle keer naar fut gaan, dan denken ze erachter van nou, dan zetten wij hem weer terug. Ja. Het is krekskaken. Skaken op het wetter. Alles komt bij elkaar. Kracht, intelligentie, gevoel. Dat maakt het zielig zo mooi.
Wel grappig om te zien. Het lijkt het wel alsof het Zwarte Wief een rifke erin heeft, hè? Ja. Het zal dus hartstikke lieke grut als Lietse Lies. Maar Lietse Lies het wat minder zout, dacht ik. Maar de huidige formule. Hier het veld wat nog oer Stjobert zielt. De Treiendwarpen. Het toch wat les van Dokkum. Het witte scootje links. En maak het ik een tussenslag. Zo. En dan denkt juist Eger die erachter loopt van nou dan zet ik hem terug. Dan heb ik weer Skinnenwien. En misschien kom ik die dan aanst over het bakbord weer in bij de tonnen. En dan moest achter Midel. Ik ben benieuwd hoe dat uitpakt. Dit rakje is wel belangrijk, hè? Want je kist echt uitrennen. Els het vrije wien. Nou, kist gebruikmaatje van de trim van die skip. Als het goed voor elkaar heeft. Als zeker wist dat die snelheid goed is, dan kiest vrije wien. En dan klapt ze het. Je klapt de eerste weer om. Waar is dat dan? Oeh, dit wordt spannend. Het Zwarte Wief. Ja. Zal dat Zwarte Wief versen? Ja. Ja. Ja, keurig. Ja, die kit hartstikke mooi var. De Treiendwarpendel. Oh boy. Nee, de Bob is te tom. Hier de twee broers. Die helemaal die hoeken opzocht. En hij is keerig om te zien dat het Zwarte Wief nou ook dichterbij komt. Want die maken toch even de route. Misschien wat kwatter. Meer stagjes. Dus ja, dat is, maar dit kost dat minder tijd als maar lichter waar. Nee, en er is wel nog zwart. Het lijkt het wel alsof het Zwarte Wief van mooi krijgt. Maar het zal net genoeg wezen om VAR, de Engelsman, en de verkeerd te komen. Maar als ik zo zucht naar zijn spoor, dan klimt er wel wat. Dus hij heeft wel de goede chefs te pakken. Dat vind ik wel knap van het Zwarte Wief. Dan zit er toch wel wat chefs in de wien. En als die goed heeft, dan kist meters goed maatje. Hier zucht het goed. Ohne heerskop. Oerbakboord. Krijgt hem nou, ik min. Maar hij kan nog steeds stonden. Daarachter. Het groene skip. Piets heerskop. Ja, de afstand wordt al wat grutter, hè? Ja. Het begint wel wat uit te kort. Ja. Lijkt het wat hunnen te waaien? Ja, we zullen wat meer kopjes op het wetten komen, hè? Ja, dat kan Samma Ferrari dan. En ik denk dan dat Wietse, heerskop, ons het betere skip heeft voor nog hudere wien. Hij is een beetje breder. Het zou wel leuk zijn. Hij is ook een beetje heger. Misschien je dan beter versjouwen nog naar zijn broer. Kunnen we het dan nog spannend krijgen. Dat zou toch mooi wezen voor het klassement. Wietse stiert nou vierde in het klassement. Met 23 punten. Dat is een mooie opstekker wezen.
Ek al is hij direct de concurrent, Johan van As op het reddenplak, direct achter hem, maar Santje punt. Elk puntje is erin. Zo is het ik. Ja. Oeh. Dit wordt wel een hele toer. Dan is het verschil toch groter, hè? Dan als het eerste oogst. Bliksem. Moeilijk te zien, maar het is wel duidelijk. Ja. Orne is dan helemaal onbedriegen. Het zal net meer zo volle last hebben als zijn achtervolger. Draait hem wel wat strakker. Minder op zijde. Zwarte wie heeft nou als redden. Uit het tienje. Het loopt hier even wel. Ik krijg nog even een beetje te gluren, maar hij laat ik wel aardig op je neer. Ja. Toch net. En dan, nevens mij, het in het heel goed in. Nevens mij dat het draaien warpen. Opzien, thuiswetter. Dan het hij aardig wat plakjes inhellen. Ja, die ben nog in de eerste boom. 4 plakjes in één slagje. De binnendagen, dat net slag het. Dat teken we voor. Voor mij. Keurig. Ja. De skipper die jedden naar bakbootag gingen, die gingen daar een hoek in en dat wie hem net de slag. Draaien deed het nevens mij gewoon de rugteslag aanmaken. Die het nou als vierde om de tonnen. Achtervolgt trog de Uterstriet van Gerrit Huisman. Dat is nog wat ik stoon. Ja. Het plakje mooi. En dan is de Lietse Lies. Die wat oudzak is. En hier een spannend gevecht. Dus een Dokkum en de Trijgerbroeders. Maar de Trijgerbroeders kunnen tonnen net on. En die zal nou Vadewien Futgijpen. Oeh, dat ben hele drege meters. Of gaat die vallen en proberen alsnog hoe start te gaan. Schraapje, Ja. Dokkum. Heel mooi. Ja. Zolang als het maar net Controle. op de stag kiest, de geek mooi net voorbij het midden van het schip. Dan mooiste opzitten, oont in de wien. En dat doet Willem Kramer hier best netjes. De Ebenheiser. Ja. Dan de Jookje, dan de Galmadammer, Simon. Wandelingen. En dan Eger alsnog als het ziende voor de Trijgerbroeders. Wie wel leuk, de dag naar de tinten kreeg ik bij Eger even een kopje koffie. Misschien een croissantje hellen. De hele bakker in Sleertingen is leeggekocht. En dan krijg je toch weer wat verhalen binnen. Maar de wie hier van de bemanning die hier een Scorito-app maken. En dan doen we zal ik gokken op de A-klasse. En heel mooi regelte. Oeh, hij draait hem in je tusken. Wie dat op die het? Blauw vriend van net. Nee, dat is dit, hè? Die stuurt nog een hut omheen. Ja.
En ik zag een mooie rode vlaggen. Protest erop er. Zien Jelle Los van de Skeerkel. Hij vond dat Jelle Los te let weer. En dan ben ik benijd of er een rondje draait wordt of net. Westenwind. En de hoop op zegen. Oh, ik ken Gerrit de Tonne helje. Sorry, de Vries. Ai. De Spannend. verwisseling stiert ik wat heger. Die ziet nou zonde in het klassement. Maar rond hier de Boppertonne als 15e. Hiels was Krom toch wel een hurriwiesieler. Dus het gebeurt wel eens, dan wordt de wedstrijd outlast. En dan puur om de gek aan te stekken. Het was Krom nog even zielen. Dat hij een strontrace zuil erop. Ja. Even zien litten. Even zien litten. Maar ja, in je eentje zielen is wat hoor, een wedstrijd zielen, seksen skippen. Hè? Dat is ik hier. De organisatie heeft dan de verantwoordelijkheid voor de veiligheid van elke nieuw. Ja. De Skeerkel is loopt net kom weer. Vol. Dat. Ah jawel. Ja. Is er weer om weer. Ja. Hij neemt het zeker van het onzekere Jelle Los. Hij heeft een rondje draait. En jouwt hem maar zien fouta. En kan nou weer mooi zielen. Anders... De verwisseling doet dat, hè? Ja. Nou zeggen we wel bij de skippen de Fok te Loever. We zitten in de frikandel. We gaan direct naar de ondertonnen ta. Net de gijptonnen. En met een bakbord. Een baan die bakbord om is. Dan was het binnenst wezen bij die ondertonnen. Dan was ik weer vrije wien, hè. Keuzes. Het is continu een risicoafweging. Ik zie hier op de westenwind. Ian die wat onjouwt aan een oor. De Ranja-famke komt soms naar voren daar voor een snoepje, voor een drankje. Dit liep het Blauw Huis. De vakken zijn nog volhouden. Wat gaat er mis met die vak? Ja, die stiet net helemaal vol. Dat zit net met hem, maar dit waar. Ik kan het net helemaal niet zien, maar ze met er een wat meer mooie. Ik doe maar een beetje. Ja, of zou het komen omdat hij oudekt werd, toch Gerrit de Vries. Ja, moest er dan op reageren? Ja. Beetje sturen. Hier Giert, de Trijendwarpen, om de 100 tonnen. Lieke scoort aardig. Mooi op tijd. Mooi op tijd. Ongeluk te hebben. Kan het ik mooi volhouden in dat treintje. Ja. En dat lieke toch de slag, hè. Die hoek in. Goed net te budgetten dat het nou Wessen is. Nee, hij is wat, de binnen is wel wat bewegelijk volgens mij. Ja? Gaat hij heen en weer of gaat hij één kant op? Hij vlaagt. Ja, het is nou krek weer even rustiger als zijn krek. Mooi om te zien, ja. Zie je, ik draai terug. Dit maakt het leuk. Daar houden we van. Onvallende manoeuvres van de Trijendwarpen die oerstag giet. Hij wil hier heel graag op het podium staan natuurlijk. Joet. Fatuus publiek. Hele fanatieke plaatselijke commissie. Er is hier van alles. Een braderie. Gezelligheid. Muziek. Maar ja, vanuit de vloot is het soms wel eens dreig. Want wij willen zo snel mogelijk naar Lemmeta. Jammer, hè? Dat is de dynamiek die hebben wij natuurlijk in hele Huizen bijvoorbeeld. Hè? Daar weet ik van alles van die in. Ja.
Maar ja, je moet ik weer terug. En door daarmee we hebben tijd paraat. Dus altijd lastig. Ja. Nou is het wel mooi dat we de inhaaldag hier op het zoeken maar hè. Ja. Daar is het al wat beter van wun. Dus hier dat mensen kunnen posities beginnen te kiezen, grijpen op tijd. Mooi. Je gaat Gallemadamme heel om de tonnen heen, hè. Vaart ons nou pas de zone in. Ja. En de scoort is nog aardig los. Het grutzaal klappertik, fok klappertik. Oh, dit bent dure meters. Dat hoeft net. Het scheelt dat er een gatsie voor en achter is. Als werd dat direct uitstraft. Dit moet beter. Ik was hier in het klassement best wel netjes erbij op een achtste plak. En nou ik op vergelijkbare positie. Jochende wie die bij de boppers tonnen. Meer skippen bin nou ik verklap. De onvalactie van het treien dwarpen wordt beantwoord. Trog, het Zwarte Wief, de Grutte Geert en de Engelsman. Ze zijn nou alle treien, bindt zij, nee, bakboordtak klapt. Maar wat dan nieuwsgierig is, dat de Lietselies die zet hem terug naar stuurboordtak. Kan die dan een van de bakboordskippen aanst bij de tonnen pakken? Je jou jezelf in elk geval een kogels. Ja. Maar ik ben er bang voor. Je bent bang dat het gat al te groot is. Ja. Maar met het ik een beetje spannend maar. Oh ja. Ooit zie je, Dinny? Sorry. Ik ben nog opgegroeid met Klaas Jansma. Ja, jong. Ja, dat ik, ja, toch? Ja, zeker. Ja, Ik maak alles spannend. Dat is een kunst. Zeker. Ja. Ja. Vooral maar licht waren. Dan weer het altijd een stuk spannender. Dan, ja, ik moest het beter op de radio. Je net in beeld. Ja. Net naar de wedstrijd in. Hey, je wordt weddraaid. Het Zwarte Wief, die wol bakboord bij de tonnen onkomen. Of hij werd toch een beetje benauwd van de Lietselies die ex-stuurboord opgeeft. Tjus, vette reactie. Vette reactie. Van Wietse Heerskop, die draait de boppen. Ja. Maar er moest wat proberen. En ik is dan maar beter de eerste vers en dan is er weer wat meer vrije wien. Dan ben ik benijd of Orne echt gewoon Boppen zijn broer klappen zal. Of jouwt hij hem een beetje vrije wien. Nee, er. Nee, er. De vraag stellen, ja. Ja. Dat is, nee, ik krijg niks cadeau. Niks cadeau. Ja, mooi, just het switchje even een beetje hing je. Een beetje extra contragewicht. Ja. Verstandig. Ja, dat remt dan net zo vol, hè? Nee, je zit al aan de maximale snelheid haast. Je moet alleen nog wel oppassen dat de volle van het skip ook komt te staan. Dat dan de bout net op zijn donder krijgt. Nee, het is zware dagen voor de Zwederman, denk ik. Ja. Bij die vlagen, elke keer als jipper of skever giert het soort jipper. Moest hem omheen loeken. En daarna trapt de pijler hem er weer in. Mooi werk. Mooi werk. Ik ben er begonnen. Ik. Top job. Ja. Ja, ik vond het machtig. Dus hij is een zeil onder water. En ik denk van ja, daar ben ik waar. En ik hoe had hij eruit is, hoe ik net zo vol te dwan. Jammer. Ja, niks is minder weer, hè. Elke centimeter dat ze een legerhek is, zeker dat het een beetje waait, moest een zakje litten. En ik onder water. Het is een zeil onder water, ons. Zit een profiel in. Dat zorgt voor drift. En het zorgt ervoor dat die bakken van
nou ja, maar 34 centimeter diepgang. Dat ze net op zijde gaan, maar enigszins vooruit. Hier op de achtergrond al de wien omgaan. Hè? We zien hier de wienstrepen. Dit zijn skomstrepen, die witte linten over het water. Dan denk ik dat de wien dit zie omgaat nog. Er zit ook wat een bui. Een bewolking boven de... Zo, de kat is wel grutter worden. Nog grutter. Oneerskop maar dit. Engelse man. Alweer. Nou, ik jerde ik. In de tinten. Moet ik maar eens naar de tinten. Ja, dan krijg je alle keer achtergrondinformatie. Maar Pieter Jilles Tjoeker is natuurlijk maar de sterke Jerk een keer kampioen worden in de B. Maar alleen nog maar de eerste plakjes. Oh, dus nou is de challenge. Nou is de challenge aan het oneerskop dat ik slagjes. Ja, tuurlijk. Nou, dat doet de goede zaken. Dat lijkt het goed te gaan. Ja, je nou nog maar 2 keer. Het moet alle keer nog eventjes. We gaan weer de appelflap in. Op naar de Gijptonnen. Die voor het publiek hopelijk dichtbij leidt bij het gemaal. En als het nou slaggend voor de Engelsman, dan hier een oren challenge nog een tocht, geloof ik. Maar die kunnen we hier net op Kees TV herhaal je wat voor challenge dat we hier. Oh, goeie. Uitdaging. Dat is ook een mooie kijkersvraag. Shopsvraag. Ja. Touwloeken. Oh ja. Nee, dat mag niet meer. Pas na de tijd was het eerste blessure gevolg. Echt? Ja, wij doen voorheen in Staveren altijd een informeel voetbaltoernooitje. Ja. Maar dat is ouskaf, want er levert altijd zo volle blessures op. Oh. Het is mijn touwloeker, ik zei. Meestal beginnen zeggen, nu we te verscoren. Bliksem, draai het warpen. Allee. Allee, de lokale favoriet. Hij maakt het weer. Zien extra slagje. Docht vertuten. Het werken. Ze binden het zwarte wief waarbij. Ja, dat is toch die lokale kennis dan misschien. Ja, dat ken haast niet mis. Misschien ben ze stiekem wel al gultje groeven. Dat is wel wat je en dat je niet in de van nou weet. En dat zei dat precies. Dat is mooi werk. Zo grappig wezen. Dan duurt de strijd, die bloedt op een 5e plakje. Keurig. Ja. Dus, ik heb dat ik wel eens gewoon op staren. En dan leunen we altijd voor Café de Schans. Oei. En dan hielden we een grut vuur. En wat bankjes. En dan konden we handje drukken. Oh ja. Nou. Kansloos. Dat was geen goed idee. Zelfs de politie die kwam del en die woe handje drukken. Zinhuis. Maar ja, wij waren toen het verhaal ik een beetje roem. En elke keer kwamen wij meestal een handje drukken. Nou. Maar ja, wij winnen weer 3 dagen stikken. Ja. Of zeker dus grutste sterke man bij de grutskoort. Kees, onder andere. Casey Deasy. Neem hem weg al. Die, dan wie die weer heel stikken. Ja, dat meen je net, hè? Nee. Maar mooi, 5e plakje voor de Street. Ik bedoel, als ik zeg naar wat scorebordjournalistiek, maar ja. die stevend hier al op zijn beste resultaat. Daar stiert een beetje op degradatie, op een viertje in de plak. Ik kan dit wel broeken. Die kan dit goed broeken. Ja. Hier, Jochem Tadema, stiet mooi 2e in het klassement. Maar ja, een 6e plak. Dat zijn toch een soort punten. Wiels Wietseheerskop alweer bij de Gijptonnen is. Is dit ook wat er effect van deze baan, dat wat u ook al giet? Is dat altijd zo? Of komt het woord? Oneerskop.
Of die baan uit de kant giet. Is dat vaker zo, zeg maar? Of is dat een... Ja. Echt het waartype wat dat veroorzaakt? Ik denk dat meer dat het niveauverschil in de B-klasse nog wat groter is. Als in de A-klasse. Dat is juist dan maar dit. Dat... het kind zo wezen, hè. Ja, als het een skip goed rint op dit wetter. Een beetje rommelwien varen. Orenskippen in het middenveld hebben wat meer les van elkaar. Daar trok ik in de koprenner altijd wel uitrennen natuurlijk. Farien heeft toch altijd wat minder les van orenskippen. Dit is wel nuver. Dat de Treiger broeders echt wat plakjes omheen binnen. Hilkje verleent een plekje, die is joggende. Dan krijgen we dan met name die ik nu onder de tak om is op het ziende plak. Hier de westenwind uit Amsterdam, Daan van der Meer. Of de plak is 2 plakjes omheen. En daarna Blauwhuis, Dennis Landman. Moest ik een soort aardige ding hoor sissen. Ja. Daar kregen we ik oranje koeken van. Ja, er is hier geen druk, maar ze hebben ze de testwagen er dan uit. Ja. Ja, en dan is die wel 12e. Als je in oren resultaten, tredje en 12, dan zit hij wel onderaan de B-klasse. Maar het zit dicht bij elkaar. Want de nummer 1 lijst heeft 50 punten. Dennis Landman heeft nou 51. Maar ik nummer 14, Gerrit Huisman van Uiterstiert heeft 50 punten. Die zal nou een beetje klimmen waarschijnlijk. Maar ik, de nummer 13, heeft 50 punten. Dus het zit enorm dicht bij elkaar. En die zal ik mooi de Ilkje 2 en de Dokkum, die 48 punten hebben beide. Zal het een flinke strijd worden waar er degraderen zal naar de C-klasse. En dan hebben we het liedje compleet bij de Boppetonnen. Gerrit de Vries, 15e en hoop op zegen. Zegtje. Nou hebben wij het idee. Toch? Dus, Ja. Nou is het een observatie die Ik moest even wachten op de taxiboot. En toen zeg ik dat volgens mij Dokkum de joker inzetten heeft. Want die hebben een dark horse. Hoe was dat zitten? Dan zie je het Willem Zwager aan boord volgens mij. Willem Zwager is net een joker. Dus dan wordt het net meer. Nee. Nee. Troef. De troef, ja. Troef. Ja. Ik meen dat ik die daar aan boord zit zeggen. Dus Ja, Stefan Huisman is ik al eens mooi best. Op we hebben een lijntje met jou te schieten. Heeg. Ja. Nou, mooi. Joert maakt het wel uit. Want hij stiert op een zonde plakje. En dat is een wat hegere prestatie dan dat hij onnota dien heeft. Hij heeft wel een mooi plakje op... Wie dat op Starum? Dat hij een 4e plak hier? Ja,
Natuurlijk heeft hij pech gewoon dat hij omging. Heeg. Zit daar nou de kraalingen nog een beetje? Zo dacht hij wel leuk mooi. Ja. Hier wietse heerskop. En dan denk je van, wat is het nou drun? Waarom moest ze vol erbij schreeuwen? Moest gewoon harder loeken. Maar dat dacht ze om meer gelijk te loeken, hè? Tempo, ja. Ja, want als hij inloekt en daarna pas de oren, dan is het super zwier. Maar tegelijk loeken, dan komt ze heel aan. Nou, het Zwarte Wief, het bezocht om binnen te komen. Het is net slagje. Draai het warpen, giet er mooi een gang vooruit. Ja, dan was zo Luca aan die scoort, denk ik. Motiveert aardig, hè? Ja, als het treddenplakje op het thuiswetter. Dat jou toch altijd wat extra energie. Mooi, hè? En dan kiet hij direct streek. Ik weet net of ik dat hetzelfde dwaas voel. Want de justik, hè, Zwarte Wief heeft net een supertoonronding. Hij komt ik wat leger uit als het skipje onder rugs de Grutte Geert. Ik weet net of dat komt door de wien of omdat de scoort nog net onwien. Maar ik hier altijd nog eventjes terugzetten eerst. En dan als je hoe die oren uitkomt. Dan kiest op hem een wasje, dan verdedigst. Zes nou de door wat diepen. Ja, maar ja, als het een minder skifting is en draai het warpen shut dat heel goed. Ja, misschien is het nou wel de goede kant op. Ik ben benieuwd. Ik vind het in ieder geval risicovol van de draai het warpen. Die kan zomaar zien treden plakje je mooi verschieten. Wat zou dus dit? Zit er weer een hoop wind eronderin. Ja. Welke skip ik hier dan? Het rijdt warpen, je toch weer 6,8 knopen. En de skippen Zwarte Wief giet ik 6,8. Nou, zo'n giet hij toch wat harder het Zwarte Wief de andere kant op. Maar de richting van de wien, die is lieke belangrijk. Of de skifting die hier rondkomt. Ik vind het spannend. Je komt dokken. Zullen we opletten? Of, Ja. Dat nou goed, jongen. Willem Zwager, Jurgen. Wij hebben wat meer beelden. Ik denk dat ik een glimp heb van Willem Zwager, skipper van Lauwert. Willem met zelfs natuurlijk ik jarenlang Yves Kersiel. Toen nog op de opshitter. Dat is nou de westenwind van Daan van der Meer. Hier de Trijke Broeders. Misschien een juster een barbecue. Tegeren mooi de bemanning van Orne Heerskop. Orne Heerskop had ik een paar zielinstructeurs van het Vossel. Orne Kaag aan boord. Orne is zelfs ik wel van een uitdagingje. En volgens mij weer een van de Trijke Broeders die zei toen ze beide dronken waren in de tenten. Oh, leidt hij om, jongens. Oh! Nee. Toch? Is dat Wietse Heerskop? Oh, jakkes. Is die om Ja. Grutte Geert. Ja. Och, Jakkes. zo mooi erbij. Jeroen, hartstikke best. Goeie start. En dan omdonderen. Ah, jakkes. Ah, dat ziet ik net lekker. Just ik alsof er een beetje ouwleiding is bij
Bij Orne. Ja. Ja. Nou, gauw koppen tellen. Ja. Daar ben die lijstjes dan belangrijk voor. Tellen. Is iedereen. Boppenwetter. Oh, dit is treurig. Samen, hè? Toch jammer. En dan kun ze maar waskogen wezen. Ja. Het is een... Gelukkig direct Lagere woordjes gebied. erbij. Die vreeg ik. Is alles goed? Hey hem iedereen. Ik denk misschien wat een droeger stikje van de Marder. Ja, misschien wel. Ik ken het net zo. het- Ik heb je nog nooit zield. Maar Het dit was is, met ons een beetje droeger bij de eilandjes. Dit wie midden op een mar. Ik denk dat het gewoon een grote vlaag geweest is. Ik denk echt dat ze een beetje alles of niets. Hè. Geen extra ballast. Nee. We gaan gewoon het werkje, knikken en weer on. Ja. Ja, het kan samen gebeuren. Hè. Ja, dat is allemaal klaar. Een lietsmoment van onoplettendheid of de scoort eventjes vast. Het ziet er aardig rustig uit. Als het gebeurt, de meeste tijd schiet het best wel rustig. Ja, je hebt wel even tijd om een goed plakje op te zoeken. Ja. Dan hopen we dat we even mooie beelden krijgen kunnen van het rechtoploeken. Dat is wel leuk om te zien. Altijd. Gunstig. Ja. Xavier is het nog net, denk ik. Stel eerst het spul even de waai helje. Dan laten ze 1 of 2 aan boord achter. Maar je wil het wel zo gauw mogelijk. Want met hele minstens keer. Dus Ja. En dan krijgen we terug dat de finish Rick inleidt. Ja. Ben ik benijd of dat hier al bij de boppetonnen gebeuren zal. Waarschijnlijk wel. Zie we daar een blauwe vlag achterop. Ja. Ja. Dan gaan we tussen de boppetonnen en de blauwe vlag van de Dreg van Wettersportvereniging Warken. Dan gaan we finishen. En Soeverein aan kop is alweer voor de 5e keer op Riegen. Ohne heerskop. Nou, knap werk. Heel knap. Is een lekker goed blij. De wie eentje te betiert. Gelukkig gaat hij net hoe de start. Ja, alweer een mooie overwinning voor Orne. Ja, knap jij. Ja. Heel knap. En knap om de focus te houden, hè? Want hij weet ons al. Hè, ik ben er al. Ik ben, hè, Ik ken eigenlijk net misgaan. nee, ik heb wat oer. Om dan toch de focus te houden. Ja, en dan onverwacht een beetje het zwarte wief. Op een tweede plak. Een mooi resultaat. Zelfs het blijft maar wezen. Ja, dan is die actie van de Traaiendwarpen toch net zo slim geweest om als eerste fut te klappen. Dat is een cadeautje. Dat is wat Een cadeautje. Toen was ik hier die was. Nou, keurig. Ja, en als ik dan goed op het track and trace zag, is het voor het derde plak ook nog spannend. Want we zien wel hier de Traaiendwarpen in beeld komen. Met een beetje heger en een beetje erachter. Misschien zelfs wel de VAR. Is de Uterstriet van Gerrit Huisman.
En aan één kant van de finish is dan gunstiger. Zult het dan de trein warpen wees of uit de strijd? Ik denk het dat uit de strijd te winnen. Ik denk echt dat het uit de strijd. Mooi hè? Ja, vanuit deze hoek kunnen we het beter zien. Nou. Uit de strijd. Astridde, ze hebben van strijden. En de trein warpen. En dan als vierde de local hero Enne de Vries. Ze juichten nog wel, maar het hier oorskent. Ik denk dat hij nog wel eventjes evalueren mooie. Ik ben heel benieuwd waarom ze toch dat slagje doen, want dat wie net nodig. Dan is het tolen voeren. Hebben wij een mooie wedstrijd, jongen. Wie dit een cadeautje voor die, Dinny? Zeker weten. Ik net mooi ken. Ja, mooi, mooi. Nou, dan hopen we dat alles goed komt, maar de Gruttekeert van Wietse Heerschop. Dat hij snel weer oranje is, dat hij mooi weer zielig in. En dan gaan wij, jou wij het wordt, weer waarom. Gewoon. Maaike, Dinny, dankjewel. Nou, ik bedankt. Bedankt dat ik je wezen mocht. En ontmoet. Dankjewel. Ja, Scootje de Engelsman wint de B-klasse Juwet op de Tjukamarbi Ichtbregen. Johan, Frits, mooi dat je me bent binnen. Je hebt de wedstrijd mooi meevolgen vanuit het skip de Sjoerd. Johan, wie het een appeltje eitje of moesten ze er nog wel voor vechten? Nou, Orne die had wel soeverein de hele tijd op koplijn. Die wie de start ik het beste vod. Wat ik wel heel opvallend bij de start is dat Willem Kramer bij Ster Dok, omdat hij op de Ebenha is, dat hij echt met gong en dicht op de lijn vond. Die wils de rest van het veld en over het achterlijk. Alleen hij wie heel dicht bij het startskip en daar leidt de start. Maar die wie opvallend met gong voort. Die hier wel een goede start, een snelle start, maar net een goede plak. Correct, dat ja. Ja, dan gaan we even verder naar de even gauw naar, ja, wat opvallend is, zelfs Wietse Heerschop, die ziet vlak achter Orne Heerschop op het tweede plakje. Ja, Frits, ze roen wel wat uit, maar uiteindelijk slaan ze hier naar het laatste rakse wat gaan ze om. Wat gebeurde er krijgt? Ja, dat is natuurlijk hartstikke sneu dat je in het laatste rak nog omgaat. Ze zielen daar wel op de droegten van de Tjukamar. En ja, daar gebeurde het onheilspellende dat er omging. Ja. En ja, dat is in het moderne scootjesielen wie dat dit de 178ste die omgaat. De 178ste, want ja. Oh Frits, hoort het bij hoe vaak er een scootje omgaat? Nou, dat net alleen, we horen alles bij. Ja, dat is weer mooi de nijteam, hè? En alles kerst inderdaad weer omlezen op www.scootjehistorie.frl. En dat is de website inderdaad van de Stichting van de Nijteam. En ja, daar kerst alle wedstrijduitslagen weer om vinden. Maar ik inderdaad de scootjes die omslaan binnen. Ja, dus doe hoort dat bij. En het moderne scootjesielen haast het dan oer. Van nou, wanneer ben je begonnen, moet je dat bijhouden? Nou, Gorse Blom die is er ooit mee begonnen. En die had ik wel die boekjes uitgebracht om prijs en ere bijvoorbeeld. En daar hier heb ik al, wedstrijdzielen is natuurlijk al vanaf 1800 begonnen. Maar ja, in het moderne, dan zeg ik echt de S-cash en IF-cash. Ja, wie Lodewijk Meter in 1952 een van de eerste die omging op een volksleer. En nou ja, en nou is Wietse de laatste op dit moment. De laatste, ja. Mooi. Zeker Heerschop ik aan boord. Ging ik even vanuit, want dat is zijn adviseur, zijn heid. Ja. Die had ik wel eromline. Ik met mij een keer op de Wilde Wietse. Wist ik zo te hollen voor hoe vaak het voor hem nou is? Nou, we zijn pas even aan het tellen, West, maar volgens mij wie dat de derde keer. De derde keer, ja. Want Johan, daar wie sto dan ik nog weer bij. Want toen zie je sto ik in de Lietse A, dat wie dan in de Lietse A nog zouden sto? Ja, volgens mij had zeker in de Lietse A omlijn mij wat nou de opstekker zijn, de dobbelsteentjes in het zeil. En toen kwam heel ongelukkig een roefraampje die knapte er op een of andere reden en toen ben ik nog zonken. Dat weer wel een sneuiebak. Maar goed, zou even goed gaan. Ja, ik get omgeën er een keer bij als je scootjes zielst of is het toch altijd ik nog wel weer even uitchecken? Ja, goede vraag. Ja, ik ken niet ontkomen. We zielen met z'n allen op het scherpst van de snede. En het is vooral bij dit soort waars als Joert. De wien bouwt het op. Zowel de egale wien als de vlagen. Nou, je weet hoe let je starten. Ja, en daar kun je een beetje je tuig op baseren. Wil ik reven, wil ik net reven. En dan komt bij die wedstrijd komt er wat meer wien. En dan kent je ontkomen. Dus ja, je hebt het erbij, weet ik niet. Maar het kan wel gebeuren. Dat
gaan we al 128 keer meemaken. Ja, dat kan gebeuren, zeker. Het scootje die komt bij Roerijn. Er is altijd hulp in de buurt van een skip. Dus dat is fijn. Het is altijd even een wacht dat je wat ons skip haalt. Ja, zeker. Dat is ik zo. Want soms werd het wel wat makkelijk door die, maar bij Willem Kramer van de week, die hier in Zwut stikken. Dat zijn toch wel serieuze zaken. Los van menselijke dingen. Hè. Je wil iedereen altijd weer zo'n aan boord gaan. Maar dit is ook wel vervelend. Eerst even koppen tellen. Ja, natuurlijk. Zeker. Ja, absoluut. Nou, we hopen dat Wietse ek net de volle skeer heeft en dat hij morgen gewoon weer aan de start verschijnen kan. We hebben het hoopje, ja. De Lietse A. Start hij überhaupt? Is er, of hoort er wel rekening mee dat het misschien alles wordt? Of denk je, nee, die zie ik gewoon? Nou, zat ik nou om heen zoeken, het waait wel, maar ik denk dat die gewoon zielen kennen. En die kennen er een rifkind wel, misschien wel 2. Dat maakt de skipper natuurlijk helemaal zelf weten. We hadden van de week er al zo aan, bijvoorbeeld het Lietse Bern is een heel licht, een heel snel skipje. Misschien maakt die wel 2 even sterker, maar dat kan. En dan kan het net volgens mij gewoon zield worden. Ja, Frits, de best van de Sievers, als we naar de Lietse A zoeken. Wij is een favoriet in de Grutte A, hoe de heren heen. Welk skip is dat? Ja, want er wordt al wel eens wat wisselen. In de Lietse A bedoel je? Ja, de Lietse A, ja. Bij Hudderwien. Ja. Nou ja, goed, ze kennen al jaren natuurlijk heel goed bij Hudderwien ik wel zielen. De 2 famkes van Pieter Jongsma, die is bij Hudderwien vaak ik wel in een varijn te zien. De skip kan goed wien hebben. Dus misschien dat die Jood ik wel weer een konsje had om varin te zielen, want dat wordt wel weer tiert vassen. Ja, en dat we nou zoeken naar de eerste wedstrijd die hier we bij hielpen. Daar hebben we de Zwanneblom eerste uit mijn holle. Komt die ik weer wat mooi in het varijn, want dat weer de oude wedstrijd, hebben die net echt meer voor ons jongen. Nee, is eigenlijk wel pech gewoon natuurlijk, bij een loter die kapot gong is. En dan is het wel weer mooi om te zien dat ze weer hopen winnen met een nieuwe loter van de Grutte Pier. Die had ze echt heel speciaal nog weer uit Lauwert hellen van Skilkampen. Dus dan is het wel weer mooi om te zien dat je met elkaar elkaar helpen, hè? Ja, het zien elkaar en met elkaar. Ja, hartstikke mooi. Ja. Waar is die favoriet, Joert? Mijn favoriet Joert bij de Lietse A. Ik gok op het Lietsvamke. Lietsvamke? Ja. Mooi. Johan, dan ben ik toch benijd. Waar is die favoriet? Nou, ik ben wel met Frits Injes. Het skipje een soort wien had, dat weten wij. En ze zullen ik alweer een paar in mei. Want het is net alleen, we gaan steeds zo die skippen natuurlijk. Maar die bemanning maakt het wel even dwaan. En ik wil net te kritisch zijn naar de bemanning van de Zwanneblom. Maar ik ben heel benieuwd hoe ze met deze omstandigheden omgaan. Het is natuurlijk een nice skip voor het eerst. Het is meestal al jaren zield. Helemaal prima, niks mis mee. Maar voor hun een nice skip met dit waar. Het Lietse Famke. Ik geef maar Frits mee, absoluut. Nou, hartstikke mooi dat je met terrorist binnen. Dan geef ik nog even naar de joggersvraag. En dat is deze keer, want ja, maar deze wien jaren we wel vaker eens even dat de commentatoren zeggen. Cecile, mooi een knik op de scoort. Wat betekent dat, een knik op de scoort? Nou, we beginnen een knik op de scoort en dan geven we even uit van het cruiserak, dat de scoorten helemaal strak binnen, dat je bij de wien opzielen. En dan kunnen er 2 dingen aan de hand wezen. Of een hele grote wienvlaag, hele dikke wienvlaag, dat je een beetje de scoort wat losser dan maakt. Dat is een knik op de scoort wat losser. Maar het kan ook een orenoorzaak hebben. We gaan van de week al eerder door de leelijn gaan. En dat je die leelijn een heel lijn oorzielen, bijvoorbeeld naar het eerste keer naar de bovenste tonneta, want dan was het een beetje zekerheid houden, dus net onderkomst. Als je een heel lijn oorzielt, dan zie je de hele wien in het cruiserak natuurlijk naar de tonneta. En dan doe ik een knik op de scoort, want ja, dan maakt er wat losser. Dus een knik op de scoort is dat de scoort wat losser is dan helemaal onder wien. Als helemaal onder wien. Nou, hartstikke duidelijk liep het mij, dankjewel. Ja, de Lietse A die gaat dadelijk gewoon van start. Dat het er even op ligt. Misschien just dat er wat uur een reef binnen of net. Dat mooi de skipper dus iemand zelf bepalen als ze dat doen. De baan die week niet krijgt, de tweede wedstrijd bij de B. Olympisch. Eerst zeggen we een songles. Wat vind je een mooie baan met deze wien voor de Lietse A? Ja, ik ben toch, mijn focusbaan is toch de op- en delbaan, omdat er zoveel strijd in zit in bloed. Je kan natuurlijk 2 ton kiezen, dus ze kunnen maar zien 2 om een ton om het even simpel te houden. Dat is mijn favoriet. Het is wel zo dat mij die Olympische baan hier helpt misschien het veld wat meer uit elkaar, dus een stukje veiligheid. Dus het zou me niks verbazen dat het zo hard als dat het is, de Olympische baan. Ja, en Frits, want ja, we zeggen, krijg ik wel een paar scootjes
Nou, bij de Gijp, dat klapt het naar de andere kant. Wie Songles, hast dat net? Hast du daar een mening over? Nou, kan ik je mening horen. Dus een songles wordt net zo vaak zield in de IFK's. Dus juist in de IFK's natuurlijk volle meer. Dus en die Gijpen, die Scoorteman had de klauwen om dan het zeil over te krijgen. Dus nee, ik had er verder geen mening over van of dat nou een voordeel of nadeel of wat. Nee, welke snow leeuwen heeft? Nee. Nou, dan wacht je met maar aan welke baan er dadelijk in komt. Ik wens je hem heel soort willen. Geniet er ik vooral van. En succes. Ja, dankjewel. Bij de Lietse A dus, die het dadelijk starten zal. De vijfde wedstrijd. Je nou eenmaal eens in je ouwloeken. En dan wordt het ik weer een heel overhaal voor het klassement. Ja, het bloed spannend. Ik geniet ervan. Een mooie wedstrijd. De Lietse A op het Tjoekemar.
IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Bouwen! Ja, dat. Bouwen. Wij bouwen. Zo bouwen wij woningen, kantoren, bruggen, fabrieken en scholen. We onderhouden en verbouwen. We restaureren en renoveren. En dat allemaal op een duurzame manier. Kortom, we geven letterlijk onderdak aan alle facetten van de bouw. Wij zijn Friso Bouwgroep. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, doorpols, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifpuien, kortom, deze toppers leveren een duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Troonrijp. www.idema.nl. Op zoek naar de scheepswerf van Noord-Nederland? Welkom bij Multiship Holland. Vanuit Harlingen verzorgen we onderhoud, reparaties, refits, straalwerk en coatings voor een breed scala aan schepen. Van robuuste werkschepen tot exclusieve jachten. Dankzij onze moderne faciliteiten en een hefcapaciteit tot 100 ton kunnen we snel schakelen en efficiënt werken. Heeft uw schip vakmanschap nodig? Neem vandaag nog contact op of ontdek wat wij voor u kunnen betekenen via multishipholland.nl. Grutsk. Wij zijn trots op ieder project. En het gaat ons niet alleen maar om het eindresultaat, maar ook de weg ernaartoe. Immers, om een droom tot leven te laten komen, moet je het zelf aanpakken. Op je eigen manier. Bij Kooi wachten we niet af. We willen de kartrekker zijn, ook in duurzaamheid. Want beveiligen is meer dan opletten. Het is verantwoordelijkheid nemen voor mensen, voor morgen. Het Kooistadion deed het voor. En voor iedereen die volgt, is de lat hoger gelegd. Kooi. Rest assured for a secure and sustainable future. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Slaapschepen groeit. En daarom zijn we op zoek naar nieuwe collega's die met ons mee willen bouwen aan bijzondere projecten op en rond het water. Binnen onze organisatie hebben we verschillende vacatures. Van techniek en projectmanagement tot financiën en planning. Ben jij op zoek naar een nieuwe uitdaging waarin je jezelf kan ontwikkelen? Solliciteer en groei met ons mee. Alles onder één dak, dat is Campernet. Als dealer van Hymer, Carado, Erima en LMC vindt u bij ons een ruime keuze aan nieuwe en jong gebruikte campers. Maar ook voor onderhoud, reparaties en accessoires bent u van harte welkom. Zo heeft u alles voor uw camper onder één dak. Alles zien? Kom naar Drachten. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren.
Nou, goedemiddag alle keer weer hier op Tjoekelmar. Mijn naam is Johan van der Meulen. En mijn naam is Frits Jansen. En we maken dus kleer van de Lietse A-klasse, de A-klein hier op het Tjoekelmar bij Ignebregen. Er zit een behoorlijke wien. Ik krijg 4 en uitzitters naar 5. En de meeste scootjes die hin van de morgen al even erin. En de Lietse A-klasse hebben een groot aantal, ik al 2 even erin. Ondertussen zien we hier de banenkaart. We hebben een Sawglass. Zandloper, baan 4 is dat bij de IFKS. Die zien we net zo vaak hier. Nee, die IFKS net. SKS, de wol. Van de morgen hebben we bij de C-klasse X-Joen. En ja, dat is toch een baan daar gaat men toch vaak vaak met Hudewien, ik, omdat men net goed te grijpen. Op dit stuit hing het de rattenstutten nog in, dus er is nog uitstel van de start. Dus we moeten nog even watje tot de startprocedure begint. Ja, dat zullen wel wijzen. Ik denk omdat ze de baan natuurlijk verloren gaan, nevens de B-klasse, die hier de Olympische baan. Ja. En zo we je zorgen op de banenkaart. Dan staat er Jelwij het eerste kruisrak op een boei in. Die geeft met bakboordronden. Vandaar de rode vlaggen in het startschip. En dan roemen we naar de andere kant van de baan. Daar stuurbord omheen en weer een iets kruisrakje stuurbord. En dan weer om naar de andere kant van het Sawglass en daar bakboord. En weer omhoog het kruisrak in. Dat is een soort puzzeltochtje, hè, haast. Ja, ach ja. Dat is maar hoe je er naar jongen. Ik denk dat de adviseurs achterop het schip de baan wel aardig in tegengaan. Nou, dat denk ik. En, nou, het is wel mooi om even toch even het klassement erbij te pakken. Want de vriendschap die staat behoorlijk op kop op dit moment. Bij het 10,9 punten. Daarachter het Abergeeste scootje 4,9. Deze Famke die had daar een licht stukje afstand van op het derde plakje. Maar die had een 12e plak als minste resultaat. En die meisje na deze wedstrijd van Joert meisje die ouwloeken. Dus de eerste traaien die kunnen wel eens heel dicht bij elkaar zitten. Zeker ik omdat het waar is van het Lietse Famke. Dat hebben we krijgen al zijn. Nou, 4e de Nijendij Harm van der Weijden. 5e zit de Lutger in de smeltkap. 6e plakje Koutemer scootje. Zonde de avontuur Joost Terpstra. En 8e de Zwarrebom. Kampioen van verleden dier. Klopt. 18 klassement. Skipper Siert Boerstra. En de oren riegjes dit op het een plak. Litsie en de Waster met Gele Pasma. De broekopholder Wiebe van der Wal op het 10e plakje. Litse Ben, Bouke van der Vaart, al op het plakje 12e. Tietzelt leren Daniel de Bruyne. 13e de opstekker, Skipper Jel de Hoen. 14e plakje Reutvlieger, Hoop op Zegen. 15e de Welvaart, Tjibber van der Vaart. 16e de Friesland, Sebastian Mildner. En dan hebben we er nog 2 famkes, Zoontje. En op 18 de Noordvermaakt Jochem van der Vaart. Inderdaad. En maar is juist inderdaad in de top dat met de outrek dat de boel aardig dichter bij elkaar komt, Johan. Ja, met het wedstrijd mij het minste resultaat uitloeken. En bij de IFKS hebben we uitgepraat dat het naar 5 wedstrijden pas mij. Ja, we hier in de 2 vrienden hebben we nog moeite om 4 wedstrijden te zielen. Toen stierde de hele week weinig wien. Toen hebben we hier op de Tjoekelmar ik al lang wachten op een start. En dat kwam met toch weinig wien, maar toch Hudewien. Dus toen kon het ik al net terug in. En ja, wat we van de morgen zeggen in de B-klasse, dat de Grutte Geert omgong bijna op hetzelfde plak als waar toen Jelle Talsma omgong bij het inzielen. Ja, misschien zit het al wat een droogte, hè? Ja. Nou, we zitten hier. We zielen even mei. En zat je hem zeggen? Ja, dat is natuurlijk. Je weet Roemerwien zielt. Het gaat al nog wel kalm, maar dus al je wat te doen. Wist je waar zit weer eigenlijk aan boord? Ik weet het eigenlijk niet eens. Nou, het lijkt het mij 2 famkes. Dan zielen we goed mij met de 2 famkes. Pieter Jansma doet al heel lang mee. Zo, we lezen nog even met elkaar. Misschien nemen ze de baan nog even terug. Ja, maar ik hebben nog reven, ja of nee. Ja, Grutzaal, Lietse meidjes, ze hadden al een reef in, zat het je.
Hier zien we de winnaars van de laatste 3 jaar hier erboppen. Maar er zit wat God niet. Dat betekent af en toe... je vaker net als Wolsield had ligt het wel op. Ja. Natuurlijk corona tussen. Maar in ieder geval, vorig jaar won je het Gautemer Scootje met Diana Visser. Toen ging ik nog ingaan met Jit echt om de wedstrijd van Igneberg hier in 22 wie dat liedje. En dan was er Gele Pasma die er Wednesday, Tuesday op Sleert ik heel knap bij ziet. En die wedstrijd kan ik me nog heel goed heugen. Want toen gongen wij met het Klaverke kop aan kop over de finishlijn. En Lietje en de Watson wie nog net, kijk mijn opstekkerlengte. Jeder. Ik snap dat, Stan. Dan wel eens een wekkerlijst. Ja. En dan hebben we een heel tijd weer waarom in Jerton. 2019 had hij het Gautemerscootje ik won. Maar toen nog met skipper Andries Brouwer. Ja. Het is wel leuk om te vertellen toen we daar op het podium eindigden. We hier net eens een vlag om in top te doen. Kou even een vlag, keepje. Ik kou even een vlag ergens onder in het volskip opsnort. En toen konden we toch nog met de vlag terug de lemmer heen. Dan kreeg je hem een beetje soepel erin, want het was dan ook wel eens bij scootjes die net zo vaak winnen. Dat had de vlag in top mat. Ja. Die had daar toch minder ondervinding in. Ja, dat klopt. Maar we hier een gelukkig in dat hier ik op Huzum al een paar keer de vlag in top hoorn. Dus dat hebben we dus maar redden. Net per ongeluk op een kop of zo? Of... Nee. We hier de vaarboom de goede kant op. Mooi zo. Nou, je zult dan toch dat die scootjes dat ze haar heeft. Daarna die ik wil 2 reven er iets ook daar. En de t-shirt leren je voor. Ze krijgen wel eens wat vlaagjes, maar over het algemeen is het goed te doen. En binnen dit volgens mij hele mooie omstandigheden om weer een prachtige wedstrijd te zien op het Tjoekermar. Het waait wat meer. We kunnen net bij vol tuigzielen. En dat vindt iedereen natuurlijk het mooiste. Want daar ben die skippen, ik heb oud-trimd en die tuigen op makken. Ja. Maar ja, soms waait het nog een keer wat hudder. Ja, dat kerst ik wel mooi zien onder het wetter nou. Ze zeggen dan altijd wel vaak dat als er witte kopjes op in de markt komt, dan hing het, die dikke fjouwer hing het er wel in. En dat is just nou ik. En ze bent nog steeds mij van alles en nog wat wandelen de wedstrijdcommissie. Want de Rotterstut hing het er nog steeds in. Ja, maar dan ben ze nevens mij dwalen met de baan en de starter goed niet te lezen. Dus dan gaan wij gewoon lekker zielen straks. Met de Lietse A-klasse. Dus iedereen kiest zich daar maar voor op, maatje. Iets in de buurt van de stadlijnen bloeien. Ja, ze bleven nou mooi heen en weg zielen. Heel Wien. Het achtelijk corona. En dan jaren we de toeter en de Rotterstut erin. Dat is dan vanaf dat moment is het nog 6 minuten tot de start. Dus dan binnen de minuut zullen wij straks het 4 minuten zijn jaren. En dan gaan we los. Nou, mooi. Ja. Mooi dat we los kunnen. Het weer aardig fris. Ik op het wetter, de Wien is wel fris. Heel andere omstandigheden dan de laatste dagen. En maar de meeste scootjes zijn goed traint. Dus die kunnen hier zich maar redden. En ze hier nu juist ik nog even de kans om te trainen met die dikke Wien. Maar ja. Ik weer op betiet in Ignebergen. Nou, ga je wat scootjes jongen? Wij lijnen vlak bij de mar en we moesten even een jeetje vieren, want Carlijn, mijn vrouw, die weer jeetje juist. Dus nou, dan ga ik even naar de martas, jongen. Ik ga net in je zeilen omheugje. Maar misschien ga ik hier het al mis, dat ken, hè? Ja. Ja, dat is het 1 minuut. 4 minuten, schat. 4 minuten. Nou hier ze al jaar hun plakje wat ziekje. De lijn wat pijlen. Ja, je hoeft natuurlijk met dit wien ik net al te betieten op een lijn, hè? Want je kan wel een gongel bouwen. Ze zeggen dat van de morgen heel mooi in de B-klasse. Toen lijken wij een boordje op een startlijnen hast. En dat hier wel heel indrukwekkend even. Om te zien hoe Willem Kramer de Ebenhezen bij gong hoe de start skaart. Ik ben heel bereid hoe ze dat hier straks beginnen. De wien heel het nevens aan de morgen toch een beetje meer om. Misschien weer ze wat voorzichtig. Dat hindert ik helemaal niks. Willem ziet wat in het midden van de stadlijnen, hè? Ja, zuiver wat meer bij het startskip van de morgen, ja. Aan die kant van de lijnen. Nou, maar goed, de situatie is nog heel oors. Ze hebben de baan er volledig oors in lijn. Ja. Start weer op nij. En daar zullen we de I-vlag.
buitenomregel die er bij 4 minuten omhoog gaat. Ja, dat hoort eigenlijk in buitenomregel. Als het te betierd bent, mag je eerst de boei of de stadskip, de pinnen of de stadskip, mag je omzielen. Ja. Dus net dippen. Nee, dippen is natuurlijk vooral in de lietse boordjes zielerij wat. En ik kan me heel goed voorstellen dat het bij het scooterzielen onwenselijk is om dat te doen. Het kan wel eens grote chaos, ja. Ja. Ondanks het feit dat de voorrangsregels natuurlijk dan ook gewoon gelden. Het is het veiligste even troszielen om de tonnen heen of om het stadschip heen en weer opnieuw. En het hoeft ik net deze streus te wezen, hè, met het waar een valse stad. Je kan samen weer vrije wien, ziekje en gas op een plank. Ja. Zo, het Gautum scootje die had ik 2 reven erin. De meesten had 2 reven erin. En ik had het idee dat het lietse famke 1 rifke erin had. Dus die had wat meer zeil dan die oren die 2 rifkes had. En dat betekent dat ik wat meer druk had. Dus zus je nou de man bij de geek die de broek omheen houdt, zodat de skipper achter op het achterdek wat meer zicht had op de skippen die eraan komen. Dus lees je hier over stuurboord, dus er geen varrang. Nee, dan is het zeker van die start. Dan is het heel onvoorspelbaar waar de skippen binnen. Dus het is een goede zaak om heel goed uit te zien natuurlijk. Dan ben ik wel scootjes die hadden een broeklijntje. Dan kunnen ze met de lier de broek wat omheen dwan. Varren staat. Ja, hier zullen we trouwens 3 skippen hoe bak wordt die te gonger wat uitscheiden. Dus ik kan niet helemaal zien waar die binnen, maar het zou me niks op basis dat hij wat bij richting het stadskip varen, wat heug op een lijn is, maar dat hij alvast een plakje wordt claimen. Just de liefste baan van Bouke. Nou, we hadden nog dikke 1:40. Nou, we zeggen dat ik de Friesland van Sebastian Milder zich in dat club kan mengen. En dat hebben we van een week al wel oorsjongen. Dus die zal nog eens een keer beziekje op die bij de lijn te wijzen. Ja, want hij mat ik wel. Want achterin het klassement is dat natuurlijk nooit leuk. Nee, dan kunnen we net degraderen de lietse aan, maar nee. Achterin daar wil je net wijzen. Krijgt de haak Scott van een minuut. De Schusten nou 2 groepjes ontstaan. Een groepje in het midden van de stadlijnen en een groepje bij de stadskip. Ja, dus zullen we de vriendschap die is bij de indringtonenderlijn, die is leidt ter bescherming van het stadskip. Die leidt in een hoek van 44 graden achter het stadskip. Dat betekent nou dat op 40 seconden Sander meter al deun op een lijn is hier bij het stadskip. En daaronder zullen we de naaidij. Dat is de hoop van Sander dat het een beetje vallen kan. En dit is het allereerste scootje. Die zit er dan toch een beetje op de tweede riegen. Of ze maakt er een gotje zien dat ze dan wat gong krijgen. Dus juist nou wel dat Sander wel vallen kan. Ja, er is wat ruimte beneden dan inderdaad. Nou, dan zullen we de Friesland ook heel keurig bij de... Ja, dat leidt de skip onder. Dan kennen we de Vadel. Ja. We kennen de Vadel. Ja. Je wordt wel raast. Ja, ze hebben... 4 seconden. Ja. En we gaan een start. Nou, dan zullen we dat... In is de welen. Maar we nog even zien. Ja. Nee, het is algeheel vals. Algeheel vals. Algeheel vals start. We gaan even weer op mij met de Lietse A-klasse. Even een oefening kent, even wennen ontwaar. Ja. Maar ze lezen al je wel aardig goed in lijn. Ja. Dat is juist wel eens oors. Ja, je ziet het heel mooi. Maar het hier wel mooi is dat het loslagen weer. Dan mooi start. Iedereen er goed bij. Ja. Ja. We moeten even opnieuw helaas. Hoeveel minuten is dat nou nog, Johan? Ik denk dat ze heel gauw weer naar die 4 minuten beginnen. Het vlagje van algeheel vals hing er nog in. Die zal er straks uitgaan bij een signaal. En volgens mij is het dan 6 minuten. Nou, dan gaat het eruit. ben jij er wat? Ik denk dat het nou nog
Voor een minuut zult 4 minuten zijn weer op naar Ja, als het vlagje eruit gaat, is het een soort van aandacht zijn voor de nieuwe start. Ja, klopt. En er zit vaak precies een minuut tussen, dat het wel een mooi ritme is. Dat je daar wat op bouwen kan, op vertrouwen kan. Nou klaar, ze lezen nou al je boppen de stadlijnen, dus ze matten nou al je weer om. Ja, maar dat selecteert zich ook wel wat uit. Hè. In beide kanten waaien ze wat uit en dan weer onder de lijn. Ja, ik nog een beetje onrust natuurlijk. Hè. Je bent helemaal focussen op dat moment van die start en dan lekker zielen. Alle adrenaline. Ja, dat is, je moet even herpakken ook. Nou, van de morgen hier weer een algehele valse start. Bij de B-klasse 4 minuten. De vlaggen hingen er weer in. We kunnen wel merken, ik op de short. Het skip hebben we bij de camera's en de commentatorenhokjes binnen dat het aardig waait. Dat het begint te schommelen. Ja, het hokje begint zo wat te rammelen hier. Hoop ik dat ze goed fast shot binnen, dat we hier net de warm waaien met dat ding. Maar... Nou, dan zullen er weldra de vlaggen van het 4 minuten zijn nu komen. Zodat de I-vlag wezen, of de zult zien. Nee, zwarte vlag. En de zwarte vlag, dat betekent dat binnen een minuut, tussen een minuut van het start zijn. Dat is net meer in de draaienhoek komen wij tussen de Boppenwiense ton en de startlijn. En dat is dat al? Maar ik heb een hoes. Ik heb een hoes. Dus de skippers zullen wel iets voorzichtiger wezen nou. Ja, je mag nou net vals starten. Dat zou wel echt jammer wezen. Ja, dat is wel sneu. Sneu wezen. En die vlaggen die gaat er maar een minuut weer uit. Een minuut voor de start. De zwarte vlagregel, hè, dat is trouwens 30 per fjouwer. En voor de mensen die de regels goed paraat hebben. Als de zwarte vlag getoond is, mag een boot zich niet met enig deel van zijn romp bevinden binnen de driehoek. Nou, wat wel zijn, hè? En als die boot de regel optreedt en is geïdentificeerd, hè, dat is ook nog belangrijk. Dan wordt er zonder verhoor uitsletten. Nou, dat willen we net. Nee, dat wil je net. Daar doe je het net voor. Zeker net als het toch mooi in het klassement is. Ja, klopt ja. Dus een Sander, en Henk Frankena, Herke Borskma en Harm van der Weijden, die zullen wel op hun Q4 weer wezen. Nog 12 minuten. Je ziet het, zien plakje weer wat. En nou is het wel interessant als er dan een algeheel valse start is. Maar die zwarte vlag wat er dan gebeurt. Want volgens mij kan dan de wedstrijdcomité ik besluiten om er vlak voor die valse start nog een uitstelvlagje te hangen. Zodat iedereen nou wel weer mij door mij. Want ik als er een algeheel valse start wijzen. Degene die het vals binnen en identificeert binnen die mij dan. Ik met de volgende start net meer mij dan. Nou ja, daar kun je natuurlijk van alles aan vinden. Dat binnen een keer de regels. Maar we hebben volgens mij eens een keer gezien dat er dus vlak voor een algehele valse start met de zwarte vlag, dat er uitstelling is. Zodat dan iedereen wel van mij door mij. Dat is wat er bij regel 30 met jou is dit. En nou nog 1 minuut. Ja.
Dus dan mag men op het startskip best wel adequaat handelen. Ja, dat is, kijk, als altijd natuurlijk goed uitzien, maar nou zeker. Want het had wel consequenties. Dus dit inderdaad duidelijk, als ze identificeerd werden, maar als de ene was juist in de oren net, dat viel wel heel sneu, hè? Nou, ze zijn alweer mooi op de lijn. Dit ziet er heel mooi uit. Ja, ze hadden zin aan. Ik zou er ook zin aan had, denk ik. 20 seconden. Draai nou al je naar de lijn daar. Ja, hier zien we de naaidij heel mooi bij de indringtonnendel. Die komt met gong op een lijn. Tielsels leren zullen we ertussen door. Die lijkt heel leeg, dus die had een minder start. En daar is het startschot. We jaren niks, dus dan is het een skinner lijn, is dat het niet? Ik denk dat we een goed voort binnen nu. Ja, daar ben we mooi voort. Dan leidt de naaidij mooi heen. Ja. Boppen de Lutger die naar Smeltenkop. Daarachter zien we de welvaart. Hier een hartstikke mooi. Hebben we van de week ik nou net volle van jongen. Nee. Het is vaak in het vastseizoen en het nijseizoen is het altijd koprenner in de afstand en klassement van meisjes. Ja, dus, ja. Maar in IFK's dan hielden er toch orenrails. Ja, zeg, krijg ik de Zwannenblom nog helemaal bij het pin-eind. Daar ik net echt heel goed op gang komen. Zeilde ik er net helemaal om. En je linkse beeldje over de Friesland, die biedt er dan ik weer heel aardig bij. De eerste begin al Ray en Stuart Ford. Toch de principe dat ze wat vrije wien krijgen. Ja. Als dat onder de zeilen lijst, dan is het nooit bevorderlijk. Ja, datzelfde Tietsel leren West had ik, die kant uit gang. Die leidde trouwens nog 4 onder. Het is net de Tietsel leren, het Piet Famke die we stag geen zeggen krijgt. De Tietsel leren die is ik al in de stuurbeslag, maar die mat achter alles en iedereen del. Dus die had mij een hele minder start. Dat is eigenlijk al een beetje in de beelden vlak voor de start, dat hij echt helemaal op de tweede lijn leidt. Ja, hier zullen we die skippen die Jerlo Stilbert ook al binnen. Links midden in beeld de naaidij en vlak daarachter de Friesland. Ze tekenen natuurlijk wel een beetje, ze zit wat leger en wat achterin, dus die gaat wat smarge wien. Het is toch wel hopen voor u, Johan, dat Liet Famke daar wel voordeel had. Zeker, want daar gaan we wel heel te zetten. Ja, de Friesland die gaat hier op stag. Ik denk dat het een hele goede set is. Net hing je in de smarge wien daarachter. Ik had waar het hut genoeg. Het is net zozeer dat hij minder in krijgt, dus samen die is helemaal verstoord. En de kist gewoon, dat zilt minder hut. Zo, de Lutger in de Smeltkop, die is ik al hoe stag kan. Together met de welvaart. We zitten in de stuurbeeldslag richting de eerste boppenwinse tonnen, want dan had je ook een songles. Ik ga de server ook wel wennen, want ik denk net dat ik dat vaak ziel had, maar dat helpt wel een beetje Frits, hè? Ja. Als SKS er best ook wel went. Nou ja, we zien in de SKS regelmatig het songles. Al moet ik zeggen dat ze daar iedere keer volle meer gaan naar een gate. En waar zelfs nog op een lemmer al een dubbele gate hoor. Ja, die mogelijkheid hebben we hier nog ook bij de IFKS sinds maandje, volgens mij. Die is erbij komen. Gaan we dan net jongen van de week. Nou, misschien in de baai van Lemmer, dat is wel een hele mooie baan. Kijk, deze een keer mooi naar Lemmer daar. Ja. Ja, in de finale daar op Lemmer of zo, dat zeg helemaal van me. Hè? Dan ren ik wel heel veel voor dit. Wie ben je nog een beetje in de brede, maar... Nou ja, had zowel bovenin als onderin had zelf de keuze, meidje.
welke kant van de Mazda stopworst. We zien hier op achtergrond Icht en de Bregen. Icht en Bregen, wie vroeger toch ik een dorp waar scootjes gebouwd werden. Een van die scootjes dat in dit veld ik maai, dat is de Nijdij. Ja, Bos, echt in de brug weer dat toch? Ja, Bos. Jan Bos. Er zijn net volle scootjes van deze werf die mij doggen. Uiteindelijk maar één op dit stuit. We zien hier de Friesland doorstuurd wordt, daarvoor de Lutger in de smeltenkop. En dit zijn al deze skippen die een beetje minder gunstig liggen dan de skippen die het onderin liggen. Die komen straks wel die oren skippens in. Boven in beeld, bij de witte zeilen en binnen de skip is het Lietse famke. En ik had het idee dat die straks wel eens oestak in kunnen, omdat je en dan als bakbord naar de tonneta. En die... Maar je zag wel een heel mooi overzicht. Ja. Van waar alle scootjes lezen. En het lied Famke krijgt een behoorlijk vlaag in het zeil. Ja, je ziet natuurlijk heel mooi, Lied Famke. En daarachter de twee Famkes, hier met Jordi Kaloer, die zitten echt net zo gek bij. Nee, dat is toch wel een skip die mij de wien aardig hoe wij kennen. Ja, je ziet toch dat die boppers te skippen en het goud en het scootje hopen op zegen. En daaronder dat die als gunstigste en als hoogste bij de ton uitkomen. Dan gaat die wel de slag te pakken hier. Hè? De Nijdij die liet het voorlopig als best uit te komen. Die stewardskippen die toch onder in de mar zitten, die Bob in beeld is dat eigenlijk, die kennen nog helemaal net door stag. Dus die vormen geen enkele bedreiging voor de skip meer. En dat betekent dat de Nijdij Harm van der Weijden als eerste op de tonnen hier keer. En daarachter zit de Zwanneblom. Die zullen erachter del draaien matten. Hier links in beeld zeggen we de vriendschap die keer ik stag. Top in beeld is dat het Lietse Famke die ter start gaat. De orenskip en ik. Ja, de methode skippen die bij de wal de slag zacht haar. Ja. Toch wel het vaardeel haar. Ja, en die jeder hoe start van hoe dat gaat het vriendschap wel heel erg scheef. Ja. Die komt wel krek weer overeind. Ja. Er gaat er een waaien bij die tonnen en toch lossen ze dat heel keurig op met z'n allen. En daar zien we de opstekker. Die had de hoen. Mooie bakboord. Dat is echt een mooie opstekker. Dat is een hele mooie opstekker. En, ja, jouw sterfste avontuur. Wip de Nuxe allemaal tonnen had ik helemaal geen les van. Maar het kan heel risicovol zijn als het dus een stuurbord de eerste keer de bovenste ton eronder. Maar er is dus helemaal niks aan de hand. Dat je hield net van Weven van der Wal, broek ophouden, die maakt nou een gatje zien. Ja, inderdaad, want die maakt achter een hele soort skipendel, volgens mij. Ik zal wel iets aan de master, maar ik wil stuurbord aankomen. Ik ben wel benieuwd hoe dat komt met dat bakboord skipt, hè. Volgens mij is dat Friesland, maar dat gaat hartstikke mooi. Iets in de woud gaat eromheen. In de woudste waar ik eigenlijk zei is het. Dat hield nou echt vaak klaar. Zo derde Friesland. Het is Sebastian Miltner. We zeggen er meer achterin de zwaring van de week. Maar zonder plakje om het tonnen. Heel knap. Heel keurig dien. En
Die skippen gaan eigenlijk al in lieke hubben deze wien. Het zit hem in de start. En daar wien ze bij, Jood. Ze gaan zich ertussen bongen. En dat hebben ze heel goed gedaan. Het gediende smeltkop en het Lidse Famke. Bij de boeten verlaatst een soort zusterskippen hast. Gautum, die draait wel heel erg op voor Waveke. Ja, dat ik heb mij net dat het kind. Een paar keer er had het net zo'n. En daar kan volgens mij de Tafamkes ook heel goed van profiteren. Ik ben benieuwd dat er op een testslag komt. Dat lijkt het mij wel. Ze houden ook nog heug op, hè, de Gautum-scooters. Dat vind ik wel heel gek. Het wie trouwens het welvaart is. Ja. Nou, zoals de hier de broek ophalen, die moest achter alles stellen. En dat betekent dan dat ze fitje aan de tonnenkomst en daarachter de tijd zult leren. Dan hebben we de 12 famkes, dat zij krijgt net goed, dat we de welvaart. Die te zeggen, de 12 famkes zijn 16 op een ton. En dat zal de Lidse band en de Noord van maakt als Sontje en 18 om de tonnen komen de gebroeders van de vaart uit Lemmer. Ja, ze zeggen we zo pas in de B-klasse de gebroeders heerskop van Faron en nou lieten ze met de gebroeders van de vaart helaas een beetje achterom. Ja, maar misschien gaan ze wel likken van de street. We zitten weer in het vaarrijn van het veld. We zorgen trouwens in het listje dat de Noord van maakt DNS, dus die is net starten door. Dan gaan ze ook net zien op het wetter. Misschien is het helemaal van het west, maar dat dwar ik net maar zeker niet te zeggen. Nou, ik heb een Farawin naar de volgende tonnen. Een mooie street, staat te zien. Ik zie nog steeds net een vlakje bij het klavertje, dus ze gaan keurig houden. Ja, toch moesten ze wel opsturen, hè? Maar goed, dat mij ze zelf helemaal bedenken. En je bent je eigen scheidsrechter. Ja, behalve het umpire in de buurt. Alles, ik heb direct wat te vinden, maar wie wel in de buurt, maar ik denk net hoe het dat hij het net jongen had. Er is hier en daar zien die had de vakken overkant, maar de lood erin. De meeste had net. Als we nou zorgen naar de doorkomst bij de bopperste tonnen, dan zitten er 2 van de fjouwen, die zitten er goed bij. Hè? Een Harm van der Weijen met een Nijendij en een Sander Meter op de vriendschap. Henk Frankena en Herke Boskma die gaan nog even wat rug te zetten. Om er ik weer bij te komen. Mijn 8e en het 10e plakje. We zien op het water ook de rib heel snel door het water heen gaan. Er is waarschijnlijk wat gebeurd. Ja. Oh zo. Daar leidt hij bij de loorten. Ja, we jaren dat er hier maar de loorten en al in het water leidt. Je ziet het in beeld. Je had in ieder geval goed op het materiaal past. Ja. En dat kunnen we zelf wel stellen, want het short er verder goed doet. Dus droeg een kleren aan een kleren. In de IFK's is wel de regel dat het schip waar de man van komt, dat hij hem zelf opheljen moet. Ja, volgens mij wel. Je ziet trouwens heel mooi bij de beneden in zijn ton. Daar
zeggen we de Zwanneblom. Die houdt geen ruimte om Jelte Hoen onder dobbelsteentjes. Eigenlijk was dan een situatie waar we omzien. Dat in het trui scheepslengtecirkel en als daar overlap haast vast de cirkel in vast als binnen schip, dan krijg je merktekenruimte in Oorsnet. Dan mag je merktekenruimte krijgen in Oorsnet. En Jelte Hoen budget om erachter deel te sturen. Ik denk dat ik wel terecht weer, maar dat budget was natuurlijk die een stuk minder in dat cruisedek komt en daar profiteert jouw sterk van. Die sterkt hem in het gat. Ja, en waar ik heel mooi dat cruiserak in zit, dat is Sander Meter. Die een stuk heger leidt dan Harm van der Weijden. Ja, Sander kent dat wel goed, hè? Maar dat mooie piepste scootje, heel behendig schipje. Ja, die had toch een goede oorsnijden. En dan zus nou ik dat een nije dij, hoe sta je het? Om de oorslag te maatje. Zo zit ik heel mooi in, liet je in de was, dan snijdt hem een tonnen en de Friesland sluit keurig gewoon. Giek heel heug. Het is goed aan de onderkant van het zeil, kaas dicht en de hele broek is opgerold. Ja. En daarachter Lietse Famke en de Lutgerdine. Die lijn krijgt nog helemaal gelijk. En dan gaat Lietse Famke toch wat van profiteren. Die is jeder om een tonnen kan. Die hier dan het binnenste schip waarschijnlijk. Of die is iets uitrom, dat ken ik. Ja, het is hier 18 jongen en iets van pleit inderdaad nog steeds hier plakje var. Nou, ondanks dat het wat harder begon te waaien misschien, en dat ik net helemaal niet schatteerd, is het natuurlijk prachtig trouw. Hè? We gaan nog net hele gekke situaties, jongen. We kunnen stellen dat dit gewoon dit is genieten. Een hele mooie wedstrijd zo. De man halen ze goed in de macht. Ja. Van de Veer gaat nou om de tonnen heen. Je hebt zijn vrouw Geeske. Die kan onberieselijk goed sopmeidsen. Daar profiteren wij bij Preemzielen altijd van. En dat een geheim recept of zo ze dat ik nog delen wil met mij? Ja, misschien dat ze dat wel delen wil, ja. Als ik met Geeske begint te praten, dan bloedt ze aan het praten. Dus dan ken ik geen geheim bewaren. Ik wil weer even op mij zielen. Je wil het grafvakkers. Ja. Het zwart dat er even diep onder trapen. Ja, wat is er zo nou de ton omheen? Ja, zo dat... Dat denk ik. Ja. Dan zullen we de brug ophalen, zullen we nog even door stag gaan. Hij had heel min de tonnen onderhellen, maar die draait wel heel kwart van de 12 famkes. De 12 famkes moet ik wat afvallen. Ik denk niet dat dit kind net, dit jet zo net. Er wordt al wat raast en roppen. Een beschippoel bakboord, ja, die ervaring op een beschippoel stuurboord. Het is even de vraag wat ze ermee dogen. Maar dit is wel even een situatie wat mij betreft. Ja, de zes waarop ik de uitkiek zitten en die zei ik alweer, Pieter, de kerst weer omheen. Ook maar je Tommen gaat gewoon naar Tjennewien in wiezen. Kerst weer omheen. Ja. En vanuit wat ze daarmee doen, had ze daar nog een protestvlag van loeken. Dan rent al hier naar achteren. Hard even in de gaten. Ja. Maar Sander die rent nou wel heel erg uit. Ja, ja, inderdaad. En ik op de Zwarreblom, hè, die leidt er ook nog intussen. Ja. Niet zien aan de water, is de boel even los, want dat komt wel heel erg scheef. Dat is ook een heel snel schipje, daar wil ik wel hingen.
Zit hier in die lijstje bij omgeslagen skippen? Nee, volgens mij net. Ik ken me dat eigenlijk net herinneren. Ja, ik weet wel dat ze een keer bij Jan de Woord omsloot binnen. Dit is een 2 voor 12 vraag. Ik zal het even zien. Ja. Ik weet hem net uit de holle, dus dan zie ik het er even op. Hè? Dan gaat het klokje te tikken zitten. Ik ga net een beltje bij me. Dan heb ik wel bellen. Ja, de liedje en de Worster die is één keer omgong. Dat wie in 2011, de zomer, tijdens de Prinsenhoftocht. Ja, dat is het jaarlijkse terugkomende toertocht. Wedstrijd, toertocht. En daar is de liedje en de Worster. En de 600 meter hier uitrennen en uitrennen. En dan geef ik nog even een stukje van hem, zien jullie ook. Nou, dat is mooi. Waar bist u en op welke scootje staan we hier? We staan hier, ik ben Sander Meter en we staan hier op de Vriendschap. Ja, Jim staat eerst in het klassement. Wanneer begint het nou echt om het kampioenschap te denken? Is dat direct vanaf het begin? Of is dat meer richting de finale? Meer richting de finale. Want we hebben nog geen aftrek gehad, dus ik kan er nu nog niet zoveel van zeggen. Nee, precies. En hij hem nou, want het gaat heel goed, hij hem nou op specifiek onderdeel meer traint als ons? Nou, we trainen helemaal niet zoveel, eerlijk gezegd. We zijn gewoon wel een beetje goed. Dus, Ja, want hoe vaak in de week ga je ongeveer te trainen? Of is het meer een... Ik heb 2 keer getraind dit jaar. Dan doe je het heel knap, Sa. Ja. Ik zou wel heel veel met gasten. Hè? Ik zou wel heel veel ploegjes. Dan moet de bemanning wel, dan ben je maar met 4 man. Dan stel ik met gasten, dus dan leren ze wel het snelste. Dan train ik wel heel vaak dan. Ik zou een keer of 15 met gasten, zeg maar. En 2 keer gewoon met de hele ploeg. Ja, want ik kan me vaststellen, je bent een hele week mooi een ploegje Rick op paard. Hoe belangrijk is de sfeer binnen zo'n team? Nou, wel een beetje belangrijk. Dan moet je daar even kijken. En de sfeer is belangrijk, hè jongens, of niet? Ja. Nou, de sfeer zit er goed in, Sjeuwe. Is dat dan misschien je kracht? Ja, misschien wel. Ja, we hebben ook een heel mooi scootje natuurlijk. En ik ben ook een beetje van de Sjouw-familie. Misschien stroomt het ook wel wat door de aderen. Ja, het schip is belangrijk. We hebben het spul er toevallig goed op staan. Het staat gewoon goed, dus we lopen gewoon hard. En dan worden we gevaarlijk. Ja. En het is een hele week zielen. Hoe hou je hem nou de focus? Ja, nou, 's ochtends gewoon scherp en 's middags aan het bier. En dan vindt ze wat in het feest. Ja. En niet te laat naar bed. Niet al te laat naar bed. En dan moet het goed komen. Ja, nou, hartstikke goed dat het zo gaat. Ik ben echt mega benieuwd hoe je met kind wan. Ongezellig luidt het hem net. Nee. We wensen je hem een heel soort succes en we zullen je hem zien via Yves Kerst TV. Ja, komt goed. We zullen er weer even een show van maken vandaag. Ja. Nou, hij maakt er zeker een show van, want hij leidt weer op kop Sander Meter met de Vriendschap. Ik denk wel dat er nog even naar de gevonden voorwerpen moet van de feestcenter van Sleert, want volgens mij gaat er daar zijn stemlezer letten. Maar voorlopig had er daar geen last van. Was ik heel mooi, Jost, bij Sander dit hier aan boord. Dat zijn 98 Eldert van Klaas, dat hij als adviseur mij is. En ik denk dat ik wel een goede invloed had op Sander. Het is wel weer een prachtig beeld hoe dan het lietse famke, die kan hem krek net omsnijden. Doet hij met een opstekkerke, een opzetterke of gaat hij wel los dag. Oh, dat wordt het wel alsof ze wel los dag gaan. En zodra het ze vol is, heeft ze het zeil op bakboord, dus ze hebben ze gewoon varang. Dat is een varang. Ja. En die komen bij de stuurboord te skippen aan, de lietse en de Worster. Wat een hele onhoren nou. En, of zelfs ik moest daar gaan. Ja, die maakt toch rond aan. Lietse en de Worster kiest aan van zijn hield. En zo komt er nog een... De Naidai doet dat net. Die, het is helemaal net een Naidai. Ik zie dat verkeerd. Het is de opstekker. Die ziet stoef terug. Dat hebben ze heel goed zien. En ik is zo traai dik om het om. Ja, daar weer Sander Spars Trijalei en de Naidai in. Is dat nou kijk hoor om?
Ja, dit lijkt alweer nog heel dicht bij elkaar. Je de Abigail Lutger die de smeltenkop en Joost Terpstra die drukt zich daar wat tussen. En de Friesland weliswaar onder boetekant. Maar ja, het is een songles dat budget als de oren keer misschien wel binnenste best, hè? Zeker. Het zou heel toekwijzen dat plakje horen. Herke Worstma had wel een opmars maken van het eerste plakje naar het vierde plakje. Ja, inderdaad, behoorlijk. Maar komt het wel omdat ze wat minder reeft had, dat zou ik kennen. Ze had nog wel een grote achterstand met de 1, 2 en 3. En de zus die de eerste trein ik verder uitrennen. Herke die is wat aan het bloeven. Samen met de opstekker. Toch het bitterste skip te blijven. Naar de volgende tonnen. Ja, Henk liet het op dit moment nog even lezen, Henk Frankena. Die wil dat in het achtereind hing je. En dat is net goed van zijn klassement. Nee, en dat is heel natuurlijk ook van het Gouden Scootje, hè, de Diana Visser. Daar komt de Diana aan. Ja, deun daarachter iets sorteren. Klaverke, dat is er al omheen op het tolde plakje. Die juist ik nog een disciplinaire straf. Kostte hem een extra punt. Dus hier de ballast net hoe het vers zetten. Ja, dat is jammer van een punt. Nee, hier zullen we de vriendschap eerste en dan zal de tweede en derde plakje net verhoren werden, net als de vorige tonronding. Dus de skippen zitten al wat dichter bij elkaar. Straks had ze bij de tonnen weer. Dus dat is wel een interessante ronding geweest. Net als mij de umpire er heen. Nou, ze ben er ik nog net. In Friesland die had net helemaal de aansluiting. Die liet hem wat oud zakje. Dus die er krijg nog heel goed bij ziet. Hier zullen we de Zwanneblom. Dit is tweede hier om een tonnen gaat. Oh, wat let naar de onderloop van de scoorten volgens mij. Ja, daar komen ze leger te lezen dan Sander. Ja, en daar kan de Nijdij misschien wel van profiteren. Ja, zoals je inderdaad een goed het verschil in hoogte was het opzijdigst. Het waait pittig, ja, dat is natuurlijk een hele grote put voor die scoremeester om dat op tijd om te krijgen. Zo betekent het, zoals dit helemaal te klapper in. Nou, deze zo'n skippen zitten heel dicht bij elkaar straks bij de tonnen. Ik heb het je mooi zien, hè, de hichten van de treien skippen. Ja. Dat is wel allemaal met de bot onderuit zakken. Ja, een rommel bocht maken om de boei heen. En daar toch laat de Nijdij heen. En als ze dan ook nog wat smarrig wie krijgen van de vriendschap, ja, dan rint Harm van der Weijden wel in op Siert Boerstra. Die komt wel heel hut opzetten nou, de Nijdij. Ja. Dan zak het toch weer iets ouder Nijdij in hechten.
Dus dan is het gevaar weer een beetje geweken. Maar ze hebben in ieder geval die ton nog beter omsnien. Ja, maar kerst toch zien, Johan, dat die boothandeling wel heel erg wichtig is. Ja, en dat zonder meter, dat zonder trainen helemaal van elkaar had, Ja. dat is knap. Respect. Zeker. We houden zelf ook wel van trainen, protesielen. Hij zielt ik een proteside, hè. Proteploegje daar krijg je natuurlijk wel... leer je skip goed van kennen. In die tijd dat ik zielde wie dat ik zei, dan kon het skip heel goed. En, dat helpt hem zo. Dat wist ik was er bij kist. In welke hoekjes een gooi kist. Dat is van heel simpel zijn. En wat er ook mooi van is van ploegzielerij is dat de bemanningsleden ik wel eens op een oor plakje komen te zitten. Dan werd toch ik respect had van je mede-bemanningsleden. En precies maar een keer vanuit het niets bij de grutskoord zitten. Ja. Iets in de walster. De hele Pasma-skipper snijdt mooi de tonnen al even mij. Dan kwam ik iets verder wijzen als het onderwien met de tonnen delzielst. En je ziet het verschil, hè? Dat de goede boeironding van effect had. Er zit een heel lijn boven Herke Bosma. En Herke Bosma kan net meer vrij draaien. Nee. Dat is het geval. Dat toch opsluiten. Ja. De opstekker die had de hoen. En daar denk ik dat Joost Terpstra die... Zo die daar nog kijk tussen prikken kunnen. Of het wat hij net om. Nee, hij shoot hem er beneden. Dan komt hij te dicht bij het achterskip. Dat is misgegokt. Moet zo maar even zeggen. Ja, dan maakt de IFK's net remmen bij een boei. In ieder geval net bij een put zoiets. Nee. Bij een hulpmiddel zit er aan. Dat mij dan in de SKS wel. Als een put of een remparachute in het water gooien. En daar zien we de Friesland. Heel mooi bij de Lutgerina. Ze remmen je natuurlijk nog wel door de zeil wat lastig aan. Dat scheelt druk in het zeil. Oh, dit is wel heel krap, hè? De scorebroek aan een heugje in. Maar ja, dat is makkelijk zijn je wij. Dus mij hem net rijden, want Loef wijkt wel lei. Maar goed, het skipje is natuurlijk een stuk stadiger en de luchtgediende zielt erop. En daarmee is het gevaar geweken. Ja. En dat is juist nou ik bij Klaverke. Die houdt wel snel niet, terwijl het skip Farm de welvaart stil uit bij de boei. Ja, daar komt het eronder. Ja, en dan moet je in een split second kiezen, waardoor we... dit is jammer voor hun. Dan worst het net, maar de Wuster staat de dwongen om toch in die tweede lijn te komen te lezen. Ja. Nou, er zijn nou een aantal scootjes die bestiek je het even een slag terug dan maar. Een daarvan is de opstekker. Git in aanval. Ja, we zitten natuurlijk op een hele hoog plak. Dat werd Van der Moor ziet. Maar had Van der Moor, ik jongen, die trein dwarpen, dat had ze eigenlijk 2 plakken kosting plak van dat het opleveren had. Maar dan kunnen we nu natuurlijk helemaal geen vergelijking oploeken. Dat is een hele andere baan, een hele andere situatie. Nou, zo hebben we de boeirondingen op dit moment even weer gewoon. Er komen nog wel 2 skippen om, maar de meesten binnen nou ik om deze tonnen heen. En ik, het klaverke, gaat nou vanuit die tweede lijn om de zeilen wij draaien, voordraaien, richting de tussenslag. Ja, dan is het even de vraag wat de Friesland doet. Want die zullen mij geen kennen of houdt hij er... in de verdedigende lijn. Precies, of houdt hij de welvaart onder hem, denkt hij, we zullen lekker even trouw. Nou, dat zullen een beetje de overwegingen wezen, hè, die ze daar aan boord op dit moment Ja, het zijn nou 2 skippen die ze in de gaten houden moeten. De welvaart is juist dat die rent iets leger. Die had misschien wel een knikje op een skoot. Maar die zilt zo onder de Friesland wij. Ik denk dat ze iets leger zullen. Iets leger onder wind zullen. Dan verlies je wat hichten. De vraag is of dat helpt. Maar goed, de die had ik de slagmaker terug de mar heen.
En het is nou de vraag hoe dat daar uitpakt met de vriendschap en de Zwanneblom. Ja, we hebben het zin dat hij de onval gekozen had. Dus als je even boven de tonnen daarna je die al aankomen. Maar de vriendschap nog net in beeld. Nee, de vriendschap het zeilen bakboord die had dan voorrang, maar het is wel beskedig om te zien hoe het dan met de Zwanneblom uitkomt straks. Precies. Mooie kwarte kruisrekjes hè, in die zandloper in het zandglas. Ja, dat had natuurlijk net zo te maken met de type baan, maar meer met hoe leidt de wedstrijdleiding de baan erin. Ja, zeker. Maar op zich loopt het volgens mij is dat wel aardig spannend in het hele veld. De Nijedij en de vriendschap die komen nog wel heel veel bij elkaar hoor. Ja, nee, dat joggen we hier hè. Ja, vriendschap kent er toch wel roem voor wel. Maar de Nijedij gaat dan van de Zwanneblom wel en die is dan een plakje opgescoten nergens mee. Klopt. Dus Harm had een goede keuze maken. Ja. Als ze ging vlak achter de vriendschap wel. Ja, adviseur Michel Touw voorop. Komt uit Utrecht, maar je hebt natuurlijk maar tot er goede zaken. Dat is een goede zaken, maar je al natuurlijk hè. Ja. Ja, en ik nam een flinke voorsprong. Ja. Op de Zwanneblom dus. Ja, en de Zwanneblom ieder ik nog net qua hechten met de tonnen. Je wilt toch om een ton, dus onbewust is de server een beetje les van haar misschien. Je wollen en je matten. Ja, en zo lang mogelijk terugzielen. Als toch zeggen van nou, dit wordt er met gas erop en nog maar een slagje. Ik denk de volle leider terug weg op dat moment leidt. Nou, de vriendschap gewoon nog steeds op nummer 1. Fuck even los, just hoeveel kracht er op dat spel in komt. Hè? Maar fuck los. Verrassende ontwikkeling hier. Maar een plakje Nijedij. Maar het Nijezeil. Keurig. Ja, ik denk nog wel dat ze in de aanval gaan op Sander. Dat lijkt mij wel ja, want ze hebben inmiddels een behoorlijk godslijn met de nummer 3. Hè? Dus je kan voorzichtig een beetje achterom zien, maar eigenlijk is dat helemaal net beneden op dit moment. Je lieten de fok wel los, maar ik het zeil. Dat slipte tussen de handen van de scoorteman naar Boetenta. Zo breed mogelijk uit, vader wien. Beetje heel wien. Zwanneblom redden om de tonnen. Ja, daar hadden bij de eerste wel een heel groot gat met de Zwanneblom. Waarop zit Riemen de Graaf. Hier een skipperwest op de doeken van Matena. Waar hij de rest van de bemanning ik altijd op hier. Naar de rest van het veld is grutter en grutter worden. Zo links in beeld de Friesland die nog in het kruisrek zit. De Friesland zielt Heugen de Wien op bakboord. De rest komt er van Boppen de Wien in. Het zit Loefwijk Vallei en we zeggen dat de nummer 2 Harm van der Weijden die stuurt er achter Del.
Het is wel leuk dat je varang hebt misschien, maar... Het is wel een hele mooie situatie. Hè? Dan neemt de wien ik uit de zeil, hè? Dus... Er komt een van bakwoord, onder wien, een van stuurwoord onder wien en dan gaat een heel wien, verder wien. Ja. En dan moet je goed opletten. Waar had de varang? Om uit de protestsituatie te blijven. Nou, Abigail en het Lietsvamke komen nou heel bij de bovenste tonnen. Het Lietsvamke had varang, maar Abigail gokt erop om de vaardel te gaan. Ja, hij zielt even terug om toch vrij te blijven. Hij draait hem net terug voor de kop. Maar het Lietsvamke stuurt er zeur wat omhoog. Dat betekent dat Abigail nog even was wat er moest achter gaan. Als er zulke situatie ik was, zoals dat het bakwoordskip wat varang had, zei het in het sjoeberskip, terugzielen. Want dan gaan ze beide er meer voordeel van. Ja. Ja, ze zijn natuurlijk net met situatie. Dan kom ik weer de orenskipper hoor. Hè? Dat zijn beide lessen hakken. Maar de opstekker die houdt ik mooi stand. Ja, dat is fantastisch. Daarachter... volgens mij is Lietje en de Worster daarachter. Zo'n plakje Oenhaag. De opstekker komt nou als vierde. Ja. En dan komt de Lietje en de Worster. Ja, dan is de positie gelijk. Dan gaan ze inderdaad niks verlenen en niks won. Joost Terpstra maakt het dan vlak voor de boer nog even een slagje. Ja. Net hoor. Nee. Maakt het nog een slag. Hij had er nou rond. Het kost natuurlijk meters, maar het levert verder geen gevaar op. Of situaties dat ze voortgrijpen, maar bij de tonnen zouden we dat van de week. Ik wil dus jeder zien gaan. Er wordt wat jeder anticipeert op het feit dat de tonnen net helle werken. Lietje en de Worster, maar ik een iets opstekkertje maatje. Ja. Mooi zo. Dat is heel vrij. En de Friesland en de Tietsel leren die gaan je links in beeld door stag. Die ben keurig achter het Gautum scootje en de lucht in de smeltkop af. Achter de Belgang en die kinders. Mensen fjouwen zijn achter elkaar aan mijn ton. De Gautum scootje had in dit rak een goede slag maken. Ja. Want ze had toch 4 plakken pakt. Ja, dat gaat dan rap op die manier. En dat geldt ik voor het iets tot leren. Er zouden de winnaars binnen, dan ben ik verliezers. Ja, de Friesland die is wat achteruit ziel. Die had er 3 plakjes van in. Ja. Weet je, ik wat opkeert door de tijd tot leren. Ik kan het helemaal vrij afvallen naar de volgende benedenwindse ton. En daar kunnen avontuur van Joost Terpstra misschien van profiteren. Het is een prima snel skip. Ja, die kent strak aan de ton en hup naar beneden. Dus die rent weer wat in op de beide vallezers. Ja, het skip hiet de avontuur. Maar in de volksmond werd het ook wel het Siepke neemt. Wist ik wat erbij komt? Nee, dat weet ik niet. Ik denk dat wist toch wel dat soort dingen. Nou, we kunnen dus even vreden van de week nog. Ik, Pieter Jongsma, ken de tonnen net helemaal, maar nog een liets klapke meidje. En dan komt het lieds, de lietsbenen er alweer om.
wordt al bak wordt erop. Dus. Matten, de roestaag. Ja, en daar gaan ze al. Dan gaat de snelheid er wat uit. Oh. Dit ben ik die vol reef had. Dus je hebt toch een groot verschil in het zeiloppervlak. Ja, het snelste schip van de vloot, hè? Ja. Maar ik ga toch wel mijn gong over de 2 famkes in. De famkes gaan klapper in de fok, dus die maakt een opstekkerkemaatje, opzitterkemaatje. En zo we daarachter nog de brug ophouden. Dus we zijn wel helemaal stil. Dat is vaak net een heel goed teken. Ja, het konden wel eens de tonnen. Ja. De broekophouder had nou ik een reed vlagje in het wand. Ja, de brugophouders zit er zo mooi bij de eerste wedstrijden. Ja, met een derde plakje wie dat helaas net een voorbode, maar... Nou, daar hebben we natuurlijk nog wat minder wien. Misschien is het dan nog wat ingewikkeld, die hudde wien. Waar zal het zezen? Ik denk dat Piet en Jorisma... Dit is wel heel bijzonder. Ze varen allebei terwijl ze naar beneden gaan matten. Ja. Ik denk net dat de broekophouder draaien kan. Ja, dan moest iedereen vrij varen, hè, als toen een strafrondje draaien moest. Het mooiste is dat je dan een beetje remmen kennen en dan alsnog achter de 2 famkes omkennen. Ja. Maar goed, dat is niks meer nodig. En als je nou ik op trek en trace dat de 2 famkes die hard op betonnen zitten, maak het nou een strafrondje om vervolgens een paardwet te vervolgen. Nou, het peloton zullen we hier, en volgens mij bij de eerste trein ben echt heel bot voort. Een heel eind voort. En daar is dan de Rietse Famke, die draait er van dat hele peloton als eerste de ton om. Vierde plakje, maar dat hier ze krijg ik. Dus in die zin is er niks verloren. Het is wel beurlig hier om de score op 10 te krijgen. Dat zullen we hier ook wel, dat het net helemaal 100 punten slaget. Prachtige beelden hier zijn van boven. Ja, voor de mensen die zich even oriënteren willen, in de verte leidt de A6. De sneldik van de Lemmer naar de Jouweren. En heel dal in de achtergrond de Tour van Spannenburg. Daar zien we dus de qua famkes, hè, die had geen strafrondje maken en die wijdt nou 4 achterom. Ja, dat hier we oors verwachten. Ja, Johan. Ik dacht een hudde wien. Dit is de dij van Pieter Jansma. En zijn bemanning. Hij stuurt net altijd zelf, volgens mij. Nee, Douwe Itzinga die is ik wel gauw eens even mee. Ja. En dat is juist bij de prim oorsom, dan gaat Pieter mij Douwe mee. En stuurt Pieter dan? Of? Nee, dan stuurt Douwe Itzinga ik. Oké, dan stuurt Douwe Itzinga ik, ja. Ja, er binnen protten van deze in een hele excursie voor bij een soort mensen die ik in de preem zie, in de boerenpreem. Zowel in de Friese boerenpreem als de Nije Zielpreem. Nou, we hebben nu een oerke zield. We hebben dus natuurlijk die valse start gehad, dat gaat even tijd kosten. En naar dat oerke leidt de finish er inmiddels in.
Dus ik ken de eerste prijs zich kleemaatje voor de finish. Die zal dan boppen inwezen. De boppentonnen werd ze op dat moment hindermatten. Dat zit ik in het kaartje van baan 3 en boppen in werd starten. Met de boppentonnen werden ze uitsketten. Toch het... Hier draaien ze weer op een ton. Ja, het auto met scootje gaat uit de rij van scootjes waaien. Ja. Zie ik het te vrij, niet weer wat op. Ja. Varon had ze het scootje met de witte zeil. Wietse famke. Behoorlijk wat druk in het zeil. Het was hier een behoorlijk scheef. Maar hier Varon had het al goed in de macht. En Sander Bloot koprenner. En dat is van zijn klassement ook een hele goede slag weer. Want het jongens, pas ik al zei, we kennen de slechtste wedstrijd kennen oude worden. En de slechtste wedstrijd die voor Sander een sekje plakje op Heeg. Dus we hadden 2 tweede plakjes en 2 eerste plakjes. Ja, en mocht er nog een misverslagmeidje op hebben, dan komen er in ieder geval bij de eerste wedstrijd komen er 6 punten bij. Hè? Ja. En net een heel slecht resultaat wat we ziet. Dus hij heeft wat mij betreft een hele comfortabele positie nou zichzelf doen in het klassement. Ja, en daar werden van hinnen toch altijd wel aardig meedeed in het klassement, maar nooit eerste winnen is. Je had het dit hier alle kans op. Ja, want Henk Frankera die zal zijn aftrekker ontnota hebben. Die zal net in een van zijn 50 plakjes uitlopen kunnen. Henk Frankera die zit die lijkt nog in de plak vorige tonrondingen. Nog in het zien is zoiets. Maar die stiert dat Joert tweede in het klassement. Dat zal net volle verrooien, denk ik. Nee, dat laten we gewoon een rekkenmeester zo. Ja, dat is even wat herkijk ik zielt. Precies, die zielt dan via de plakjes zielen. Dat is op zich heel goed. Dat is minste resultaat van nou, dat is het 12e plakje. Dus dan zullen de 12e van Augie en Fjouwer erbij. Dus dat is een section in totaal. Precies. En Henk die... nou. Daar weer de finish al. Daar weer de finish al inderdaad. 200 meter eerste plakje. Er komt daarna daar toch nog heel dichtbij, hè? Dichtbij. Ja. Maar ja, erop is hier. En de roer is 2. Nee, dat. Sander laat zullen wat in paard, hè, van de... Nou ja. Tweede plakje, Harre van der Weijden. Met een dij. En daar komt de redder, dat zult dan de... Zwanneblom. Zwanneblom, ja. Zwanneblom zullen we er nog komen. En wie het Lietse Famke die vierde plak te houden. Ik denk het haast voor je, want ze zitten al je server haast in dezelfde slag. Dus zij dus krijgt wel dat het gouden scootje een tussenslag maken had. Ja. Zo heb je nergens mij links in beeld, denk ik ergens. Ik ben meer die de DNA. Nou, dit hier de man, vooral van de Zwanneblom, wel even nederig, denk ik. Want ik ga van de week toch wat minder zielt dan dat ze graag wonen. Het zie je in de plekje in de DSQ. De gang is mooi op je op. Ja. Nou. Ze midden bleef mij. Ja, zeker. Zit er maar terecht. Ja, nou is het even een stofke watje tot nummer 4 komt. En Lietse Famke leidt nou op een leelijn naar de finish daar. En Gautam die had de tussenslag maken. En dat zal nog spannend weer op de finish. Ja, Gautam die zal weer, ik denk dat je Bob in beeld is, hè, dat we die Bob joggen, die zal dan op bakboord. Hier komen nummer. En dit is nou al jouw stuurboord aan.
Dus als die dicht genoeg bij elkaar binnen, dan kan het goud om scootje nog wel eens een bedreiging werken. En van een van deze skippen dit hier als vierde en vijfde en zesde plakje lezen op dit moment. Ja, dit zal nog spannend worden. Goud blijft ik nog op het bakboord. Ja, correct. Het gaat warm op de treinskippen. Het scoort nog even een beetje om. Dit vampje heeft in ieder geval helje. Dit zal vierde worden. Ja, zoals we het hellen. Dus dan vierde plakje. Het Lietse Famke. Herke Bosmuttellemmer. Nou, dat wordt voorlopig hier even wat de Lietse A onbelangrijk van oude Tjoekemar bij Igne Bergen. En dan gaan we nou even bij Maaikes in. Sander Meter en het scootje Vriendschap wint Joet in de Lietse A-klasse op het Tjoekemar. Ja, een prachtige prestatie voor Sander Meter, want het is net de eerste keer dat hij Varon zielt. En hij zielt sowieso goed mooi in de Lietse A. Jens Jongsma, Rijn Wiebeleenstra, mooi dat je me binnen. Ja, Jens, Sander die doet het best, of niet? Ja, Sander die... ik weet wel, maar Sander kent het wel. Maar Sander liet ik wel eens hier en daar eens een stekje vallen. Het idee dat er het... zowel voor zichzelf als in de ploeg en op het skip goed op rit heeft. Maar dat heeft nou 2 eentjes en 2 twaatjes. En aan mij, omdat de oude er nou bij komt, een 6 futstrepen. Nou ja, die 6 die kun je aasten. Als je nou eens een keer een mindere pot ziet, ik prima mij tellen. Dus die deelt echt wel een tik uit, Joet. Ja, want als we even naar de nummers 2 tot en met 5 een beetje zoeken in de Lietse A. Want er kan nog behoorlijk wat gebeuren, maar Sander stekt er nog wel op uit. Ja. Waar maakt het er nog meer kans op? Nou ja, we zien nou volgens mij Lietse Famke op Fjouwer. Die had 12 als minste, dus die ken ik nog een goeie niet in oude loeken. Dus die zal erbij komen. Gautum gaat nou toch nog naar 6 of Zaan. Die heeft een DSQ-kenner oude loeken. Nou ja, Abegeer zit ertussen. Dus ik denk dat daar een top Fjouwer 4 voor redelijk tegenop kan stiert. Maar Sander stiet er met 2 eentjes en 2 twaatjes. Stiet 4 aan kop. Ja, echt heel knap. Echt heel knap inderdaad. En misschien ook wel leuk om te nemen dat de opstekker nou dadelijk zich al finisht, hè? Ja, al wel wat een zware skip. Ze krijgen even goed, dus dit is hun waar. Ik wil wat, denk ik. Je hebt gewoon het verschil in skippen. Wat gewoon met Hudder wie makkelijker zielt dan mij wat minder wien. Maar dat is gewoon knap. Die jongelui die varen ik, maar dat is heel lang met elkaar. Dus dat is leuk. En Sascho heeft al wel wat verschil. Na je dij wie Joet werd waar. Dus die zal er ook gewoon tussen klimmen in de topklasseringen. Dus dat, het is een brede top. Leuk. Ja, mooi. En we zijn Sander heeft een flinke klap uitdeeld. Dus het kan zelfs wijzen als het morgen weg hoe het gaat, dat we dan al een kampioen hebben in de Lietse A. Dat zoek hè. Als je het morgen nog een keer 1 of 2 zielt, dan hing het natuurlijk van de rest houden wat hij doet. Maar dan, als er een 6 mijteilen mut op het einde, ja, dan dat komt prima maar wij. Ja. Nou, we zijn benieuwd. Net te volle speculeren, dat kan van al hier gebeuren. Spannend horen. Maar spannend. Het leukste is natuurlijk dat we op de laatste dag pas een winnaar hebben. Ja, Rijn Wiebeleenstra, daar kom ik even met die. Want daar heeft van de morgen weer een schitterende wedstrijd zield in de C-klasse. En daar is nou boven in het klassement derde. Ja, dat kind. Ik heb er zelf nog net naar zien, maar dat is natuurlijk wel hartstikke leuk. Was dat net in de gaten? Nee, nog net. Ik wist van Tizi dat we tweede staan. En van Joet, ja, dat is mooi meegenomen dat je eerste staat, maar er kan van alles gebeuren. Ja, Vliene hier weer degradeert uit de B-klasse naar de C. Ja, is het dan wel weer echt frustrerend? En dat doet iedereen natuurlijk, om weer rond te komen in die B-klasse. Ja, absoluut. En Vliene hier hebben we een soort verlenging, maar soms moet je eens even wat verliezen om te weten wat winnen dan weer is. No? Ja, en is dat bij de bemanning ik al jaar hetzelfde? Heb ik nog wel die mentaliteit om mooi te doen? Ja, absoluut. Ja, en er is van Vlient hier Erik net, best er al je nog, er is net hier ophouden. Dus dat is wel super mooi. En we hebben een andere vak erbij gekocht, een nieuwe vak. Nou ja, dan ben je er weer. Dan ben je er weer. Want u heeft hetzelfde team dus maar dus is het ongeveer 10 hier nou op de dageraad.
Heeft een beetje dezelfde bemanning al die tijd hoor of ben er ook wel eens wat wisselingen? Nee, er ben wel wisselingen geweest. Ik denk dat een jouwer 5, dat is zeg maar, nou ja, de harde kern om het zo maar te zeggen. En daaromheen dat het een schoft wisselen, maar wij zullen nou maar een jaar of 3 of 4 al maar deze ploeg. Ja. Ja, en dus het zit goed in je trainen, een soort mamakoor. Dus dan ben je goed op elkaar spelen. Nou ook aan naar de B misschien wel, het is nog net zo 4. Hoe vies het tot nota geen boppen? Ja, nou is dat natuurlijk boppen onst is, maar hoe zielt het voor jou? Ja, als je speelt goed van elkaar hebt, dan dat zielt gewoon noffelijk. Het wordt best aardig, alleen ik heb het hier heel botst in de beul in. Ik zeg, die skipmeren die hebben best wel moeite soms om oranje te bloeien, maar dat geldt net voor u. Echt goede balans. Ja. Het zielt gewoon echt goed. Ja, dat is lekker. Ja. Heeft een nieuwe vaksiders? Wat voor vak is dat? Is dat maar deze wien of is dat juist het lichtwaar? Nee, die vak dat is een lichtwaarvak. En die ontbruts Flint-kampioenschap hier we een soort lichtwaar. En ja, die miste toen echt. En dan is het eigenlijk misschien bij voorbaat al kansloos. Hè? Want ja, vernauwd dat? Ja, de Luxe scoort om, maar hij heeft geen hechte, geen snelheid. En dan kreeg ik niks uithalen, tactisch ik net. En nou wel, want we rennen nou hut en heeg en dan wordt het tactisch ik een heel hoog speeltje van. Is het wel leuker om buiten dan? Ja, absoluut. Ja, mooi. Nou, ik ben heel benieuwd naar die komende wedstrijden, maar Geer staat terug. Dat zou hartstikke mooi wezen voor die en die bemanning natuurlijk. Ja. Vanuit de Gaasmer en je fans daar. Ja, Jens, dan zien wij voor u op de Grutte A dadelijk. Ja. Er zit een behoorlijke poesterwien of net? Klopt. En de voorspelling is dat er in ieder geval steen bloeit en misschien nog wel richting een 4 of 6 giert in Vlagen. Nou ja, dan kunnen de borrelnutjes op tafel. Ja, die waaien er wel al, ja. Ja, die waaien er wel uit. Nee, het mooi. Die dadelijk wel. Ja, dat neem ik aan verwoord. Dus even nou wachten wat voor baan dat ze er uiteindelijk haast in gooien. Ik denk dat het wel een veilige keus een beetje worden zal ten opzichte van de uitdagende baan. Maar dat is echt prima. Je moet haast wie een gymwedstrijd heel mooi te zien. Als het een goede start heeft, dan ben je fut. En dan is het wel net erg om een wat bezieldere baan te zien. Nee. Dus dan, we gaan Chen. Heel benieuwd. Ja, het gaat toch wel ergens om. Wat denkst je? Wat de skippen dwaas zullen? Zullen ze al een zeil reven of blijft het zo lang mogelijk staan? Nou ja, je zult wel eens even wat om je heen natuurlijk. Ze zijn alle wat aan het inzielen. Maar ik denk dat een aantal skippen zullen het vervol oud sjouwen kennen. Maar het is vaak een beetje koppig giet. Want als de wind toch wat minder wordt, dan word je net te weinig druk hebben. Dus ja, het leent normaal sprutsen vrij gauw om een reef te stekken. Omdat die balans in de skip volle beter op orde heeft. Maar de hele tijd hing je in Noerijn en hing je in Noerijn. Ja, dan komt die balans in de skip en die snelheid en hicht ik net maar uit. Dus nee. Ja, ik zou zeggen, kies daar een veilige keuze in. En zorg gewoon dat die balans zoals hem altijd zielst, zwitten op een goede plak. Dat het in ieder geval lekker stuurt. Wat Rijn Wiebek zei, het is gewoon een genot. Als het ook gewoon de ding lekker zelf haast niet hoeft te sturen en dat het skip lekker in balans leidt. Ja, dat is dat de grootste winst van hoe het is. Plus als het een goede start, ja, die is altijd super belangrijk. Zeker als het een Olympische baan of een zandloper wordt, ja, dan heeft het bezielde verder winst raken. Ja, dat zal net zo heel veel verschil in wijzen. Dus dat zijn belangrijke dingen. Ja. En voor de Grutte A is het de wedstrijd dat ze in een oude loeken. Ja, op je nou het klassement zeggen, hoe ligt het in de Grutte A? Ja, dat staat in een 4 aan kop. Nou, we hebben het verhaal van morgen en jij is er natuurlijk al bekend. Maar de vrouw Jantje, die deelt een tik uit. Dan worden ze in het finish en dan krijgt het oor weer hoop. En dan daarna wordt het weer omdraaid, maar dan is het alweer in. Ja, dan krijg je de oren nou weer een keer een tik op de neus, want dan is het klassement gewoon weer op een kop. Ja. Dus die stiet er gewoon heel reëel voor. Grutte Pier doet heel goed mee, Jester Maat doet goed mee. Sterke Jerke hier in het zien, de laatste wedstrijd, dus die zal ik wel op revanche azen. Ik denk toch dat de top fjouwer misschien ook wel wat is. Streetball natuurlijk mijn breedskip, die kan mijn Huddewien altijd wel heel lekker futsielen. Dus ik verwacht die jongens wel weer in de top. Makkum kan samen wel eens goed van. Heb ik wel mindere dagen nog. Dus de bredere, stabiele skippen hebben jullie met deze win gewoon een voordeel. Ja. Denk ik dat er binnen de skippen binnen die misschien begin voor het kampioenschap gaan, maar nou zorgen van is dat nog mogelijk, die dan minder risico's nemen om misschien dan maar in de top 3 te komen? Of dat ze juist denken van, of alles of niet? Ja, ik denk dat morgens en die worden
Burk ken ik hier. Dat slaat nergens op. Maar ik denk dat het mooiste aan die is dat mensen aan of afhaken. En Joert kent het natuurlijk ik. Alleen nog, daar is nog 3 wedstrijden in principe. Dus dat is beschrijft voor de helft van die competitie. Dus om daar nou Joert alles of niks op te gooien. Maar er zijn wel een aantal die aanjekje op krek en punten de boppen. Ja, die zullen Joert ook gebrand wezen om eens in 2 treien te zullen. Streetber is een mooi voorbeeld. 3, 4 en 6. Ja, die, Constant. En dat is best heel knap. Alleen nog als het echt met het podium was, is het waarschijnlijk nog wel 1 of 2 dijklasseringen bij de top 3 erbij willen. Ja. Dus ik denk dat die man wel gebrand bent. Gebrand ben om te winnen, Joert. En ze horen van Hurrewien, dus dat dit is een patiënt. Hoe vreemd inderdaad. Wat ben de favorieten van Hurrewien? Ja, dat is denk ik de top van het klassement. Grote Pier, Giet Hut, Sterke Jerk, Giet Hut, Jeste Mark en Boelwien Verschouwen. Streetberik. Nou ja, vrouwen Jantje had het al bewezen. Dus wat mij betreft is de top in het klassement. Ik wil de top in de dijklassering van Joert. En onderling mij is er nu vecht wie dat wordt. Ja. En daar hebben we een heerlijke streetvaar en die zullen we dadelijk zien hier op het Tjoekemaar. Dus, en het is hier altijd, wie ze zei het vermindje wel mooi. Het is hier altijd een beetje spannend omdat niemand je traint en wat gebeurt er. Nou, vanmorgen ging Wietse Heerschop, die sloeg nog om. Nou, de wienhelft dan wat terug. Ik hoop dat iedereen oranje bloeit. Maar het is net vanzelfsprekend dat het allemaal weer goed gaat. Dus nee. dat, en er zitten de beste vlagen in, hè? Ja, wij zitten krek heel lekker. Maar dan in het steurhutje. Ja. Dat waait echt behoorlijk, ja. Het waait echt behoorlijk. En dat kan ik vriendelijk wezen. Dus klopt. Ja, we hebben het al jongen. Ik ben benieuwd. Ik hoop dat het je droeg houden. Ik hoop het ik. En dan een mooie eerlijke wedstrijd hè? En een leuke baan. En dan hoop ik dat iedereen een mooie wedstrijd zult haast. Ja. Ik wens je een heel soort plezier met de borrelnutjes erbij. Geniet ervan. En je mikt thuis natuurlijk voor de kant. Hebben een mooie wedstrijd. De Grutte A dadelijk hier van de IFK's 2026 op de Tjoekeberg bij Ichtenbregen.
IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Grutsk. Wij zijn trots op ieder project. En het gaat ons niet alleen maar om het eindresultaat, maar ook de weg ernaartoe. Immers, om een droom tot leven te laten komen, moet je het zelf aanpakken. Op je eigen manier. Bij Kooi wachten we niet af. We willen de kartrekker zijn, ook in duurzaamheid. Want beveiligen is meer dan opletten. Het is verantwoordelijkheid nemen voor mensen, voor morgen. Het Kooistadion deed het voor. En voor iedereen die volgt, is de lat hoger gelegd. Kooi. Rest assured for a secure and sustainable future. Op zoek naar de scheepswerf van Noord-Nederland? Welkom bij Multiship Holland. Vanuit Harlingen verzorgen we onderhoud, reparaties, refits, straalwerk en coatings voor een breed scala aan schepen. Van robuuste werkschepen tot exclusieve jachten. Dankzij onze moderne faciliteiten en een hefcapaciteit tot 100 ton kunnen we snel schakelen en efficiënt werken. Heeft uw schip vakmanschap nodig? Neem vandaag nog contact op of ontdek wat wij voor u kunnen betekenen via multishipholland.nl. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Alles onder één dak, dat is Campernet. Als dealer van Hymer, Carrado, Eriba en LMC vindt u bij ons een ruime keuze aan nieuwe en jong gebruikte campers. Maar ook voor onderhoud, reparaties en accessoires bent u van harte welkom. Zo heeft u alles voor uw camper onder één dak. Alles zien? Kom naar Drachten. In de haven van Harlingen, waar zwaar werk de routine is. Al 20 jaar staat KTF klaar voor hijswerk en transport dat niet vanzelf gaat. Van bruggen tot windmolens. Van scheepskasco's tot superjachten. Kranen tot 500 ton. Speciaal transport door heel Europa. KTF Harlingen, waar kracht en vakmanschap samenkomen. FOV. Jouw leverancier in kwaliteitsverf, coatings, non-paint en elektrisch gereedschap. We helpen bij de keuze van het juiste verfsysteem en we maken scherpe calculaties. Met meer dan 10.000 producten op voorraad kunnen we altijd snel leveren. FOV, professionele verfoplossingen. Voor elk project. Slaapschepen groeit. En daarom zijn we op zoek naar nieuwe collega's die met ons mee willen bouwen aan bijzondere projecten op en rond het water. Binnen onze organisatie hebben we verschillende vacatures. Van techniek en projectmanagement tot financiën en planning. Ben jij op zoek naar een nieuwe uitdaging waarin je jezelf kan ontwikkelen? Solliciteer en groei met ons mee. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren.
Een hele goeie met je IFKS TV van nou Ichtenbregen Joert. Met de grote A-klasse. Naast mij een nieuwe man. Mart Huisman, welkom. Ja, dankjewel Jens. Natuurlijk net helemaal nee, maar wel van de ontbijtshow naar je primetime. Ja, dat is een mooie upgrade. Mocht niet helemaal denken, waar is je Sjoerd? Sjoerd is Sjoerd Spatboert. Die hebben we regelmatig op de livestream voorbij komen. Had iemand ooit het verhaal van Sjoerd Spatboert nog een keer uitlezen kan. Let het vooral in wie onder onze livestream. Wij binnen benijd. Maar Sjoerd zielt mij, hè? Sjoerd. Ja, Sjoerd zal Sjoerd even mooi zielen. Hij is mooi met de deviatie van Jim de Koopmans. Ja, vierde keer druk, maar we zullen op hem letten. We zullen op hem letten, inderdaad. Ja. Willen we hier het startskip sjuggen en we sjuggen hier baan treien. Dat betekent dat we bij de A-klasse de zandloper hebben. De zandloper. Ja, baan treien. Het Songlass. Het Songlass op zijn Friesk. Hartstikke plausibele baan, denk ik, met deze windkracht hier in beeld. We hebben Joert alles even vaker zield. Start, eerste boei, bakbord om. Daarna gaan we dus in een rondbezieltrak. In principe zou de loer te drinken kennen of het is cracker omwien met de vakloos te bezinjen. Dan naar treien we naar de bovenboei. Naar fjouwer weer romwien waarom enzovoort. Totdat wat de wedstrijdcommissie op een gegeven moment zei, jongens, we hebben het hier aan en we brouwen er een einde aan. Camera aan boord bij Jester Maar. Die toch na een iets wat stroevere start met een 7 en een 8 een hele mooie opmaars maakt met daarna een tweede plakje en een vierde plakje. Dus die zal ik gebrand wezen op een goede dagklassering. Ja, want hier is er in het voorcommentaar al even hoor. Dit is een van de skippen die ik wel een soort wien voor jou ken. Ja. Samen met, denk ik wel de sterke Jerke, de Gruttepier en ik de vrouw Jantje wel. Dus eigenlijk ben dat wel de meesten die de hele week al wat voor in zitten. Ik denk dat je de huidige top 4 in het klassement, of we hem even meisje kennen naar het klassement, dan is de huidige top 4 die daar nou stiert zonder outrek ben denk ik voor de skippen die op dit wetter en met deze wien het beste in zijn shape binnen. De vrouwen Jantje op Ian. We zijn het al 3 eerste plakjes en een 6. Nou ja, met krijgen we Sander Meter aan in de Lietse A. Met 2 eerste plakjes en 2 tweede plakjes. Ja, die staan er vrij royaal voor. Nou, met de grote Piera's natuurlijk een jongen ouwloeken naar deze wedstrijd. Als ze Joert goed zielen, maar het is een groot god. Sterke Jerke dus op treien. Ken ik goed met Hurwien. Streetbreed is ik liefhebber van Hurwien die zich heel mooi met een constante serie in de voorrijn nestelt. En Jester Maar die dus naar een iets wat stroevere start heel mooi naar voren. En god daarachter is ik net heel krut. Als je nog joggen bij de Grietje Obers, de wedstrijd op Sleert, is je 4 plus Ian. Die het Ian strafpunt kregen van de keuringscommissie. Ja, jij dat de voorstag iets te vieren naar voren sting. Naar achteren volgens mij. Of naar achter? Dicht op het skip. Oh. En daar zit een bepaald aantal centimeters van nou de voorsteven van het skip waar erop zitten met. En zo zit alles weer aan regeltjes en reglementen. Boen op zich is dat natuurlijk helemaal goed en prachtig wat iedereen met zich oeral aan houden. Ja, dan hebben we een eerlijke competitie. Als we dan nog even naar de tweede kaart kennen, dan zien we het hele klassement. De jonge Jasper met een hele mooie tredderplak op Sleert. Die zal Joert ik wel wat channelen. Nou, Sjoerd aan boord bij de deviatie. Die het vind ik echt hartstikke best doet. Die had net zo'n heel best voorseizoen gehad. Hier met al even Noord-Haan van de week alleen maar hooi winnen ze achterin. Dus lag omheen winnen ze achterin. Maar die redden zich er heel knap terug in. Hè? Nou ja, de jonge Jan met een DSQ ben natuurlijk doelpunten op een 12e plak. Nou ja, zo hebben we alle keer wel een lijstje. De Vrije Friesena liep het me wel. Die kennen de Douwe Egbertspunt naast een blauw helje. Maar goed, dat verhaal is ook bekend. Zult nog maar wat ouder spul. Hij zei ik ga net investeren verder naast een eventuele nieuwe zelfformule van kracht is. Dus als we erin bloeien, prachtig. En anders is het wat het is. Liep het me echt een vrij nuchtere kijk op het verhaal dan, toch? Ja, ik denk dat dat wel de beste conclusie is inderdaad. Want je kan nou wel bot investeren, maar als je dan weer omvallen naar de B-klasse, dan
Ja. Je dat het dan al gewurg wist. Nou ja, je kent maar één keer uit, hè. Stel, dat is wel iets wat... dat is wel iets wat speelt. Die zelfformule in zaasten evalueren en daar ben je al tijdje mee bezig. En daar wordt ze eventueel aasten nog wel een aanpassing in aanbrengen. Ja, had je dan dit je denken, je moet kunnen investeren en ik moet nog een vak of een zeil of noem maar op. Wij juichen dat natuurlijk altijd ta. Maar of het verstandig is, nee, dan kan je beter even hier wachten en dat is denk ik heel logisch. Terwijl we hier in beeld zien de Vrije Friesena, die wordt met donkere zeil erop, het Huddewienzeil. Zo we toch ik verscheidene reven erin. 2 reven bij de Vrije Friesena, waar de jonge Jasper buiten al even zien. Hier direct 2 in, de Redbad hier de 2 in. En dan hebben ze ongetwijfeld een reven in de vak voor de balans van Grutzeil en vak om het skip in ieder geval in zijn juiste verhouding bij zielen te letten. Maar het zijn altijd wel keuzes, Mart, hè? En er heerst altijd wat twijfel op een of andere manier, hè? Ja, je gaat toch op een gegeven moment wat twijfelen. Ik zie dat zelf ik altijd wel bij u aan boord. Dan kom je toch net helemaal goed uit die start waaien. En dan ga je wat voor de wien en dan lijkt het weer een beetje minder te waaien. En dan denk je van, nou, moeten we toch maar die reven uitskeuren. Ja, en dan kom je weer in het cruiseraak en dan denk je, poh, wat hebben ding. Dit wie net verstandig. Hier net butten. En om het dan weer in te krijgen, dan wordt het wel een hele tour. Nee, dan kennen ze hier bij de IFK's hebben ze natuurlijk de zogeheten smeerreef. Dus die kerst er eventueel weer inloeken. Maar dat kennen wij bij de SKS is die net tasting. Ja, en leven eerlijk wijze, ze zullen dik een oeren. Als je in het oeren een reef in, een reef uit. Ja, ik denk dat het volle meer onrust creëert dan dat is de profijt van heeft. Dus ik zou zeggen, draai er in ieder geval in voor de wat bredere schepen. En misschien oren op een veilige basis richting 2 reven. Maar ja, het is gewoon heel plausibel en prima om gewoon veilig voor te gaan. En zorg gewoon, dat is de crux in het verhaal. Zorg dat het in balans goed heeft. En dat het gewoon fatsoenlijk zielt. Skipje lekker op de roer, met goed sturen kennen. Dat het aan alle kanten naar haar en keren is, dan is dat geen ideale voorbereiding. Nee, zeker net. Wils we hier het klokje onder in beeld zeggen. Maar nog een 4 hele minuut. Net of die helemaal actueel is, want volgens mij is de uitstel er nog maar krek uit. Als je wel de IFK's-vlagen wapperen. Ja, dus we beginnen daar mooi even in de gaten houden hoe dat zich nestelt richting een startpositie. En met deze wien begint van de week al even hoe we binnen natuurlijk met lichtwaar begonnen. Het is wat opbouwd naar wat midwaar. Nou ja, de kerst van Juster in ieder geval is dat het hut waaide, maar de zielden ze net. Maar Joert krijgt het stutje nog mooi even mee. Dus het is qua acceleratie op een startline. Ja, als de scoortjes een beetje aanloopt, dan zitten die onder de reet wij. Dus de best gauw op een line. Ja, en dan al hier de 4 minuten inderdaad. Hier de 4 minuten inderdaad. En dan liep het op het startschip, als je zorgt naar die vlaggen, liep het de wien wel aardig via naar rug te zitten. En normaal zitten die vlaggen echt in lijn met het schip, dat het rug op een wien leidt. Nou ja, afhankelijk daarvan doe ik altijd even je checklistje van je beste startpositie. Nou, en daar hebben we al, was het zuidest Jens. Ja. Dan is de wind toch wat draait en dan krijgen we hier weer de uitstelvlag. Dat is wel even wat ik vertelde woe. In principe is het altijd even een peiling. Hè. Voor de meesten die iets minder bekend zijn met het speeltje. Je hebt een startline uiteraard tussen de 2 reden op oranje boeien. Dat is helemaal prima, maar er zit ook altijd een voordelige kant aan de startline. Je wordt dus de eerste optische kenmerk wil je in beeld hebben. Dat is de boppenboei. Ten opzichte van die boppenboei is een peilingmeidje van waar kom ik als beste fut. En dat kan een keuze wijzen dat je voor om te kiezen. Dat zo kennen. Maar in principe vallen de keuzes het meest op welke de gunstige kant is. En dat bepaalt uiteindelijk de wien. Er zijn een hele hoop skippers die even bij de startline, bij de boei, bij het skip, of even bij de pin, even het skip in de wien lezen om te zien hoe het leidt. Nou, zoals met deze wien net zo goud waren, want zoals Sjoerd vanmorgen al zei, dan wapperen de euro's uit de turen wij. Dat moet net, maar het is wel belangrijk om een goede peiling te hebben van hoe een startline erin leidt. En dat ik daarmee een goede startpositie garandeerd is. Het wordt net zeggen dat je altijd als eerst bij de boei leest. Maar als de wien dus zoals ze krijgt echt redelijk extreem naar rechts is. Terwijl de vlaggen nou wel wat ruchter werden op het schip staan. Dus dat zullen iets stellen. Ik ken het heel lang door. Maar die wind die gaat natuurlijk altijd heen en weer. En als het te extreem is, dan zeggen ze jongens, we wachten even nu, stel ik erin. En dan je hem of de baan wat verliezen, of de start wat verliezen. Of we wachten gewoon tot de wien weer in een stabiele hoek komt.
Nou, daar wacht je even op. En dat is ook prima. Want het is uiteindelijk wil iedereen een gildige, goede en gelijkwaardige wedstrijd voor iedereen hebben. En dan is dat ook prima dat je daar even op wacht. Want dat zorgt voor een stukje kwaliteit in de wedstrijd. Terwijl we hier heel veel zorgen als Makkem, die het is schoten al haast voor de helft los. En dat batst er toch in. Dus het is echt wel een dikke bries. Street Barrière, aardig reeft, noodrood beeld in met een prachtige shirtjes. Ja, ik zie ze van de week al even voorbij komen hier op de livestream. Sterker nog, ik heb ze in de feest in die sleert hek het ik aanhouden. Daar heeft hem de hele Jon aanhouden, dat is ik zo. Wat krijgt die man een hoop aandacht met die shirts? Ik wie voor even een joen heel blij dat ik een streetbar, onderdeel van de streetbar wie. Dus stond behoorlijk in de publiciteit daar in de tent. Ja, had het nou door de kleur kwam of door mezelf, dat weet ik net. Maar het voelt wel op. Ja. Het voelt wel op. Maar daarover later niet meer. Nee. Maar het weer wel mooi. Dat is ik altijd mooi heen. Sleert even het feestje. Helemaal dat het daarna een rustdag is. Zoals iedereen wel even de zin verzetten. Je ziet ook alweer dat de uitstelvlagen eruit is. Dus dan is het windje weer in de hoeken. Zat er bezig met. Dus juist het Jerk mooi is. Ze krijgt weer in de vlag een echt een heeks erop een line. En dan... Dat is op zich is dat hartstikke prima. Terwijl wij in afwachting binnen van... Nadere berichtgeving, maar... Maar je gaat de vlaggen weer omheen en dan zoekt mijn zak kennen dat er een vlag onder komt. En dat zou betekenen dat ze het misschien wel wat langer uitstellen, Jere? Wat langer uitstellen, ja. En dat zou dan misschien wel even vanwege de wienwijze kennen. Want dat je dan nou hier de hele tijd in de werkzielen om maar uit te wachten wat de wien doet. En misschien is er wel wat te pittig op dit moment. Had de berichten binnen dat er misschien naast nog wat ouw neemt. Dan kun je gerust eventjes wachten. Terwijl hier inderdaad als je omheen gaan, de vlaggen eronder en erbij komt. Dus dan gaan wij denk ik even voor een langere pauze. En dat zal dan ongeveer jouw fjouwen worden, denk ik. Dat wij weer van start gaan. Dus zullen eerst de Turen naar Del gaan. En hier inderdaad... hier hebben we duidelijk in beeld. Maar er zijn vlaggen eronder. En dan gaan wij u nog maar weer even rustig extra voorbereiden. En dan gaan wij haast nemen naar de commercials. En dan komen wij, wanneer er weer iets te melden is op het wetter, graag bij je waarom. Want er mat zield worden. Er mat zield worden. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Slaapschepen groeit. En daarom zijn we op zoek naar nieuwe collega's die met ons mee willen bouwen aan bijzondere projecten op en rond het water. Binnen onze organisatie hebben we verschillende vacatures. Van techniek en projectmanagement tot financiën en planning. Ben jij op zoek naar een nieuwe uitdaging waarin je jezelf kan ontwikkelen? Solliciteer en groei met ons mee. Maak je die kleer voor het grootste zielevenement van het jaar. Van 1 tot en met 8 augustus brengen wij het Scootseziel dichtbij. 64 scootjes, 4 klassen, in 6 verschillende plakken, 28 wedstrijden. Maak je het mooi, van de kant, het wetter of weerstek best. Feel de street, de passie en de emotie. Dit is de IFKS. Geef voor alle info naar ifks.frl en onze social media.
Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hegel Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hegel Buiten, de buiteninrichters in Hommerts. Wij maken buiten mooi. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, op bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. In de haven van Harlingen, waar zwaar werk de routine is. Al 20 jaar staat KTF klaar voor hijswerk en transport dat niet vanzelf gaat. Van bruggen tot windmolens. Van scheepskasco's tot superjachten. Kranen tot 500 ton. Speciaal transport door heel Europa. KTF Harlingen, waar kracht en vakmanschap samenkomen. IFKS TV wordt mooi mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren.
IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. In de haven van Harlingen, waar zwaar werk de routine is. Al 20 jaar staat KTF klaar voor hijswerk en transport dat niet vanzelf gaat. Van bruggen tot windmolens. Van scheepskasco's tot superjachten. Kranen tot 500 ton. Speciaal transport door heel Europa. KTF Harlingen, waar kracht en vakmanschap samenkomen. Maatje die kleer voor het grootste zielevenement van het jaar. Van 1 tot en met 8 augustus brengen wij het scootsenziel dichtbij. 64 scootjes, 4 klassen, in 6 verschillende plakken, 28 wedstrijden. Maatje het mooi, van de kant, het wetter of weerstek best. Feel de street, de passie en de emotie. Dit is de IFKS. Geef voor alle info naar ifks.frl en onze social media. FOV. Jouw leverancier in kwaliteitsverf, coatings, non-paint en elektrisch gereedschap. We helpen bij de keuze van het juiste verfsysteem en we maken scherpe calculaties. Met meer dan 10.000 producten op voorraad kunnen we altijd snel leveren. FOV, professionele verfoplossingen. Voor elk project. Slaapschepen groeit. En daarom zijn we op zoek naar nieuwe collega's die met ons mee willen bouwen aan bijzondere projecten op en rond het water. Binnen onze organisatie hebben we verschillende vacatures. Van techniek en projectmanagement tot financiën en planning. Ben jij op zoek naar een nieuwe uitdaging waarin je jezelf kan ontwikkelen? Solliciteer en groei met ons mee. Grutsk. Wij zijn trots op ieder project. En het gaat ons niet alleen maar om het eindresultaat, maar ook de weg ernaartoe. Immers, om een droom tot leven te laten komen, moet je het zelf aanpakken. Op je eigen manier. Bij Kooi wachten we niet af. We willen de kartrekker zijn, ook in duurzaamheid. Want beveiligen is meer dan opletten. Het is verantwoordelijkheid nemen voor mensen, voor morgen. Het Kooistadion deed het voor. En voor iedereen die volgt, is de lat hoger gelegd. Kooi. Rest assured for a secure and sustainable future. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hegel Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hegel Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren.
Seizoen zielen hier op het Tjoekemar. Maar helaas, spietig genoeg, de wedstrijd van de Grutte A gaat net terug. De wedstrijd is allast vanwege te Huddewien. Ja, nice mistene Jens en Mart. Mooi midden jongens, leuk dat je me binnen. Maar een beetje verneerd, want de wedstrijd is allast. Ter jochte, Mart? Ja, natuurlijk net helemaal verneerd, want we gingen natuurlijk, mocht ik vanmorgen de C-klasse ik al dwan. Maar als we je nou de marge juggen, dan stiet er wel een beste poester wien. Dus dat, ik denk dat het wel verstandig is dat ze hem last hebben, ja. Ja, want ze winnen hier al aan het inzien. Ze gingen al seizoen al starten, maar dat ging echt net terug. Het weer uitstel. Ik denk dat ze toen nog even goed besjoen. Hij kent het wel, kent het net. Ja, want ze zitten eigenlijk al in de startprocedure. Nou, toen draaide de wien een beetje, dus toen hebben ze de start uitsteld. En daarna kwam er eigenlijk al volle meer wien. Dus helaas. Ja, en te hudden wien of ik te hudden vlagen, waar zal je rekening mee? Nou, het ben vaak, de wien is nou wel redelijk constant, maar er zitten echt wel hele dikke vlagen in. En daar werd vanmorgen ik al schoen bij Wietse Heerskop, die ging om. Ja, ik denk dat er nou nog een beetje meer stiert, dus dat, verstandig. Ja, waar baalt je nou het meest van? Ja, wij eigenlijk. Ja, want als je zulke hudden wien, dat voor de skippen is het natuurlijk het werkje, maar voor u is het wel genieten dan in het commentaar ook. Maar ik denk een sterke jerke, een grutte pier, ik denk dat de gruttere skippen die wel enorm van balen dat het net drogeert. Maar ik zie ook een skippen en natuurlijk wel klauwen om het met deze wien alle keer aan te krijgen en om het boel oerijn te houden. Ja, Jens, de Grutte A die heeft nog geen Outlook-wedstrijd. Die hebben, de waast er gewoon om, hè? Dan weer een beetje harder, ja. Ja, die kunnen nog geen wedstrijd voortstrepen. Nee. Hoe zit het eruit in de Grutte A? Ja, er is maar één Bobon, volgens mij. Ja, dus die Traien en zij is inderdaad de ST. Wat nog wel even misschien goed is om te benoemen. Zielen ken je wel, maar wedstrijdzielen is het waar, denk ik. En wie baalt hier het meest van? Dat is ik wat dubbel, denk ik. Want heb ik gewoon een hele plausibele situatie dat razen is wat stikken gaat, hè, met zulke krachten. Dus ik denk dat iedereen gewoon wel tevreden is, want niemand rent scheer op. Letterlijk en figuurlijk. Iedereen houdt de boel heel en gaat weer verder. Ja, veiligheid voor alles. Dat ken net. En er is zomaar iets, hè? Een verkeerde inschatting of inderdaad zoals een grote keer dat je omslaan of een verkeerde gijp dat het hakkenblok van de scoort knapt. Ja, dat ken maar zulke krachten wordt het al wel wat linker. Dus ik denk dat het gewoon heel verstandig is. Ja. En dan krijgen we ergens morgen, denk ik, 12 wedstrijden. Ja, lik het me. Dat denk ik inderdaad. Want uitstellen, dat ken het langer. Dat zoek kennen, maar de wien net al. Dus morgen waarschijnlijk was het zeist. Deze weer op nij. Hoe ziet dat eruit? Doen ze dan 2 achter elkaar? Of dat is bekijk even wat als de wedstrijdcommissie besluit. Zou je vooraan staan dat ik helemaal net zijn drama, hè? Want je kent mij zulke soort dingen en morgen valt mij net zo heel veel wien op. Ja, dat zullen ze misschien morgen ervoor proberen. Of dat ze maar achteraan gooien dat je 2 achter elkaar krijgen. Maar als je bovenaan staat, dan laat het maar gebeuren. Als je de rest moet jagen, en die wordt er onrustig van. En als je daar op kop staat, dan denk ik, trok in, net dan mag het precies. Dan klinkt misschien heel dom, maar hoe minder dat je zielen, hoe beter het voor hun is. Ja, maar degene die nog voor het podium gaan, die willen we ook graag zielen, denk ik. Ik denk het wel, ja. Dus laten we hopen dat we de morgen 2 krijgen. Ja, morgen minder wien. Als we nou het klassement zeggen van even de hele dag. We hebben van de morgen een C-klasse bij mij begonnen. Om kwartier jongen. Croissantje op bed. Weer prachtig om te zien. Ja. En op de Jen natuurlijk. En op de Jen, Marto is erbij. Dus maar even terug op Marto. Ik heb begrepen dat het net de meest spannende wedstrijd weer. Nee, het was zeker net een meer spannende wedstrijd. Dat kwam vooral terug eigenlijk de uitmuntende prestatie van de dageraad. Die hadden misschien net de allerbeste start vanuit de midden. Maar de rest wie echt vrij let bij de start. Ik kreeg zelfs nog bellen even terug iemand van de Alen die zei van wij weten zo let, want de Bruts zijn wat ouder 2 minuten voor de start. Dus die excuseerden zich al een beetje. Mooi. En die op een gegeven moment wien die fut en die roen alleen maar meer fut. En
één lange slag hoe stuurboord, één lange slag hoe bakboord. Waar de rest alweer nog wat meer met elkaar in gevucht weer. Ja, dan die ronden gewoon een heel aan uit. Volgens mij zie je er wel eens een minuut strijden tussen hem en de nummer 2. Ja. En, ja, wel meer dan een kwartier tussen hem en de nummer laatst. Dus maar zulke wien verwacht je dat net. Vaak zit het dan wel wat dichter op elkaar. Vaak zie je dat meer altijd wat minder waait. Ja. Dus nee, die zielden echt naar een tweede eerste plakje in dit kampioenschap. Ja, daarachterin we de 3 haringen, die werden tweede. En dan moet ik het even goed zeggen, voor mij de eenvoud die we treden. Ja. Dus ja, nee, het wie om te schannen en om te verslaan weer een iets mindere wedstrijd. Omdat er voorin zit eigenlijk weinig spanning. Maar ja, voor de rest hebben we wel een mooie zielerij gehad. Ja. Ja, en voor het klassement is Sterk wel mooi. Volgens mij is daarin wel wat verloren. Zij hebben nou wel haar slechtste, minste wedstrijd Ouwloeken kind. Dan zien we toch wat verloringen. Want Eus Nieuwenhuis ziet er goed bij, maar de vrije vogel. Maar het hield dan een iets mindere wedstrijd zielt. Hoe ziet die top daar eruit nou? Ja, die zielde volgens mij naar een ziende plakje daar. En ja, die het helemaal zijn slechtste wedstrijd. En dat we dan nou in het klassement zeggen, het volgens mij de dageraad het hem inhellen. En de 3 haringen komt aardig dichtbij. Dus ja, dat is voor het klassement wie dit wel een mooie uitslag. Ja, de B-klasse, nou, oppermachtig, ohne heerskop. Zijn broer zit er vlak achter, Wietse heerskop. Maar ja, die gang dus om. Spietig genoeg. Hoe liep het daar verder? Ja, de eerste plak, dat weten we, dat is bekend. Maar waar ging daar nog maar voor het podium? Ja, dan jou ik hem even horen, Jens. Oh ja? Gedurfd. Nou, ik heb het helemaal helder, hè? Maar van mij ziet Zwarte wie weer heel goed. En dan is het dan wel grappig met de Lietse Lies, volgens mij, dat ik weer voorin. Ja. En dan vind ik het wel heel knap dat we in de treien van Vliegen hier die vanuit de C naar de B promoveert binnen. Allereerst een pluim vooraan en zien bemanning dat je dat met alle ingrediëntjes gewoon weer trots zetten. Dat is echt wel... we weten dat alle ingrediënten aan boord klappen en dat al het spul prachtig van elkaar is. Maar dat je dan een keer zo doggen in de klasse heger is petje af. Maar Zwarte Wief dus ik heel goed en Lietse Lies ik heel goed. Voor mij steen die met je treien er hartstikke best voor. En het is voor de Grutte Geert is natuurlijk wel heel pijnlijk. Want die hield de lijn op het tweede plakje. Die kon ze dan wel echt even goed gebruiken om richting die top 3 te gaan. Maar ja, dat werd een regenverhaal bij deze uitslag. Dus dat, maar deze uitslag inderdaad is dat heel jammer. Want nevens mij hier op Sleert, ik een tweede plak. Klopt. Dus ze kwamen er alweer redelijk bij. Ja. En dat zou voor de broers heel mooi wezen. Maar er binnen meer kapers op de kust die van het podium gaan. Dus ja, die maakt ze nou al je weg gewoon een komst. Dan de Lietse A. Ja. Hier ik weer een mooie uitslag. Want Sander Meter, die pakt daar eigenlijk een beetje de eerste koppositie. Hè? Ja, en net de zuinig. Die doet het heel knap. Ik vind het wel verrassend. Ik vind het wel heel leuk. Ik gun het ze wel. Maar gewoon heel knap. Joert is denk ik voor dat mooie piepsdiscussie net per se de uitgelezen windkracht om er helemaal van te profiteren. Maar ze bleven er heel knap voor bij de eerste boei. Toen ging volgens mij bij de Nijedij hier met de Loertoeboord. Die kwam net lekker om een tonne heen. Daar pikten ze de tussendrooglijns op een eerste plakje. Nou, dat hebben ze gewoon heel goed volhouden. En dat is voor hun natuurlijk, ja, dat ben ik oud punt, goed. Ja. En voor de rest, iemand zijn krekkel even hoe dat scoot ik op een hele leuke manier in elkaar. Abbe ging het er nou wel aan. Gautum het hem nog redelijk hersteld in de wedstrijd. Nijedij, Herke Bosma van Lemmer, Lietse Famke. Ja. En dat zit misschien ik wel in via het Abbegeer. Abbegeer is goed, ja, dat is best nog wel een hele leuke competitie. Top nog. Ja. En dan word ik echt ten opzichte van Jeren Lient zonder een oor te kwaad. Want het is een grote groep, Santje Skippen. Word ik echt gewoon bij vlagen, of bij meerdere vlagen goed zield. En het is gewoon echt heel leuk om te zien. Waar het jij wel eens een beetje del zetten waar als het voorprogramma op. Ja, het doet heel mooi zijn eer aan als hoofdact, vind ik. Nou, zeker weten. Echt een prachtige mooie klasse om te volgen. De Grutte A. Ja. Daarin kan nog van alles gebeuren. Ik is daar wel in oppermachtig. Ja, Marty wordt het al. Ik weet het, ik wou wel wat te verzinnen nou intussen. Iets spannend, meidje, leuk. Ja? Ja? Ja, Marty er al uit. De vrouw Jantje, die werd kampioen 2026. Was dat al te sissen? Ah, dat is natuurlijk net, want niks is zeker. Alleen nog, hadden we zeggen maar drie winningen. En eigenlijk ik bij alle omstandigheden duggen ze het eigenlijk zitten ze er iedere keer goed bij.
dan door ik wel een lietse vergissing te doen dat die wel fut is. En dat het, maar daarachter wordt het wel heel spannend. Ja. Water erbij, waar sluit het er aan? Ja, dan... Ik heb een blackout. Ja, niks. Ik help niet. Ik zit er de hele week al in. Dus dat hij is, zit misschien wel bij die aan boord, maar dan weer de SKS. Ja, dat is ook kennis. Zo, het is wel, maar dit is wel even leuk, hè? Stel dat je morgen 2 wedstrijden zielen en even alles op een hoop nijtinkende. Je begint een morgen of morgen een midje, maar 1 min uitslag als ST zijnde. Nou, zit je er net helemaal lekker in. Dan moet je nog een wedstrijd. Dat wiekt af van alle standaardprotocollen. Zo morgen, als je 2 wedstrijden zielen, is het wel, daar kan ik niet een keer alles weer op een kop lezen. En dat maakt het 2 wedstrijden om die vind ik wel heel leuk en interessant. Want alles wiekt af van je standaarden. Ja. En dan komt een dij of een wedstrijd die jij er op een dij zielen. Ja, die bloeit toch in de achterrollen. Zielt het wel lekker. Of in de hichten het helemaal wat doen het helemaal lekker. Kun je dan ding weer verrooien. Dus de factor mentaal komt erbij. En dat maakt het morgen wel dubbel interessant, denk ik. Ja, hopelijk wordt er dan morgen 2 keer zield voor de Grutte A. We weten vanzelfs nog niet wanneer deze wedstrijd inhellen worden ziel. Maar we gaan er even uit dat het morgen weer ziel. Want op zijn dij als dat het kampioenschap afsletten wordt. Dat een kampioen bekend worden maakt. Zo'n sneun. Hoe is het dan wezen om een 2 wedstrijden te zien? Is dat voordelig of haast dat liever net? Ik weet het net. Ik weet het net dat het... ik denk dat ze er alles aan doen willen om het morgen te doen. Omdat gewoon op de finale dijs is ik... dus ik naar de kom. Hoe belangrijk is het? Maar hij heeft maar aan zaken te meiden. Er komen een hoop mensen op bouw. Ja, ik denk dat ze er alles voor kiezen willen om dat morgen te doen. En dat, dan heeft Versneun hebben wij gewoon alle kaarten en volgens het normale rooster. Ja. Dus maak het morgen wel weer heel interessant. Ja. Wat een orendij, sowieso. Ja, als we dan toch nog even weer omkomen op de vraag waar het ondersluiten in de Grutte A. Want dat we hebben vraag. hier weer door. Dan hebben we het dus vanzelfs over de Grutte Pier, daar doelde ik op, Mart. Ja. Pieter Jan Posma vanzelfs aan boord bij de Grutte Pier met Tim Roos-Geurius en Siem Bemanning. En verder hebben we... Jestemar, dat mooi. Jerke. Sterke Jerke. Striedber. Dat ik nog mooi. Makkemer Scootje in het begin van de week, of is dat nou wel... Hier 2 en een 3 en daarna echt wel 2 minderen. Dus stel dat die goed zielen zo die outtrack komt er morgen bij. Maar dan haast nog een 10 of wat ik maar hoor. Ja, dat is zeker mij de vrouw Jantje op hier. Wordt dat verschil best wel heel groot. Dus dat denk ik net meer. Maar goed, nogmaals, morgen kan alles ik wel op een kop. Dus ik denk dat de 4 grootste kans hebben voor in binnen. Ja. En ze zien het constantst en het best voor in. Het hele hier eigenlijk al. Dus Ja, Mart, wordt er de komende 2 dagen nog oorzield omdat het toch de laatste 2 dagen binnen van het kampioenschap? Nou, als je in die laatste dagen zit, dan worden de kaarten eigenlijk verdeeld. Dus dan wordt er toch wel wat oorzield. Want de binnenpermezen die staan vlak naast het podium en die willen er toch wel heel graag op. Dus vaak wordt er dan wel een beetje meer risico genomen. Door een aantal skippers. Dat in het begin van het kampioenschap is dat toch een beetje minder. Want binnen de eerste wedstrijden en je hoeft net, zal ik van de week al een keer zeggen, je hoeft net iedere wedstrijd vooraan te zitten om kampioen te worden. Het gaat erom dat je een constante kampioenschap ziet. En als je dichterbij komt bij het einde van de finish, dat je die roeken, dan ga je wat meer risico's nemen. En dan denk ik dat we nog wel wat situaties hier en daar gaan krijgen in de komende 2 dagen. Ja. En dan kan misschien het juryboordje, de ref, die krijgt het misschien ook wel wat dreger. Ja, en de umpire misschien? Ja, de umpire. Ja, precies. Ja, die had ik al mooi van pas West deze week. Dus die zal de eigen hier hem houden. Ik op iets maar. Ja, wat ik oorzield, ik stelde hem al eerder Juwet, maar misschien weet je, heb ik er nog een doel oor. Wat er misschien ik al meer zielt van, in vakklassen binnen misschien toch al draaien, zelfs kampioen. Misschien wel een beetje bekend. Ik heb net heel veel meer ontwan. Dat ze zeggen van, ik ga nog vol voor het eerste plak. Of het eerste plak laten we gaan. Minder risico dan maar podium. Ja, nou als je de hersen natuurlijk in een kampioenschap op een game moment, dan weet je een beetje op welke positie dat je staat in het klassement. En dan, en je weet wie er naast je staat. Dan ga je dan vaak wat opletten in een wedstrijd. Van, die zit daar. Misschien. Maar ja, op een gegeven moment dan is een kampioen die is dan, het is nog net overal bekend.
Maar die krijgt dan vaak nog een beetje meer vrijheid, want die kan gewoon fut. Maar daarachter, daar is al wat bij elkaar hingen. En dan krijg je misschien ook wel weer eens een keer verrassend iemand oors vooraan in een wedstrijd. Ja. Waar gewoon dan net meer op letten wordt, want dan denk je van, die ziet al wat meer achteraan in een klassement. Liet hem me vleenen. Ik bedoel bij mijn concurrenten. En dat is ik nog wel eens een dingetje wat gebeuren kan. Ja. En daar kunnen dan wel mooie loefduel niet komen? Of, Daar worden zeker nog wel wat duels uitvochten. En vaak is dat voor de start al dat skippen elkaar dan al wat opziekje. Ja. En alles op de laatste wedstrijd om op dat podium te komen. Ja. En voor sommigen de promotie en voor orde natuurlijk gewoon het kampioenschap en de plakjes 2 en 3 in de Lietse A en in de A-klasse. Ja, en degradatie voor de Grutte A en de B-klasse. Nou, ben benieuwd wat het wordt. We zoeken uit naar morgen. Morgen hebben we eerst gewoon om kwartier en hopelijk weer de start van de C-klasse. Ja, we hinten al even kwart uur, al we zoeken nooit waar. De wie neemt wat op, we kunnen morgen wel zielen. Geef even vanuit. Nou, zelfs in de morgen ziet er helemaal nog net zo volle wien. Ze verwacht je nou een Lietse 2 en dat bloedt eigenlijk hoe de hele dag ik wel wat steen. Dus er komt morgen net heel volle wien, dus het zal net uitlost worden omdat het te volle wien stiert. Je misschien jij er nog omdat er te weinig wien is. Ja, die kans is ik nog aanwezig. Nou, we hopen het net. We hopen zelfs dat we gewoon zielen kunnen worden en vooral ook de Grutte A, want die heeft nou nog net genoeg wedstrijden om in een auto te loeken. Maar genoeg voor een kampioenschap, dat is het allerbelangrijkste. Morgen, Lemmer. En dan zielen we bij de baai van Lemmer op de IJsselmar. En daar zal nog 2 dagen zield worden. En dan weten we wat de kampioen is van de IFKS 2026. Op morgen. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren.